Hey, en welkom bij een redelijk experimentele video. Dit is eigenlijk een soort ASMR XXL gameplay. In plaats van heel druk allemaal feitjes te vertellen, wil ik voornamelijk gewoon een paar vragen beantwoorden die door jullie zijn ingestuurd. Ook een beetje rondom bepaalde problemen en dingetjes. Of ik daar misschien nog tips voor heb. Sommige dingen zal ik echt wel eerder al verteld hebben hier en daar. Maar misschien zitten er toch wat brokjes tussen van, ja, stukjes levenservaring waar je misschien wat aan hebt. En anders is het nog gewoon een hele gezellige video. Of iets om er redelijk goed bij in slaap te vallen. Het idee is om Harry Potter en de Steen der Wijze volledig uit te spelen. Van begin tot einde. Ik ga proberen er zo min mogelijk in te knippen. De game begint wel meteen met een nogal lange cutscene. Ik stel voor dat we die er eventjes lekker uitknippen. En daar voor de rest lekker bij laten. Ik heb er echt gigantisch veel zin in. Hopelijk jij ook. Je hebt in ieder geval de allereerste minuut al overleefd. Laten we gewoon lekker de allereerste kijkervraag induiken. Er was een kijker die meldde zich. Die zei, ja, eigenlijk kan ik gewoon heel erg slecht met geld omgaan. Gewoon heel erg veel impuls aankopen. Allemaal troep kopen die ik eigenlijk helemaal niet nodig heb. Heb je nog bepaalde tips om daar een klein beetje mee om te gaan? Nou, toevallig heb ik zelf echt een periode gehad waarin ik gigantisch veel rommel kocht. En ik denk voornamelijk, omdat het gewoon heel erg fijn is, als er iets onderweg is of zo. Dat voelt gewoon heel fijn. Je weet, ik heb iets besteld en het moet nog naar mijn huis toe komen. Eigenlijk zouden we gewoon levertijden van pakketjes gewoon langer moeten maken, zodat we langer dat gevoel een beetje kunnen vasthouden. Wat ik op een gegeven moment gewoon merkte, is dat ik heel veel rommel ging kopen, die ik dan kocht en dan niet gebruikte. En even ook zonde, want ik ben best wel een beetje een zuinige gozer. En wat voor mij echt super goed werkte, is als je iets wil kopen, koop het gewoon nooit meteen. Sommige mensen zetten het dan op een soort verlanglijstje of zo, moet je eigenlijk ook gewoon niet doen. Kijk gewoon, oh, ik wil dit kopen en ga gewoon verder met je leven. En als je een week later nog een keer bedenkt van, hey, maar ik wilde dit ene ding nog kopen, dan was het waarschijnlijk belangrijk en dan is het misschien de moeite waard om te kijken van, oké, is het nou echt nuttig en waarom wil ik het dan eigenlijk en ga ik het dan ook echt vaak gebruiken? En dan is het misschien de moeite waard om het te kopen, maar ik heb zelf gemerkt dat echt 90% van de dingen die ik eigenlijk meteen wilde kopen, dat ik ze gewoon compleet vergeet. En dat ik er gewoon helemaal niet meer bij stilsta. En dat het dus eigenlijk een supergoed idee is om het niet te kopen. En dan gaan we meteen door naar een hele andere vraag. Ik had eigenlijk gehoopt hier nog heel lang over door te kunnen lullen, maar ja, ik heb een vraag of 30, 40 of zo voor deze video. Misschien moet ik toch proberen iedere vraag nog ietsje langer te rekken. Ik kan een klein beetje praten over mijn ervaringen met mensen om me heen. Ik zie ook echt wel mensen om me heen die ook echt verschrikkelijk slecht met geld om kunnen gaan. Dat is toch wel pijnlijk of zo. Ik heb wel eens mensen horen zeggen dat als je je kinderen niet leert om te gaan met geld, dat eigenlijk gewoon een soort, ja, verkapte kindermishandeling is. Dat klinkt wel heel erg heftig, maar mijn vader heeft mij juist echt vroeger heel erg geleerd om te sparen. Wat hij deed is iedere euro die ik op mijn Rabobank Pardoes een spaarrekening zette, die verdubbelde hij. Wat mij echt super motiveerde natuurlijk. Dat ging om hele kleine bedragen. Dat was echt af en toe een tientje voor je rapport en zo. Maar het motiveerde mij wel echt gigantisch om daadwerkelijk te gaan sparen. Dus mogen je ooit kinderen krijgen, is dat in ieder geval een hele goede tip om zoiets mee te nemen. En ja, soms vind ik het gewoon jammer om bij andere mensen te zien dat ze gewoon, zodra ze geld hebben, dat ze hem meteen moeten uitgeven aan iets zoals een nieuwe telefoon of zo. Dat is gewoon een hele goeie waar je echt stil kan staan van, ja, wat is er mis met mijn huidige telefoon? Voorheen had ik echt nog wel het idee alsof telefoons na 2 jaar echt wel gewoon op waren. Dan was de hele batterij gewoon ruk. Dan zit je opslag vol en dan werd dat ding gewoon helemaal traag. Ik heb het idee dat het vandaag de dag echt veel minder zo is. Ik heb echt de afgelopen 5 jaar 1 telefoon gebruikt. Die was op een gegeven moment stuk. Dat heb ik gewoon exact dezelfde telefoon, hetzelfde model in ieder geval, gewoon nog een keer gekocht. En dat werkte gewoon hartstikke prima. Dus ja, misschien moet je wel niet de hele tijd een nieuwe telefoon kopen. Er is echt niks mis met gewoon een beetje geld op je spaarrekening zetten. Dus ja, hopelijk kan je daar wat mee. Gaan we lekker door naar de volgende vraag. Iemand vroeg namelijk waarom ik de Ik rook mijn laatste jointje video offline heb gehaald. En ook de video's die ik recentelijk heb gemaakt waar ik een beetje praat over drugs, die heb ik ook offline gehaald. Ik krijg dat toch al, nou, ik denk 2-3 keer per week vragen over. Omdat mensen dan toch denken van, hey, ik ga om een of andere reden opeens deze specifieke video terugkijken. Blijkbaar waren het toch video's die mensen interessant vonden of zo. Misschien omdat ze zich een beetje wat meer aan het verdiepen waren in drugs of zo. En opeens is die video gewoon footsie. Nou, de video's over drugs heb ik toch maar offline gehaald, omdat ik momenteel dus bezig ben met de lerarenopleiding. Nou, probeer ik mezelf eigenlijk zo min mogelijk te censureren. Op stream heb ik nog steeds een net zo grove bek als altijd, maar
ik heb toch het idee dat je docent scheikunde die vertelt over zijn ervaringen met ecstasy, ketamine, whatever, dat dat misschien niet het beste beeld is. Misschien kun je dat toch beter eventjes... Ik heb het niet verwijderd ook of zo. Het staat nog steeds op YouTube, maar dan gewoon op verborgen. Dat je dan met het linkje erbij kan. Als je het echt heel graag wil zien, dan kan ik misschien het linkje naar je toe sturen. En als je 3 uploadt, dan strijk ik die shit helemaal kapot. Ik word sowieso wel eens in lessen gewoon geconfronteerd met... Hey, je had dit en dit gezegd op je stream, meneer. En dit en dit en dat. Dus ja, dan in ieder geval drugs van de beuren een klein beetje wegpoetsen. Ik rook mijn laatste jointje video heb ik eigenlijk om een hele andere reden offline gehaald. Dat heb ik eigenlijk al 2 jaar geleden gedaan of zo. Ik had op een gegeven moment namelijk echt, ja, toch een soort afstudeer burn-out. En ik zie dit bij zoveel mensen gebeuren. Toevallig mijn broertje heeft hier recentelijk echt last van gehad. Die is ook gewoon 1,5 jaar bezig geweest met het maken van een verslag wat je in een maand zou kunnen doen. Ik heb op een gegeven moment ook gewoon ruim 1,5 jaar gedaan over een verslag wat ik in 2 weken had kunnen tikken. Komt voornamelijk omdat als je op een gegeven moment gaat afstuderen met zo'n verslag, dan wordt je handje niet echt meer vastgehouden. Er is niet een duidelijk format van dit is hoe je verslag eruit moet zien. Je moet opeens 50, 60, 70, 80 kantjes gaan tikken. En er is niet echt een duidelijk plan. Dus je gaat maar een beetje tikken zonder te weten of je de goede kant op gaat. En dat is super demotiverend. Weet je, jij gaat helemaal 80 kantjes tikken, ben je een maand bezig en zeggen ze nee, is niet goed, is 1-3. En dat gebrek aan feedback is heel erg onhandig. Wat je vooral dan moet doen, wil ik mensen echt op het hart drukken als je ooit nog toekomt aan afstuderen of een ander gewoon echt groot project. Doe gewoon wat. Ik ben het nu ook aan het doen met mijn nieuwe studie. Verslagen waar ik tegenop zie, lever gewoon iets in. Je neigt al heel snel naar een soort perfectionisme en het in 1 keer goed willen doen. Lever het gewoon in. En dan zeggen ze, oh, het klopt niet, je moet dit en dit anders doen. Dan pas je dat aan. En als ze kritiek geven en je verwerkt die kritiek in je verslag, dan moeten ze je eigenlijk wel een voldoende geven. Dat is zoveel sneller dan meteen proberen de eerste keer het goed te doen. Ik heb toen echt 3 maanden gedaan over mijn literatuurproject voor... milieuchemie, dat was eigenlijk 1 maand. Misschien heb ik er zelfs 4 maanden over gedaan. Nee, er zit in 1 keer een kat hier zo. Een clean ass flipendo. Wil je niet met je hoofd tegen de microfoon aangaan? Poezeman, dat is niet heel erg handig. Wel lief. Als wel bij de vibe. Niet meer koffie opdrinken, alsjeblieft. Ik moet nog heel eventjes doorspelen. Ik kan niet flipendo doen als je er... Zo dan maar. Dat is niet de flipendo die wij zochten. Wat was ik aan het vertellen? Het milieuchemieproject, ja. Uiteindelijk had ik wel een 8 daarvoor of zo, maar je moet gewoon echt wat inleveren. Je moet echt gewoon beginnen. Je kan altijd gewoon heel veel tikken en dan later gaan wissen en zo. Maar in die periode bloot ik dus ook best wel veel. En ja, ik zat echt wel gewoon in een hele slechte periode, want ik was klaar met een soort van, ja, ritme waar ik in zat. Iedere dag stap je in de trein, ga je naar de universiteit, ga je daar aan je onderzoek werken. Op een gegeven moment was het af en zat ik gewoon thuis. En was eigenlijk de enige opdracht, schrijf het verslag. En dan krijg je een soort vrijheid. En heb je een soort discipline nodig om dat zelf te gaan doen. Een kerstboom opeten, geloof ik. Misschien moet ik dat gewoon even uit mijn studio halen. Het is wel gezellig, maar het leidt me wel een klein beetje af. Ik vind het echt wel heel leuk om een video te doen waar alles hak op de tak gaat. Ik was eigenlijk helemaal niet van plan om te praten over dat hele gebeuren, over afstuderen. Ik laat nu juist echt mijn gedachten gewoon volledig vrij ronddwarrelen. En dan kijken we gewoon een beetje waar we uitkomen. Ik vind het echt wel weer een uitdaging. Want het is eigenlijk gewoon hoe ik vroeger mijn video's heb gemaakt. Dus misschien vind je het wel leuk om daar een beetje in meegenomen te worden. Ik zoek nu echt heel snel een soort bevestiging of zo. Terwijl... Dan moet je niet de hele video lang gaan doen. Dat is echt super saai, denk ik, om maar te kijken. Dus ik zal erover ophouden. Je kijkt de video nog steeds. Waarschijnlijk vind je het wel tof of zo. Je mag alsnog even iets liefs in de reacties zeggen. Dan ga ik dit waarschijnlijk nog wel doen voor alle Harry Potter games, weet je. Ik kan ze niet nog een keer op mijn hoofdkanaal zetten. Dat staat nergens op. Maar gewoon allemaal nog een keer spelen hier. Dat kan allemaal wel. Fok. Waar ging ik heen met dit verhaal? Ah ja, dat verslag, ja. Nee, waar ik toen last van had, is iets wat je noemt revenge, bedtime, procrastination. Ik kom eigenlijk veel te laat mijn bed uit. Toch een beetje brakloom. Ik kan mezelf niet echt lekker aan het werk zetten. Je wilt ook nog dingen doen zoals livestreamen. En dan, ja, op een gegeven moment is het al best wel snel best wel laat. Maar je hebt niet zoveel gedaan op een dag. Dus dan ben je een beetje boos. En dan ga je maar proberen te compenseren door het heel laat te maken. Waardoor je weer de volgende dag heel laat opstaat. Ik merk nu, vooral nu, bijna iedere dag voor de leraaropleiding gewoon 7 uur mijn bed uit moet. Dat zo
gigantisch goed werkt voor mij. Je hebt allemaal van die soort lifestyle gurus, bitcoin podcast gasten die allemaal zeggen, ik sta open om 5 uur 's morgens om iedereen voor te zijn. En aan de ene kant is dat bullshit. Er zitten nog steeds even voor uren in een dag. Als jij 8 uur slaapt en 16 uur wakker bent, maakt het echt niet uit of je om 12 uur je nest uitgaat en dan later ingaat, omdat je om 5 uur opstaat. Maar het voelt toch ergens wel lekker om gewoon, ik moet nu vooral wakker worden en meteen wat doen ofzo. Het werkt wel echt heel fijn. En maar dat doe ik totaal niet. En ik blode toen best wel veel. Dus op een gegeven moment dacht ik, nou ja, misschien neig ik echt wel langzaam een beetje naar iets wat zou kunnen lijken op een depressie. Ik hou niet zo van mensen die zelfdiagnoses geven. Het ging gewoon echt heel slecht met mij. Ik was iedere dag gefrustreerd, ongelukkig. En ik dacht, nou ja, misschien komt het dan door het blowen. Dus toen had ik me voorgenomen, ik stop met blowen. En toen was ik een maandje gestopt met blowen. En toen ging het nog steeds heel erg slecht met dat afstuderen. Dat ik, oh, maar het lag dus helemaal niet aan het blowen. Ik kan me echt wel voorstellen dat als je heel erg veel wiet rookt, is echt niet goed voor je. Ik heb eigenlijk sinds de verhuizing, dat ik, en ook vooral nu ik zo'n streng ritme heb, ik heb laatst een keertje gebloot en meteen de dag erna me verslapen voor iets op de Unie. Dan merk je wel meteen weer van, oh ja, misschien is dat toch niet heel erg goed voor je. Ik denk dat iets zoals wiet roken, dat kan best wel een aanvulling zijn op je leven. Het kan echt wel af en toe leuk zijn. Maar het is vooral belangrijk dat het een soort klein cadeautje is. Een klein bijzonder dingetje, weet je. Als je iedere dag Sinterklaas viert, is het ook geen bal aan. Je moet het echt een beetje juist bijzonder houden en af en toe doen. En ik denk toch dat iedere avond blowen je niet per se heel goed doet. Maar ik heb die video niet even offline gehaald, omdat het toch een beetje onterecht was richting het blowen. Het probleem lag niet bij het blowen. Het probleem lag echt bij een motivatieprobleem. En gewoon een stukje discipline. En wat me uiteindelijk echt toch het meeste geholpen heeft, naast gewoon aan de bak gaan, is een soort, ja, een speciaal burn-out groepje op de universiteit. Als je op een hogeschool of universiteit zit, kijk even of ze dit hebben. Het is een soort afstudeerbegeleiding. En het houdt eigenlijk gewoon in dat je iedere week, of eens in de 2 weken kom je samen. En het enige wat je doet is gewoon opschrijven op een groot papiertje, tenminste zo ging het bij ons, wat je volgende week of over 2 weken gedaan hebt. En wat je dan hebt is dat je eindelijk een soort verantwoordelijkheid voelt. Mijn probleem was, ik moet het verslag afschrijven, maar het boeit niemand wanneer het af is. Iedereen om me heen was juist super chill, er was helemaal geen deadline. Wat ik vandaag niet kan doen, kan ik tot overmorgen uitstellen, weet je. Maar wat ik dan zei daarvan, hey, ik ga volgende week mijn inleiding af hebben, kunnen gewoon hele kleine stapjes zijn. Over 2 weken of over 1 week moet je dan dus gaan vertellen of het gelukt is. En dan moet je dus in 1 keer verantwoordelijkheid afleggen. En dat werkte voor mij zo motiverend. En op een gegeven moment merkte ik ook dat bij mij, vooral als het goed ging, ik ging gewoon steeds meer opschrijven. Volgende week heb ik hoofdstuk 4, 5 en 6 af. Ga maar gewoon even kijken of het lukt. En dat heeft me er echt zo doorheen getrokken. En bij mijn broertje heeft dan recentelijk een beetje hetzelfde gedaan, maar dan gewoon met een collega. Je hebt gewoon eigenlijk een soort studeermaatje nodig. Iemand tegen wie jij zegt, ik ga dan en dan dat af hebben. Dan maak je ook meteen, forceer jezelf een beetje een plan te maken. Er echt over na te denken, wat ga ik nou precies doen de komende tijd, in plaats van gewoon eraan werken. En je moet dus die verantwoordelijkheid afleggen. Dit zou ook kunnen werken voor dingen zoals sporten of zo. Daar geldt natuurlijk ook discipline heel erg. Wat ik wel een mooie uitspraak vind over discipline is, discipline is eigenlijk dingen doen die je niet wil doen om iets te krijgen wat je wel heel erg graag wil krijgen. Ik persoonlijk, ik heb natuurlijk een periode gehad dat ik best wel veel naar de sportschool ging. Ik zou toch zeggen, en ik spreek denk ik toch voor heel veel mensen, dat ik naar de sportschool gaan niet per se leuk vind. Nee, ja, als ik het niet hoefde te doen om dezelfde resultaten te krijgen, zou ik het niet doen. Maar ik vind het wel heel fijn om te merken dat ik sterker word en dat ik er toch wat gespierder uitzie. Dat zijn echt heel erg gewenste resultaten. En dan moet je dus echt een beetje, ja, ook daar weer een soort afspraken maken. Ik ging op een gegeven moment gaan afspreken, ik ga om de dag ga ik sporten. En als je dan een concrete afspraak hebt, werkt het zoveel beter dan wanneer je gewoon zegt, ik ga proberen vaker te sporten. Dat is niet concreet, werkt niet. Dus ja, dat eigenlijk. Door naar een andere vraag, denk ik. Ik had een vraag van een kijker die vroeg of ik bang ben voor de dood. Dit is iets wat ik wel vaker aangehaald heb, maar ik vind vooral het antwoord erop heel fijn. Het is een hele fijne vergelijking. En ik heb het gevoel alsof het mij echt heel veel rust heeft gegeven. Dus ja, misschien heb je het al een keer gehoord, maar als je het niet gehoord hebt, vind ik het echt een hele belangrijke. Weet je nog hoe het was voordat je geboren was? Als het goed is niet, want je was er toen niet. Toen was er niks. En dat was in principe helemaal prima. Was ergens een van de meest relaxte tijden van mijn leven. En uiteindelijk, als je dood bent,
is het weer net zoals dat, toch? Je bent er niet, je voelt niks, er is niks. Ik moet zeggen dat ook wel een beetje langzaam gezien kan worden als een soort betoog van maak jezelf maar van kant, dan stopt al het verdriet. Dat was zeker niet wat ik wilde dat je eruit haalde. Totaal niet, maar ik vind wel dat het de dood minder eng maakt. Om gewoon te bedenken dat ja, er is gewoon helemaal niks, tenminste dat is wat ik nou geloof. Dus het is ook niet eng of zo. De dood zelf is niet eng. Als ik gewoon zometeen ga slapen en ik word niet meer wakker, heb ik daar in principe zelf geen enkele, maar ook echt geen enkele last van. Dus ik zou eigenlijk zeggen dat de dood op zich niet echt iets engs is. Wat misschien wel eng is, is het doodgaan. Ik heb meerdere situaties gehad waarin ik dacht dat ik doodging. Dit was voornamelijk een soort paranoia voortkomende uit mijn wietconsumptie. Maar toch, ik dacht op dat moment echt dat ik doodging. Ik kreeg hele nare hartkloppingen. Dat wil dan wel eens gebeuren. Dat is eigenlijk vaak niet heel veel aan de hand in het geval van wiet. Maar dan, ja, het voelt wel alsof je een soort hartaanval krijgt of zo. Lieve kat, lieve poes. Even heel gauw tussendoor een kleine lofzang aan de kat. Ik heb zo lang zoiets gehad van ja, ik hoef geen huisdier. En mijn vriendin Billy heeft me zo gepusht van kunnen we alsjeblieft een kat nemen. En nu hebben we dat beest en ik ben zo gigantisch verliefd op. Het is zo'n leuke kat. We hebben dus uit het asiel. En ja, ik was sowieso toch niet heel erg happig op een asielkat. Ik had toch zoiets van ja, mensen brengen hun kat met een reden naar het asiel. Misschien is het dan toch een beneden gemiddeld leuke kat. Maar toen we daar kwamen, kregen we eigenlijk een soort sollicitatiegesprek. Echt helemaal van, oké, wat voor kat willen jullie dan precies? Dat hebben we, nou, we willen graag een hele aanhankelijke kat. Echt een kat die gewoon de hele tijd jouw aandacht nodig heeft. De hele tijd tegen je microfoon. De hele tijd tegen je aankruipt en zo. En dat hebben we dus gekregen. Verdomme Bounty. Doe het niet. Het is zo'n leuk beest. En mijn vriendin is momenteel dan in Berlijn voor een schooltripje. En dan iedere avond komt die kat gewoon lekker tegen me aan liggen in bed. Ik vond het voorheen echt iets goors. Mensen die slapen met hun dieren, maar ik snap het nu echt volledig. Het is zo lief. Als je dan wakker wordt en je kat ligt gewoon helemaal tegen je aangekropen. Mijn tante had dat vroeger, maar dat is echt vier katten op. Oh, gasten. Dat moet je even normaal doen. Hoor. Dat is heel lief. Maar dit is niet oké. Zeg maar even doei tegen de kijkers, doei. Nu heb ik iets meer mijn best doen met die ringetjes. Ik ga eigenlijk vrij weinig over de game zeggen. Weet je, ik heb deze game ondertussen zo vaak gespeeld. Dat ik deze game eigenlijk kan spelen zonder ook maar enige vorm van ja, aandacht eraan te geven. De game speelt bijna zichzelf. En dat is precies waarom ik zo vaak deze game speel. Dus voor mij juist, ik vind het niet chill om gewoon alleen maar te praten. Ik zou het niet fijn vinden om een video te maken waar ik 4 uur lang gewoon naar de camera kijk. En dan over dit soort onderwerpen gaan praten. Ik vind het fijn om toch een beetje afgeleid te zijn ofzo. En dan is het dus echt ideaal om niet een game te hebben waar je dat na moet denken en op moet letten en zo. Juist gewoon een game die helemaal zichzelf speelt, waardoor ik me, terwijl ik afgeleid ben, gewoon volledig kan focussen op het over allemaal dingen hebben. Oh, dat was hem al. Kijk eens, clean sweep. Inclusief de kaart. Perfecte score. Hartstikke mooi. Over het onderwerp de dood. Misschien is het ook wel een beetje interessant. Iemand had ook een vraag daarover gestuurd. Tips voor rouwen. En wijze lessen die ik gehaald heb uit het overlijden van mijn vader. Voor de mensen die mij nog niet al heel lang kennen. Op mijn 18e is mijn vader overleden aan een motorongeluk. Hij was toen met onder andere een van zijn broers in Frankrijk. Lekker door de bergen aan het rijden. Hij is dan ergens in een bocht geschept door een auto. Slecht zicht. En het is eigenlijk nooit echt duidelijk geworden wie er nou precies op de verkeerde weghelft zat. Misschien ook niet per se iets wat je wil weten, als ook de kans is dat het op een of andere manier toch wel zijn fout was. Ik kan het me moeilijk voorstellen. En, de chauffeur van de andere auto had gedronken, maar echt net onder het legale limiet. Ik moet zeggen, dat zit best wel marge in. Dus als je net onder het limiet blaast, zou best wel kunnen dat je gewoon 5-6 bier op hebt, zeg maar. Ik heb wel eens gehad dat ik echt flink tappie was van cocktails drinken bij de La Cubanita. Toen kwam ik thuis. Ik heb zo'n blaasapparaat gekocht voor de funny. Ook wel een kleine impuls aankoop die ik niet heel vaak gebruik, maar op dat soort momenten is het wel leuk om even te blazen. En ik blies echt net. Ik zou nog net mogen autorijden. Terwijl ik was echt wel gewoon flink ver heen. Ja, het was voor mij natuurlijk echt een volledige shock, het overlijden van mijn vader. En het was echt, ja, voor mij 2 dagen nadat ik mijn eindexamen heb gehaald. Ik ben meteen een beetje emotioneel. Wat ik heel mooi vond toen is, ik had een brief gekregen van mijn docent Nederlands. Hij had een gedicht voor me geschreven. Ik moet meteen weer aan denken. Ik moet die brief ook nog ergens hebben liggen. Hij schreef, ik weet het niet meer helemaal precies hoor, maar het was iets van, ik zag je laatst lopen en je was zo blij omdat je geslaagd bent. Nu ben je verdrietig omdat je verslagen bent. Dat is zoiets. Gewoon een klein woordgrapje. Maar ik vond het zo lief dat die man überhaupt de moeite had gedaan om aan me te denken en zoiets te schrijven, toch? En ik weet nog dat op de uitvaart, volgens mij waren er echt gewoon 4-5 docenten.
die mij dan al een aantal jaar les hadden gegeven. Ik had dat echt niet verwacht. En dat is ook echt niet iets wat je, denk ik, hoort te doen. Weet je, dat je mentor er is. Ja, ik had ook een eindexamen gedaan en gehaald. Dus in principe waren al die mensen van me af. Ja, ik heb ze ook helemaal niet gesproken daarom. Maar gewoon puur het feit dat ze er waren, heeft echt heel veel indruk op me gemaakt. Misschien dat ik dat ook weer op een bepaalde manier mee kan nemen. Ja, hoe je zelf wil zijn als docent. Dat lijkt me ook echt super leuk om een mentorklas te hebben. En op bepaalde manieren leerlingen met hun problemen te kunnen helpen. Kort bandje met de dood. Ik ben nog op mijn vorige stage school. Dat ik door mijn toenmalige werkplekbegeleider, docent die een beetje iedere les achterin zit en kijkt of het een beetje goed gaat en tips geeft en zo. Die zei eigenlijk wel van ja, als jij op een school zit met 1000+ leerlingen, ga je ook gewoon echt dingen meemaken. Zoals bijvoorbeeld een keer een leerling die gewoon een zelfmoord pleegt bijvoorbeeld. Dat soort dingen, dat zou zomaar ook in jouw klas kunnen zijn, weet je. Ik heb het toen laatst bij vakdidactiek, een soort vak waar je met alleen maar leraren leraarscheikunde zit, of studenten leraarscheikunde zit. En toen heb ik ook dat gewoon opgegooid. Heb je dat dan vaak meegemaakt? Die man zit al 30 jaar in het vak of zo. En hij zegt twee keer. Ik heb twee keer meegemaakt een leerling uit mijn klas overleed. Ook gewoon door ziekte of een ongeluk. Dat gebeurt natuurlijk ook heel vaak. Die geschept wordt op een rotonde door een vrachtwagen of zo. En zij kan me dat nog zo goed herinneren. Hele rare sfeer natuurlijk. Een gigantisch gat in je klas. Dat zijn ook gewoon dingen die horen bij ja, de rest van je leven. Gaan lesgeven. Ik kom vast in deze video later nog een klein beetje terug op het lesgeven. Ik ben zo blij dat ik weer begonnen ben. Ik heb nu mijn eerste studiepunten gehaald, het verslag onderwijspraktijk, waar ik juist eerder een 0 voor had toen ik de studie eerder deed. Wat ook een beetje hielp in dat ik toen een soort van gereedsquip ben. Had ik nu gewoon een prima 7 voor mijn stage beoordeling. Op zich heb ik ook een 7. Ik ga met heel veel lol erheen. Het is jammer dat het zoveel tijd kost, waardoor ik iets minder video's kan maken, iets minder live kan zijn. En ik zie ook wel meteen dat dan de kijkers op je stream zo een klein beetje dalen, maar ja. Ik denk toch dat ik heb altijd een beetje gehad dat ik een soort doel heb en ik denk ik moet dit doen en dan ben ik gelukkig. Dat heb ik ook heel vaak verteld hoor. En recentelijk was het dus vooral ik moet een huis kopen, dan ben ik gelukkig. Nou, het zal gauw veranderen en ik moet een groot deel van de hypotheek afbetalen. Ik heb momenteel een lening van €540.000 lopen en daar betaal ik iedere maand €2700 aan de bank. Dat is momenteel best leuk te doen. Ik ben best wel transparant in mijn verdiensten. Ik verdien momenteel de afgelopen 2-3 jaar een beetje zo'n bruto dan natuurlijk, hè? €10.000 per maand met activiteiten zoals YouTube, sponsordeals, inkomen uit subs, dat soort dingen. Het is een beetje rond de €10.000 per maand. Dat is fucking veel geld, het staat helemaal nergens op als je kijkt naar wat ik nou precies doe. Heb je net trouwens een spreuken en bezweren? Ik heb misschien een kaart gemist, dat zou echt zo pijnlijk zijn. Het kan niet, ik kan niet een kaart gemist hebben toch. Je kan het heel snel zien, want dan zit hier op een gegeven moment gewoon een gat. Maar misschien gaat dat nog goed. Alsjeblieft, zeg maar dat ik geen kaart heb gemist daar. We kunnen nu nog terug. Wat was ik aan het vertellen? Natuurlijk, ik had het over de leraaropleiding, ja. Het ding is gewoon dat de carrière van de meeste influencers is gigantisch vluchtig. Er zijn uitzonderingen, zoals een Enzo Knol, maar echt de meeste mensen, nou, neem een Royalistic, die hebben eventjes een keiharde piek van een paar jaar en daarna opeens kijken er gewoon bijna geen mensen meer naar je video. En dat is zo gigantisch demotiverend. Als je geproefd hebt van 100.000 weergaven per video en opeens zijn het er maar 5.000, is dat zo bizar weinig. Terwijl, ik weet nog toen ik begon met YouTube dat ik echt gewoon al hype was als een video 1 duimpje omhoog had. Als een video 20 weergaven had. Wow, dat is echt gewoon mijn hele klas. De video kijken, dit is echt fantastisch. Alleen ja, jammer genoeg, alles went. Net zoals dat heel veel rijke mensen zichzelf niet rijk vinden en zo, maar ja, ik moet mezelf nu ook gewoon een klein beetje voorbereiden op dat wat ik nu waarschijnlijk meemaak toch mijn piek is. Ik had eigenlijk het idee dat ik jaren geleden al gepiekt was. Mijn hele YouTube-kanaal was eigenlijk al allemaal weer aan het krimpen. En toen, januari dit jaar, steeg het opeens echt gigantisch. Vooral omdat ik gewoon wat meer moeite stopte in thumbnails. Toch een beetje die losse game-video's een beetje weg heb gedaan. Toch gewoon echt wat meer kijken naar wat werkt ook. Wat willen mensen kijken. Wat vlottere introotjes en zo. Dus ja, ik ga nu toch een beetje vanuit dat wat ik nu meemaak, dat een beetje de piek is. En ja, op een gegeven moment zal het hartstikke hard gaan dalen en daarmee dus ook mijn inkomen. En dat gaat op een gegeven moment wel wat stress opleveren natuurlijk, want je moet gewoon iedere maand heel veel geld lappen. Dus is het echt super fijn voor mij om gewoon een concreet, volledig uitgewerkt backup plan te hebben. Ik heb sowieso altijd gewoon tijdens het YouTube en Twitch gebeuren mijn bachelor's en mijn master's gehaald. Ik had dus toevallig het laatste tripje voor mijn studie. Docent scheikunde was ik mee naar een tripje naar Artis voor, ik geloof dat het was 5 VWO. Gewoon als begeleider.
En op een gegeven moment had ik een beetje prijzen te maken met twee andere docenten. Een docent wiskunde en een docent Nederlands. Hartstikke leuk. Ook een beetje kijken wat zij nou allemaal denken over het onderwijs en wat er beter kan en zo. En op een gegeven moment zat in het restaurantje buiten daar. Op een gegeven moment kwam iemand naar me toe die zei: yo, Rick, mag ik een foto? Ik vind het op dat moment echt super leuk om herkend te worden. Dan is het ook een soort kleine flex. Dus die docenten kijken me aan en zeggen: waarom wil die jongen met jou op de foto? Ik zeg: ja, ik ben een van de bekendste Nederlandse livestreamers. En zei ze: oh, maar waarom ben je dan hier? Dus heb ik ook een beetje dit uitgelegd. Ik denk dat, ja, ik merk sowieso dat ik gewoon, vooral nu ik weer begonnen met die lerarenopleiding, dat ik gewoon veel beter in mijn vel zit juist. Het kost wat tijd, maar ik heb het gevoel alsof ik juist ook weer zoveel leuke ideeën heb voor YouTube-video's en dat soort dingen. Het levert me zoveel meer op. En momenteel doe ik deze stage onbetaald. Het kost me zelfs geld dat ik ga. 3 dagen in de week rij ik naar die stage toe. Zit ik iedere dag gewoon een uur in de auto. Ik krijg 0 euro betaald voor die stage. Vind ik in principe niet onredelijk, omdat mijn begeleider is er altijd bij. Dus op het moment dat ik een les scheikunde geef, heb je waarschijnlijk een minder goede les scheikunde en je betaalt dan 2 salarissen. Vind ik niet heel redelijk voor die school. Ik snap ergens wel dat ze zeggen: nou, we betalen je niet. Dat is een beetje standaard voor docenten in ieder geval. Er is nog niet heel veel geld in het onderwijs. Dus ja, dat vind ik in principe geen probleem. En ik denk, als ik gewoon zou kunnen kiezen tussen dit niet doen en de rest van mijn leven gewoon stage blijven lopen onbetaald, dan zou ik oprecht daarvoor gaan. Omdat ik gewoon merk dat het me zoveel brengt. Dat ik zoveel plezier haal, ook uit het lesgeven. Weet je, ik haal zoveel plezier uit het maken van YouTube-video's en het maken van livestreams. Ik ben zo blij dat ik ooit dit pad een beetje heb ontdekt. We schuiven nu een beetje wat vragen door elkaar, maar iemand had de vraag ingestuurd: wat is nou het meest belangrijke moment in je leven geweest? En ik was ergens geneigd om te zeggen: na het overlijden van mijn vader is het meest belangrijke moment geweest. Misschien dat ik mijn vriendin heb ontmoet of zo. Maar ja, ergens, als je een beetje aanhanger bent van het butterfly effect, weet je, dat hele kleine dingetjes gigantische effecten kunnen hebben. Misschien was het belangrijkste moment in mijn leven wel toen ik op mijn 10e verjaardag, dat ik van mijn moeder een Nintendo GameCube kreeg. Ik weet niet eens, waarom wil ik dat ding niet eens heel graag hebben? Maar was ik echt niet aan het zeiken: mam, mag ik een GameCube? Mam, mag ik een GameCube? Het kwam echt redelijk uit de lucht vallen. Ik was compleet verbaasd. En dat was echt mijn eerste spelcomputer. Ik had wel Harry Potter gespeeld en Freddy Fish en zo op de PC. Maar dat was echt mijn eerste, echte mijn spelcomputer. En daar is toch echt mijn liefde voor gaming begonnen. Ja, je zou kunnen zeggen dat als ik die spelcomputer nooit gehad had, dan was ik waarschijnlijk nooit begonnen met het maken van YouTube-video's. En dan zat ik zeer zeker niet hier om 2 uur 's morgens Harry Potter en de Steen der Wijze te spelen. Dat was de eerste echte game die ik ooit gespeeld heb. Dus dat past wel weer heel mooi bij zo dit verhaal een beetje rondmaken. Ja, ik zou toch wel zeggen dat ik echt gigantisch dankbaar ben dat ik het geluk heb gehad en dat al die dingen zo samen zijn gekomen. Dat ik echt iets gevonden heb waar ik echt een brandende passie voor heb, waar ik heel veel geluk uit haal. En dat ik er ook nog eens momenteel in ieder geval mijn geld mee kan verdienen. Ik probeer mezelf ook echt te herinneren hoe gigantisch veel geluk ik daarmee heb gehad, toch? Uiteindelijk is er vast ook wel een klein beetje goed zijn in iets, een bepaalde factor van talent. Maar ik denk echt wel dat in mijn geval ook echt gewoon heel veel geluk is. En als ik al talent heb, is dat gewoon iets wat gegroeid is over al 12 jaar lang filmpjes maken. Kom je wel meteen uit bij de vraag: wat ga je dan doen als op een gegeven moment alles instort en je nog video's aan het maken bent voor 1000 mensen en je aan het livestreamen bent voor 50 man in plaats van 1500. Ik denk persoonlijk dat zolang er maar een paar mensen kijken en ik gewoon een leuke reactie krijg, dat ik wel gewoon door blijf gaan. De meeste mensen natuurlijk zeggen: ik doe het niet voor het geld, bla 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 bla. Nou, in principe was dat bij mij al duidelijk, want toen ik begon met YouTube, de eerste 6 jaar, heeft mij nooit een euro mee verdiend, want dat hele systeem bestond nog niet echt. Dat het allemaal achter gesloten deuren was, allemaal ingewikkeld. Vandaag de dag beginnen heel veel mensen toch ook wel een beetje met in hun gedachten en achterhoofd de gouden bergen YouTube-munten. En dan upload je eerste 3 video's en dan zie je dat ze 30 keer bekeken zijn en dat je van YouTube en nog niet eens geld krijgt. Dan maak je dan nog geen kans op, maar stel, het was er wel, dan krijg je 30 cent of zo. En dan haak je gewoon meteen af. Ik denk dat het voor mij wel heel handig is geweest dat ik juist ben begonnen met nooit die gedachte dat het überhaupt een ding zou zijn. En dus ook al een klein beetje mezelf mentaal aan het voorbereiden ben op dat in de toekomst het ook gewoon weer zo gaat zijn. Dat er geen hond naar mijn video's kijkt. Ik denk dat ik gewoon wel streamen vind ik toch wel leuker. Dus misschien dat op een gegeven moment YouTube, dat er toch wel een soort demotivatie zal komen. Dat ik YouTube op een lager pitje zal zetten. Dat ik echt niet meer ga proberen 2 keer per week te uploaden. Misschien niet eens 1 keer per week, maar wel gewoon af en toe wat, weet je. Desnoods een video per maand. Dat zal altijd blijven bestaan. Streamen daarentegen,
Ik vind streamen gewoon echt veel te leuk. Zolang er maar gewoon een paar mensen in de chat zijn en je dus nog een beetje het gevoel hebt alsof je tegen mensen praat in plaats van gewoon tegen een, ja, een beetje zoals nu tegen een camera, maar er ook nog eens niemand naar kijkt. Ik zie mezelf echt wel, echt wel gewoon op mijn 80ste nog steeds een Harry Potter kerststream doen. Dat zie ik echt nog wel gebeuren. Dat is nu makkelijker gezegd dan gedaan, maar in principe. We naderen langzamerhand gewoon het punt. Ik ben 28. Ik doe nu voor mij, ja, 2011 ben ik begonnen, dus dat is 13 jaar geleden. We naderen langzamerhand het punt waar ik al meer dan de helft van mijn leven YouTube-video's maak. Dat is echt wel heel erg bizar. En ja, soms vraag ik me wel een beetje af hoe mijn leven eruit gezien zou hebben als het niet zo zou zijn. Uiteindelijk is YouTube-video's maken heel leuk, maar het is ook wel een soort bron van stress. Dat is dan wel weer een klein beetje jammer. Het is wel iets wat altijd in mijn achterhoofd spookt. Als er weer een paar dagen geen video geweest is, zit ik wel van, oké, ik moet wat maken, weet je. Ik ben nu ook om 2 uur 's morgens dit aan het doen. Je kan je ook wel een beetje afvragen waarom eigenlijk. Dan moet ik zeggen dat ik er van moeten echt super goed naar mijn zin heb. Het maken van YouTube-video's en livestreams heeft wel voor mij gamen verpest. Ik game eigenlijk nooit, maar dan ook nooit meer gewoon. Eigenlijk nooit. Zelfs nu, dus, ja, ik heb ook wel zin om Harry Potter te spelen. Gaan even mijn hoofd leegmaken. Nou, weet je wat, ik gooi lekker mijn opname aan en we maken er gewoon meteen een video van. Ja, kan dan misschien niet echt op je hoofdkanaal, maar dan gooien we het lekker op het tweede kanaal. Dikke vette boeien. In ieder geval, ik ben heel erg afgeleid van wat ik eigenlijk aan het vertellen was. Ik had het namelijk een beetje over rouw en wat je daaruit kan halen. Heel af en toe krijg ik nog een berichtje van mensen dat ze ja, recentelijk een opa, een oma of een moeder of een vader of een broer of een zus verloren zijn. En dat ze toch van mij als ervaringsexpert, en dat ze blijkbaar denken dat ik er echt nuttigs over te zeggen heb, dat ze toch vragen om wat tips. Nou, ik wil die graag bij deze aan je geven. Je gaat die tips jammer genoeg ooit in je leven nodig hebben. Blijft het heel kuts om bij na te denken, maar uiteindelijk iedereen van wie je houdt gaat dood of jij gaat dood. Dat is een beetje het keuzepakket wat je hebt. Het is best wel wat herrie, hopelijk onthoud ik om dat in de editor een beetje uit te vissen. Ja, wat ik vooral het allerbelangrijkste is, de eerste paar weken, al helemaal als het echt uit het niets komt. Kijk, hoe mijn vader overleed, een motorongeluk, is natuurlijk wel heel anders dan nou, mijn tante is bijvoorbeeld overleden aan kanker. En dat is heel raar, want dat werkt in hele rare stapjes. Eerst krijg je gewoon het nieuws, je tante heeft kanker, een hele hoop verdriet. Maar het kan misschien nog goed komen. Op een gegeven moment is het, nou, het wordt steeds erger, het wordt steeds erger. Meer verdriet. Oké, op een gegeven moment weet je, ze is terminaal, ze is niet meer te redden. Zelfs een wonder is bijna onwaarschijnlijk. En ja, dan krijg je alsnog dat ze overlijden. Je smeert het verdriet en de rouw heel erg uit over een soort geleidelijk proces waar het heel langzaam een beetje indaalt. Door wat ik gewoon had was, ja, mijn oom stond opeens voor de deur. Die zei, yo, je pa heeft een ongeluk gehad. En ik, oh shit, moet ik naar het ziekenhuis doen? Nou, hij heeft het niet gehaald. Dat is heel anders. Je hele wereld staat in één keer op zijn kop. En het meest belangrijke wat je gewoon moet doen op dat moment is, wat voor mij in ieder geval het beste werkt, is gewoon negeren. Ja, dat klinkt heel cynisch en cru en alles, maar dat is wat voor mij echt het beste werkt. En dan niet negeren hoor, maar gewoon afleiding zoeken. Ik ben gewoon een dag daarna ben ik gewoon met vrienden naar de bioscoop gegaan. Ik wilde helemaal niet thuis in bed gaan liggen en me kut voelen. Daar had ik helemaal geen zin in. Dat is ook wel een beetje een strategie die ik mijn hele leven gehouden heb. Ik heb een aantal uitvaarten in mijn leven heb ik geskipt. Omdat ik had helemaal geen zin om op dat moment verdrietig te zijn. Uiteindelijk is een uitvaart natuurlijk niet voor de persoon die overleden is, maar voor de personen eromheen, een stukje verwerking. Ik had toen de tijd zoiets van, nee, ik ga gewoon niet. Ik heb bijvoorbeeld één verhaal in mijn familie, had ik een, ja, ik denk technisch een soort neefje. Een jongen was op 1 jaar geleden overleden als baby, heel tragisch. Ik vond het gewoon veel te heftig, ik was toen 12 of zo. Ik had zoiets van, nee, ik was vaak op de uitvaart, ik zei gewoon naar huis. Toen zei mijn moeder, nou, dat is prima. Op een gegeven moment, eerste echte geliefde huisdier, mijn eerste hond, Lotte, die overleed toen ik wat 13, 14 was of zo. Dat hadden we een dierencrematie voor. En zo. Ja, heb ik ook gewoon geskipt. Ik had iets van, nou, miss me with that shit. En ja, heel blij dat ik dat op een gegeven moment wel heb afgeleerd, want ik zou het echt verschrikkelijk vinden als ik de uitvaart van mijn vader geskipt zou hebben. Ik heb daar nog gesproken. Ik heb daar beelden van, die heb ik nog nooit teruggekeken. Dat vind ik echt te moeilijk. Ik baal ook echt wel dat mijn speech was echt heel kut. Ik heb toch wel, ja, ik kan ADD de schuld geven, maar dat mag niet altijd volledig bij alles. Daar gaan we het later dan nog een klein beetje over hebben. Maar ja, ik heb het echt tot het allerlaatste moment uitgesteld. En dan was het echt helemaal geen goede speech, maar het was wel uit het hart. Ik denk niet dat je op dat moment daar moet staan als een performer met fantastische verhalen en fantastische grappen. Ja, mensen willen gewoon even zien, deze jongen houdt van zijn vader, dan is het allemaal prima.
Ik had voornamelijk gewoon een heel vaag verhaal over hoe mijn vader heel vaak vroeg van, hey, ga je mijn boodschappen doen? Dan zei ik altijd, nee, fuck jou, fuck boodschappen doen. Potter weet niet hoe die uit de kasteel moet komen. Ja, en dat ik toen natuurlijk, op het moment dat iemand er opeens niet meer is, heb je daar zo gigantisch veel spijt van. Hetzelfde geldt nu bijvoorbeeld. Ik heb echt wel dat ik erken van mezelf dat ik gewoon vaker naar mijn oma toe moet. Vooral de moeder van mijn vader, die geeft ook wel eens frequenten aan van, hey jongens, ik zou het echt wel leuk vinden als jullie gewoon wat vaker langskomen. Want je oma zit de hele dag een beetje niks te doen. Maar ja, uiteindelijk, wat ik zei, een beetje met die discipline en sporten, weet je. Als je denkt, ik ga het gewoon vaker doen, punt, dan komt het er niet van. Je moet concreet zijn. Mijn broertje doet vaak, iedere vrijdag gaat hij bij mijn oma eten. En ik wil nu eigenlijk een beetje hetzelfde doen, maar dan gewoon met, weet ik veel, iedere donderdagochtend begin ik wat later bijvoorbeeld. En dan ga ik met haar even ontbijten. Even helemaal een bijtje, koffietje doen ergens of zo. Toch een beetje in mijn ritme krijgen, want als ik nu in één keer zou horen morgen dat mijn oma overleden is, zou ik me echt heel erg schuldig voelen dat ik haar de afgelopen jaar heb ik haar 4 keer gezien of zo. Omdat, ja, je hebt het gewoon druk en wat je vandaag niet doet, kun je dat overmorgen uitstellen. Weet je, dat idee. Het is niet alsof ik niet van die vrouw hou. Ik hou hartstikke veel van haar, maar ik ben gewoon heel druk. En ik moet ook wel erkennen dat ik ook wel heel erg veel van mezelf hou. In de zin dat, ja, ik ben wel gewoon heel erg veel met mezelf bezig. Dat is een heel zwak punt, maar dat erken ik ook wel. Dat is ook gewoon in mijn relatie waar ik heel erg tegenaan loop. Als je zin hebt in een persoonlijk dingetje. Ja, ik heb momenteel eigenlijk met mijn vriendin bijna triest, maar het werkt wel, gewoon afgesproken dat ik iedere woensdagavond niet live ga. Want anders pak ik gewoon iedere kans die ik heb met te vullen met video's maken, werken aan mijn studie, livestream. Ik prop het gewoon helemaal vol. En dan blijft zij een beetje aan de zijlijn staan. Dus we hebben nu gewoon afgesproken, iedere donderdagavond of woensdagavond gaan we gewoon iets leuks doen. Er kan een filmpje zijn, er kan gewoon een bordspelletje en een theetje zijn. Er kan gewoon een goed gesprek zijn, weet ik veel. Maakt echt niet uit wat we doen als we maar gewoon eventjes tijd maken voor elkaar. Ik heb echt wel, allebei hebben echt wel gemerkt dat we de afgelopen tijd een beetje meer voelden alsof we in een soort studentenhuis leefden. En we gewoon bevriend waren in plaats van partners. En nu echt gewoon meer weer een beetje op dates gaan. En gewoon, nou, meestal op de zondag overdag ga ik dan niet werken. En in de avond wel. En dan gaan we meestal naar een museumpie of zo. Ik merk echt dat ik dat zo erg nodig heb om een beetje die connectie te voelen in mijn relatie. Dat je gewoon eventjes echt gewoon tijd maakt voor elkaar. Ik zou toch zeggen dat als ik kijk naar mijn relaties, dit is mijn derde relatie, wat ik eigenlijk redelijk had in zowel de eerste als de tweede relatie, is toch na 2 jaar of zo gaat toch dat gevoel van verliefdheid weg en wordt het toch, het is niet meer goed gegaan, wat meer casual of zo. En ik kwam op een gegeven moment daar ook beide keer een beetje op een punt dat ik zo zat van, ja, weet je, ik ga het niet uitmaken, lullig en zo. Ik hou wel van je, maar ja, als jij morgen tegen mij zou zeggen het is uit, dan zou ik even een dag janken. En daarna is het ook wel weer prima of zo. Ik heb soms echt wel eens gewoon gehoopt dat mijn partner het uitmaakte. Dat is geen gezonde manier om in je relatie te staan. En nu we juist weer wat meer dingen samen aan het doen zijn, ja, zit ik er gewoon veel beter in. Dus dat is fijn. Dat je in ieder geval weet dat het op dat opzicht hartstikke goed met me gaat. Waar het overigens iets minder goed mee gaat, is mijn vader. Waar het trouwens momenteel ietsje minder goed mee gaat, is het afmaken van het verhaal over het hele rouwgebeuren. In het begin heb ik voornamelijk gewoon, ja, heel veel afleiding opgezocht. Het was gewoon een te grote klap om te incasseren. Dus ging ik maar gewoon een hele hoop andere dingen doen. Lekker verder met waar je mee bezig bent en niet stil gaan staan en dat gevoel de ruimte geven. In principe, hè, you do you. Als jij het wel gewoon heel fijn vindt om juist alles weg te leggen, gewoon eventjes een complete pauze te nemen en meteen al het verdriet eruit te gooien, is het ook helemaal prima. Het is niet alsof ik een soort ondoorgronde, geniale strategie gevonden heb of zo. Ik ga trouwens even het spreukgeluid ietsje zachter zetten, aangezien het boeit je echt helemaal niks, geloof ik. En dan, ja, het muziekvolume was wel lekker eigenlijk. Dat is wel goed. Dat mag wel meer zijn. Oh, nu hoor ik de poort niet eens. Nee, dat is wel weer te veel. Ik weet nog, een dag nadat mijn vader overleed, kwam ik samen met een aantal van zijn motorvrienden. En een van hen die legde zijn hand op mijn schouder en die zei gewoon, kut hè. Ja, ik vond dat heel mooi. Ik vond dat, ja, dat is het ook gewoon uiteindelijk. Het is gewoon heel kut. Ik kan er niks aan doen. En ik denk dat ik met de tijd steeds meer het inzicht kreeg dat, ja, ik kan wel de hele dag verdrietig gaan zijn en me iedere dag kut gaan voelen, maar uiteindelijk schiet je er wel niks mee op. Je moet zeker weten, die rouw de plek geven op een gegeven moment. Je moet echt wel wat mee gaan doen. Je kan het echt niet volledig op gaan kroppen. Maar het heeft geen zin om iedere dag verdrietig te zijn. Op een gegeven moment moet de show gewoon doorgaan. Als ik in één keer dood zou zijn, dan zou ik ook niet willen dat mijn vader daar heel lang verdrietig over is de hele tijd. En zijn hele leven daarvoor stil ligt.
uiteindelijk moet je toch gewoon doorpakken. En ik heb toch gemerkt dat ik gedurende de, ja, het is 9 jaar geleden, het is zo bizar lang geleden. Ja, dat ik het gewoon volledig een plekje heb gegeven. Ik ben er gewoon helemaal oké mee. Het blijft gewoon heel erg balen dat hij er niet is. Dat is het, weet je. Ik droom soms echt wel weg van wat als het niet gebeurd was. Wat als hij gewoon door dat ongeluk in een rolstoel beland was of zo. In plaats van hoe het nu geëindigd is. Hoe zou mijn leven er dan uitgezien hebben? Wat voor verhouding zouden we hebben? Zou ik hem vaak zien, weet je. Wat zouden we aan elkaar gehad kunnen hebben? Ik vind het toch jammer dat mijn vader een beetje overleed voordat ik echt een beetje volwassen was. Dat je toch een hele andere verstandshouding hebt met je vader als je 28 bent dan wanneer je 18 bent. En wat voor de rest wel heel mooi blijft, ik stop met de persoonlijke verhalen. Maar lekker jullie ook wat tips geven en zo. Als je dat fijn vindt, hoor, misschien heb je helemaal geen hol aan. Het laatste appje wat ik van hem heb is wel de reactie op wat ik geslaagd was. Er was echt iets van, ik ben heel trots op je of zo. Nou, dat is wel een flinke score. Je kan natuurlijk ook juist hebben dat je laatste interactie een ruzie is of zo. Er zijn ook echt wel mensen die houden gewoon vast. Dat is eigenlijk nooit een interactie met iemand. Als je uit elkaar gaat of zo, je zegt doei, je eindigt in een ruzie. Want ja, voor hetzelfde geld overlijden ze wel. En dan is dat waarop je eindigt. Ja, uiteindelijk is dat ook gewoon iets wat je een plekje zult moeten geven. Een beetje in deze hoek. Ik heb ervaringen gehad in mijn leven met mensen die zelfmoordpogingen wilden doen. En dat ik daarvan op dat moment op de hoogte was. Nou, de eerste keer heeft dat mij mild getraumatiseerd wel. Toen heb ik nog helemaal op mijn middelbare school een soort mini-cursus gedaan. Met ja, hoe moet je omgaan met dat soort situaties en zo. En uiteindelijk is het nog een keer voorgevallen. Toen heb ik gewoon de politie gebeld, want die persoon was ook gewoon heel veel bij mij vandaan. Ja, dat was in ieder geval wel fucked up, maar ik kan me voorstellen als in zo'n situatie die persoon wel lukt om er een einde te maken, dat het ook zo verschrikkelijk voor je is. Je voelt je toch een beetje de eindverantwoordelijke of zo. Er is iets dat heet Survivor's Guilt. Ik kreeg toen nog een feitje van mij, een leuke voor Wikipedia. Ja, een soort overleversschuld. Dat is bijvoorbeeld vaak situaties waar iemand toch niet met het vliegtuig gaat en dan de ticket aan een vriend geeft en vervolgens door het vliegtuig neer. Een beetje dat soort verhalen. Of dat weet ik veel, een vriend zou eigenlijk rijden, maar jij rijdt wel of zo. Vervolgens knal je ergens tegenaan. Hij dood, jij niet. Een beetje dat soort dingen. Dat blijft ook echt gigantisch aan je knagen. En ik kan me voorstellen dat dat zelfs nog een heel stuk moeilijker is om qua rouw een plekje te geven. Is het de laatste al? Nee, oké, we moeten er nog eentje doen hier. Ja, wat heb ik te zeggen over rouw? Het is voornamelijk gewoon, geef het heel veel tijd. Laat de gevoelens er zijn. En uiteindelijk wordt het toch iedere dag een klein beetje minder, toch? Je zal je echt niet voor altijd helemaal kut blijven voelen. En vanaf hier kun je misschien ook meteen wel een klein bruggetje maken naar depressies. Ja, ik heb totaal geen autoriteit om daar iets over te zeggen. Ik heb er nooit last van gehad. Ik heb echt wel gehad dat ik opeens uit het niets een dag gigantisch somber was. En ik schrok daar wel echt meteen een beetje van wauw, wat is dit? En ja, ik kan me dan meteen voorstellen als je dit gewoon dag in dag uit hebt. Dat je er op een gegeven moment wel gewoon echt letterlijk klaar mee bent. Dus dat was nog een heel fijn leermoment. En dan ergens heel fijn dat het maar heel kort is. Ja, ik zou toch die mensen een hart onder de riem willen steken. En heel cliché willen zeggen dat het beter wordt. Ja, ik snap dat er ook mensen zijn die denken, ja, maar ik heb dit al 5 jaar. Het wordt gewoon niet beter. En er zijn ook zat mensen die na 10 jaar toch zeggen, het is eigenlijk toch op een bepaalde manier gelukt. Ik zou toch zeggen, hou de hoop hoog. Een vriendin van mij die heeft een tijdje gezegd van, weet je, tot mijn 27ste kijk het in ieder geval aan. Ik geef mezelf een soort deadline. Ja, dat is beter dan nu in ieder geval, weet je. Je hoeft jezelf niet nu van de kant te maken en altijd morgen nog een beetje dat idee. Dus dat is, weet je, ik geef mezelf tot mijn 27ste en tot die tijd mag het in ieder geval niet. En dat is ook afgesproken met een paar andere vrienden die ook een beetje met soortgelijke gedachten zaten. Van laten we in ieder geval de 27 afmaken. Nou, moet ik zeggen dat, ja, jammer genoeg niet gelukt is. In haar geval, heel kut. Ik wou het als tip meegeven. Ik moet zeggen dat het toch een beetje niet de allerbeste tip is. Dat was ook wel een heel apart verhaal. Ik wil er niet per se, ja, misschien niet netjes om er nu over te praten. Maar ik kwam er in ieder geval op neer dat ik mocht niet naar de uitvaart komen. Ik vond het gewoon, ja, omdat ik niet specifiek genoemd werd in de afscheidsbrief of zo. Ja, ik vond het heel apart. Maar ik heb niet het gevoel alsof het voor mij echt heel belangrijk was om het op die manier te verwerken. Dus in dat opzicht allemaal koek en ei. Ik weet niet of ik voor de rest nog heel veel toe te voegen heb aan het onderwerp. Voornamelijk gewoon in het geval van rouwen. Ja, het is gewoon echt heel kut. Weet wel dat het natuurlijk bij hoort. Weet je, als het goed is, de meeste mensen gaan gedurende hun leven allebei hun ouders verliezen. En als je dan toch nog een beetje
kaas in de muizenval wil zien, heb ik wel zoiets van, ja, ik heb het in ieder geval wel één keer meegemaakt. Ja, het is vet kut om te bedenken hoeveel mensen ik echt nog ga verliezen waar het net zoveel pijn zal gaan doen. Weet je, je hebt je moeder nog, je hebt je broertje nog, je hebt je vriendin nog. Er zijn een hele hoop mensen die op zo'n manier kunnen gaan. Ik vind het geen leuk onderwerp, ik stel voor dat we lekker doorgaan. Het zijn dingen waar je misschien ook niet te vaak over na moet denken. Aan de andere kant, mag je soms best wel een beetje afvragen, een beetje stilstaan in ieder geval bij het feit dat het leven heeft een houdbaarheidsdatum. Maar dat je toch af en toe een beetje stil moet staan met, wat ik nu doe, word ik daar nou een beetje gelukkig van? En een beetje in die hoek, ik kreeg een vraag van een kijker die zei, ja, ik ben ongelukkig met mijn studie. Ik haal er geen lol meer uit. Het heeft mijn interesse niet meer. Moet ik stoppen? Is het nou echt belangrijk om een studie af te maken? Kan ik niet gewoon geen studie doen? Ik denk dat het hier een klein beetje ook valt op staat wat mijn advies zou zijn met hoe ver je al bent in de studie. Als je heel ver bent, zou ik toch zeggen, maak het gewoon even af. Je moet anders altijd geld terugbetalen en zo. Dat is gewoon super onhandig. Ja, laat dat dan je motivatie zijn of zo. Maak het gewoon even af. Uiteindelijk is het ding natuurlijk wel dat het idee is dat je dan de rest van je leven ook gaat werken in dat vakgebied wat je super saai vindt. Maar dat is niet altijd waar, weet je. Kijk bijvoorbeeld naar een bachelor's in de scheikunde zoals ik die heb. De meeste mensen met een bachelor's in de scheikunde werken niet in de scheikunde. Uiteindelijk is een bachelor's ook een soort papiertje wat laat zien. Ik kan nadenken. Ik kan een verslag schrijven. Ik kan wetenschappelijk onderzoek lezen. Ik kan eigen onderzoek doen. En er zijn echt zat mensen die bijvoorbeeld filosofie studeren of scheikunde. Die gaan dan gewoon bij een bank werken of zo. Uiteindelijk is het meer ook gewoon een algemeen papiertje van ik kan iets. En dan maakt het soms niet helemaal uit wat dat iets dan is. Natuurlijk, als je scheikundige wil worden, is het wel handig om scheikunde te studeren. Maar je kan met dat diploma ook heel veel andere dingen worden. Dus misschien is dat ook nog een kleine motivatie. Als je nou in het eerste jaar zit, of misschien het tweede jaar, en het gaat dan niet zo lekker. En je hebt zoiets van, hier ligt echt mijn passie niet. Ja, dan zou ik in principe wel gewoon zeggen, dit is misschien wel nog een mooi moment om iets anders te doen. Ieder liter is het wel erg chill als je een studie kan doen en dan werk kan vinden wat er een beetje bij past. Uiteindelijk blijft het gewoon heel onhandig dat je, nou, helemaal als je kijkt naar VMBO, is echt extreem. Dat je daar gewoon, in de derde heb je al een profiel gekozen. Dus eigenlijk op je veertiende ben je eigenlijk al een soort toekomstkeuze aan het maken. Ga ik dit doen of ga ik dat doen? Op je veertiende. Je kan niet verwachten dat je op je veertiende ook maar een beetje bekwaam bent om dat soort keuzes te maken. Dat is veel te jong. Maar je wil natuurlijk ook op een gegeven moment gaan specialiseren. We kunnen ook zeggen, nou ja, die keuze maak je op je twintigste. Maar dan doet het middelbaar onderwijs gewoon voor alle niveaus tot je twintigste. En dan moet je dan nog een hele vervolgstudie gaan doen. Dat is ook niet handig. Dus ja, het is een beetje ruk dat het systeem zo werkt. Maar dat is toch een klein beetje hoe het momenteel gaat. Maar in principe zijn er ook zat baantjes waar je niet echt een diploma voor nodig hebt. Of waar je in een redelijk korte tijd een kwalificatie voor kan halen. Ik sta wel stil bij wat zou ik doen qua werkdingen als ik niet bezig was met de leraaropleiding en niet bezig was met het maken van deze domme filmpjes. Wat ik mezelf nog wel het meeste zie doen, en dit schijnt blijkbaar ook wel een beetje een ADHD-trekje te zijn, dat mensen met ADHD heel vaak van baan wisselen, omdat ze gewoon prikkels en nieuwe ervaringen heel leuk vinden. Ja, stel ik zou helemaal geen diploma hebben, dan zou ik dan wat ongeschoold arbeid doen, maar dan wel heel veel wisselen. Weet je, dan gewoon een jaartje in een bar werken. Dan een jaartje lekker pakketjes bezorgen bij PostNL. Dan weer een jaartje dit, dan weer een jaartje dat. Als je snel geld wil, ja, zelfs vandaag de dag heel makkelijk. Volgens mij kan je jezelf echt in 1-2 jaar laten omscholen tot elektricien of loodgieter. Daar zijn zulke gigantische tekorten in. Je hoeft echt niet per se 5 jaar lang unie te doen om een beetje leuk geld te kunnen verdienen met je baan. Zelfs niet als zelfstandige werkende, zeg maar. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Het lijkt me ergens wel grappig om gewoon heel veel verschillende baantjes te doen. Ik had ook nog hier staan tussen de vragen wat nou een leuk bijbaantje is. Dan moet ik zeggen dat ik heb zelf vrij weinig bijbaantjes gehad. Mijn voornaamste bijbaantje was dat ik 2-3 jaar lang Noord-Hollands Dagblad en de Telegraaf heb bezorgd iedere ochtend. Dat vond ik echt wel chill. Ik kreeg gewoon betaald voor lichaamsbeweging. En ja, het minimum jeugdloon is echt bizar laag. Dat gaat echt nergens over eigenlijk. Waarom je zo weinig betaald kan krijgen. Als ik kinderen zou hebben, zou ik steeds hebben van, weet je, ga maar niet werken. Aan de ene kant, het heeft mij zo geholpen in het zuinig zijn. Weet je, net zoals het verhaal van die verdubbelde euro. Ik moest dan een krantenwijk lopen iedere ochtend. En dan kreeg ik dan misschien wat voor 6 euro of zo iedere dag. Nou, misschien minder, denk ik, minder 4 euro, 5 euro of zo. En ja, ik ging alles omrekenen in werk. Dat werkte wel echt heel goed. Dat je bezig bent met, ik kan nu een Big Tasty halen. Was toen de tijd nog 4,25. Dat is wel gewoon bijna mijn hele krantenwijk. Vind ik dat het waard? En dan was het antwoord toch al heel vaak nee. Dus in dat opzicht is het denk ik wel goed om kinderen op jonge leeftijd al te laten werken. Zelfs al is het zo'n hongerloontje. Aan de andere kant,
ja, zou het ergens tijdsefficiënter zijn om te zeggen, weet je wat, ik geef je wel gewoon wat meer zakgeld. En ga maar lekker werken als je eenmaal wel een beetje normaal salaris krijgt, weet je. Je papa verdient op dat punt gewoon per uur 5 keer zoveel als jou of zo. Is het dan niet makkelijker om je pa gewoon lekker te laten werken? En dat we dat gewoon door blijven geven. Dat jij dan ook weer je kinderen gewoon meer zakgeld betaalt. En dat ze dan niet hoeven te werken. En dan gewoon door blijven pakken. Dus ja, dat. Heel ander onderwerpje. Wel een leuke. Iemand vroeg tips voor het eerst roken van wiet. Het is een vraag die ook best wel vaak in de livestreams voorbij komt. Toch wel veel mensen die een klein beetje nieuwsgierig zijn. Ik zou dan toch zeggen dat als je toch benieuwd bent naar drugs, dat wiet uiteindelijk toch het allerbeste punt is om te beginnen. Ik heb zelf tot mijn 18e nooit überhaupt nagedacht over dat soort dingen doen. Het was toch echt die klassieke groepsdruk dat mensen om me heen dat gingen doen. En daardoor raak je toch ook een beetje benieuwd omdat je vanuit die hoek positieve verhalen hoort. Toch een beetje net het algemene beeld wat heel veel mensen hebben van alcohol goed, je hebt drank en drugs, alcohol goed, drugs slecht. Ik was aan het miauwen nu, hij is allemaal aan het miauwen tegen die deur aan. Ja, toen maar een keer geprobeerd en toen bleek van, maar dit is eigenlijk best wel oké. Okay. En dan ben je meteen ook wel benieuwd van, maar zijn die andere dingen waarvan ik dacht dat ze slecht waren dan ook slecht? Ja, sommige wel. Ik ben toch geen groot fan van legalisatie, maar dan vooral omdat ik gewoon denk dat sommige mensen er niet verstandig mee om kunnen gaan. Weet je, je moet wel gewoon even een beetje je onderzoek doen. Gewoon eventjes Google eventjes wat je in je bek gaat stoppen en wat daar een beetje de gevaren van zijn en wat de normale dosering is en dan het even testen. En sommige mensen kunnen dat gewoon niet. Die smijten gewoon een hele hoop troep in hun bek. En die komen er dan pas achter dat het een slecht idee was als het al veel te laat is en ze ergens bij de EBO staan, zeg maar. Dus ja, het is misschien niet voor iedereen weggelegd, maar in principe, als je even goed luistert naar mijn verhaaltje, kan wiet redelijk moeilijk fout gaan. Heel veel mensen die, dat had ik ook met wiet, ik had hem nooit gerookt. Dus ik vond het niet heel chill om een dikke toeter te klappen. Dan ben je al snel geneigd om te zeggen, weet je wat, dan gaan we een lekkere spacecake maken. Moet je niet doen. Nee, dat is gewoon echt een zeer harde tip. Doe dat niet. Het doseren daarvan is gewoon echt kak. Het is gewoon altijd of te weinig en dan merk je echt gewoon helemaal niks. Of het is veel te veel. En ja, iedereen is bekend met deze fout, maar toch blijft iedereen het maken. Het duurt gewoon best wel lang voordat het werkt. Mensen nemen het, ik ook, voel niet zoveel. Nemen dan nog even 2 keer zoveel. Nog even 2 plakken erachteraan. Dan denk je, beukt het in één keer als een vrachtwagen op je in. Ik zou zeggen, als eerste ervaring, doe dat gewoon niet. Ik snap, je hebt nog nooit gerookt. Is even een beetje hoesten en zo. Maar als je het dan toch gaat doen, zou ik wel gewoon zeggen, klap een dikke toeter. Ja, dat zou ik dan wel aanraden. Wat je dan voor de rest vooral moet doen, wat belangrijk is, is dat je neem gewoon 1 hijsje. Dat is het fijne aan het inhaleren. Is het werkt bijna instantaan. Het is gewoon hijsje en pat. Je voelt hem gewoon meteen. Dus je kan gewoon 1 hijsje nemen. Wacht, desnoods 5 minuten. Denk even heel goed naar, hoe voel ik me nu? 5 minuten later dus. Neem weer 1 hijsje. En zo kun je dat heel mooi netjes opbouwen. En dat je niet hebt, wat heel veel mensen waarschijnlijk doen, gewoon het hele ding in één keer opklappen. En dan in één keer gaan ze pas even denken van, maar hoe voel ik me eigenlijk? Dat heb ik nog wel eens als ik dan ga blowen. Ik heb denk ik sinds dat ik verhuisd ben hier 4 keer gebloot in totaal. Dat is echt, ik heb echt wel een periode gehad waar ik iedere dag blowde. Het was een periode dat als ik live ging, dan begon de stream met 2 nummers. En terwijl die 2 nummers aanstonden, was ik eigenlijk gewoon altijd voor het stream een jointje aan het roken. Ik heb echt gewoon, ik weet niet of het een verslaving was. Want ik was er niet per se afhankelijk van of zo, maar ik had wel een beetje het idee dat dit is goed voor mij, nu voel ik me beter, dit is, alles is leuker. En op een gegeven moment kwam ik erachter dat het dus tegenviel. Ik ging heel vaak blowen na de stream ook en dan een film kijken of zo. Met die, dan vind ik de film leuker, dan zit ik er meer in. Terwijl in de realiteit viel ik heel vaak in slaap. Ik had het idee, dan kan ik meer van eten genieten als ik dat doe. Terwijl ik ging mezelf juist helemaal vol proppen met de meest willekeurige shit. En het eindresultaat was eigenlijk gewoon dat ik misselijk werd. Het is heel belangrijk om dan goed daarop te reflecteren. Ik had er geen aan met roken. Ik heb zo vaak dat ik op een gegeven moment had zin in een sigaretje. En dan rookte ik hem ook daadwerkelijk. En daarna voelde ik me eigenlijk gewoon kutter dan ervoor. Onthoud dat. Zeg dat ook tegen jezelf de volgende keer dat je zin hebt in een sigaretje. Dat had ik de vorige keer ook. Toen deed ik het. Was ik toen tevreden met het resultaat? Nee. Moet ik het dan doen? Nee. En in ieder geval, wat dus heel fijn is als je dat gewoon stapsgewijs opbouwt, is dat je dus redelijk onder controle kan zijn. Uiteindelijk blijft het wel gewoon een risico. Je kan zeker een beetje slecht gaan of mensen om je heen kunnen slecht gaan. Misschien is het dan handig om een klein beetje te weten wat je moet doen. Dat noemen ze grounden. Wat je eigenlijk moet doen is, iemand is heel erg in zijn hoofd. Helemaal gedachten gaat allemaal 100 km/u. Wat je moet doen is, je moet ze gewoon eventjes weer terugzetten op aarde. Waar zijn we momenteel? Wat zijn we aan het doen? Je hebt iets genomen. Je bent even een beetje paniekerig. Dat gaat uiteindelijk weer weg. Veel mensen hebben dat gevoel alsof ze zich voor altijd zo gaan voelen of zo.
En hoe je dat dus het eerste doet, is grounden. En dat doe je dus door te zeggen van, hey, noem 5 dingen die je om je heen kan zien. Als ze echt al bizar in paniek zijn, dan ga je dat niet meer lukken, hoor. Maar als het een beetje de verkeerde kant op gaat, noem 5 dingen die je nu kan zien. Of noem 5 dingen die rood zijn. Dat een beetje af van waar je bent. En doe dan, noem 4 dingen die je kan horen. Noem 3 dingen om je heen die je misschien kan ruiken. En probeer ze even te ruiken. En op die manier door eigenlijk al die zintuigen een beetje te activeren. Ja, word je op een hele rustige manier, terwijl je een beetje met het spelletje bezig bent. Ja, gaat weer beter. Ik heb wel eens gehad dat van een andere psychedelica een vriend heel erg slecht ging. En wat we toen deden was gewoon een soort puzzel met hem doen. De bekende puzzel. Ik vind dat zo'n leuke. Het land van geen idee. Ik heb er goed een video over gemaakt. Heel oud, maar die kun je op een keertje opzoeken. Ga ik zeker nog een keertje doen voor mijn klas. Dat is echt wel leuk als ik een keer in moet vallen of zo voor een klas die uitvalt eigenlijk. Op ook een uurtje. Ik geef ze wel van een raadsel, gewoon een uur lang. Even kijken hoe lang het duurt voordat ze hem te pakken hebben. Ik ga eventjes naar links kijken wat voor vragen ik allemaal nog meer heb staan. Voor mijn gevoel ga ik echt wel als een mes door de boter door die game heen. Dat is echt wel heel nice. Ik overweeg nu eigenlijk wel gewoon om door te halen tot 5 uur 's morgens om het gewoon een keer uit te spelen. Dan kan de video wel gewoon online, kan er weer een strik omheen. Dan ben ik weer een klein beetje trots of zo. Ja, het zou ergens wel nice zijn, maar ik heb ook wat gevoel alsof ik... Nou, aan de ene kant kan ik bijna niet uitgeluld raken. Ik ben nu aan het lullen over het niet lullen. En dat kan blijkbaar ook gewoon. Het is ook gewoon tussen de opties. Maar ik ga wel even schouwen wat op je tering laaien. Even in mijn aantekeningen gluren. Ik bedenk me trouwens dat ik de hele tijd de camera nog uitgezoomd had om eventjes mijn kat te flexen. Die mag wel weer eventjes ingezoomd zijn. Voor de rest gaat deze video momenteel heel veel over mij. Ja, misschien vind je dat boeiend of zo, maar ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe het met jou gaat. Zit jij een beetje lekker in je vel? Gaan dingen momenteel voor jou een beetje zoals je wil dat ze gaan? Ik hoop het van harte. Ik gun je het allerbeste. En ik vind het ook echt heel tof om te zien dat sommige mensen kijken al zo lang naar mijn video's. Die zijn echt een beetje, ik hoor dat vaak, ik ben echt opgegroeid met jouw video's. Sommige van die mensen kijken er nog steeds. Ik vind het heel tof om te zien dat al die mensen nu ook gewoon aan het studeren zijn. Sommige mensen die hebben ondertussen gewoon kinderen. Dat is echt crazy. Ik zou vooral zeggen, als je momenteel wel nog een beetje met jezelf in de knoop zit en niet zo lekker in je vel zit, in principe hoort het erbij. Dat is een integraal deel van volwassen worden. Ik ben zelf van mening, ik hoop dat je dat ook zo ervaart, dat ik ben nooit volwassen geworden, nee. Ik weet nog, okay, misschien moet ik ze toch wel even raken met zo'n spreuk. Ik weet nog, was een tijdje geleden bij een hardstyle festival en er was een gozer, nou, ik denk dat hij echt 40 was of zo, die had een shirt aan met "Don't grow up, it's a trap." Ik vond het wel iets leuks dat ik ben voor mijn gevoel nooit volwassen geworden. Voor mij is volwassen worden ook gewoon een soort doen alsof of zo. Ik ben voor mijn gevoel mentaal gewoon nog steeds 18. Ik ben misschien iets meer reflectie aan het doen. Iets meer aan het stilstaan bij waarom doe ik bepaalde dingen in plaats van mijn hele leven op de automatische piloot te draaien. Misschien is dat een deel van volwassen worden. Alhoewel, er zijn ook sap mensen die volwassen zijn die dat echt totaal niet doen. Ik kan dat in ieder geval wel aanbevelen. Ik zat te denken, ga ik nu nog een hele speech houden over mediteren, maar dat doe ik zelf ook bijna nooit meer. Je kan er wel echt super veel uithalen. Ik merkte soms dat ik echt van 5 minuten mediteren echt al zo gigantisch veel rust kreeg en ook echt heel veel energie. En heel veel mensen die beginnen er nooit echt mee, want ze denken, ja, hoe moet dat dan? Is dat moeilijk? Nee, het is echt super makkelijk. Het enige wat je hoeft te doen, is gewoon je ogen dicht doen, een beetje een comfortabele houding en gewoon adem in, adem uit, adem in, adem uit. En probeer echt daarop te focussen. Je gedachten gaan alle kanten op afdwalen. Dat is oké, dat is helemaal prima. Dat is juist even het moment dat je echt even stilstaat en echt even na kan denken. Toch net zoals dat ik vaak onder de douche de beste ideeën krijg. Juist als je eventjes niet bezig bent met die dingen waar je de hele dag mee bezig bent, dan krijg je juist de fijnste inzichten. En uiteindelijk is dat gewoon mediteren. Je moet gewoon echt eventjes helemaal stilstaan. En dan kun je best nadenken, wat ben ik allemaal aan het doen en word ik daar een beetje gelukkig van. Maar volwassen ben ik voor mijn gevoel nooit echt geworden. Nee, uiteindelijk krijg je gewoon steeds meer verantwoordelijkheden. Je moet gewoon rekeningen betalen. Er moet een studie afgemaakt worden. Er is een baan waar je misschien heen moet. Maar ja, dat is dan volwassen worden. Blijkbaar dat je gewoon meer verantwoordelijkheden krijgt en iets minder de optie hebt om gewoon helemaal niks te doen en gewoon lekker de hele dag in je bed te liggen of zo. Daar word je ook echt niet gelukkig van. Tenminste, ik zou daar niet gelukkig van worden. Ik zit even te denken, er is een hele mooie quote van Jeff Bezos over stress. Ik weet niet of het helemaal aansluit, maar ik moest er opeens aan denken. Ik ga me een beetje misplaatsen hoor, maar voor mij was het iets in de zin van, je bent niet gestrest over de dingen waar je mee bezig bent. Je bent vooral gestrest over de dingen die je uitstelt. En dat is het voor mij echt
maximaal. Ik kan echt me heel erg druk maken om dingen, maar vooral omdat dat hoort heel erg bij de huidige tijd. Je hebt een soort mentale agenda. Er zijn een heleboel dingen die je nog moet doen. En die ben je dan dus niet aan het doen. En dat geeft stress. Ik heb dan dat ik een maand lang uitstel om een verslag te maken. Dat geeft stress. Daadwerkelijk het verslag maken, dat is wel goed te doen of zo. Hetzelfde gaan met leren voor dingen. Het kunnen ook hele kleine dingetjes zijn, zoals iets wat je nog moet betalen of iets wat je nog moet regelen. Ik stel het ook gewoon het liefst zo lang mogelijk uit, want het geeft zoveel rust om het gewoon meteen gedaan te hebben. Dan heb je dat meteen afgestreept van de agenda. Dat is zo gigantisch fijn. Het is heel moeilijk om jezelf te trainen om dat te doen, maar het begint me langzaam een klein beetje te lukken. En ik zou je echt heftig willen adviseren om daar ook gewoon een klein beetje mee bezig te zijn. Probeer gewoon meteen dingen te doen. Geeft zo gigantisch veel rust. Wat voor de rest wel interessant is aan het volwassen worden, is toch dat als kind heb je toch een beetje het idee alsof jouw ouders hebben het allemaal zo goed uitgevogeld. En het zijn een soort alwetende, geniale mensen. En op een gegeven moment kom je erachter dat alle andere volwassenen ook maar gewoon wat doen of zo, toch? Niemand is perfect. Iedereen is toch maar een soort kind met verantwoordelijkheden of zo. Nee, interessant. We zijn lekker bezig met een eitje. Om het dan nog even een klein beetje over mijn leven te hebben. Vooral met het idee er nog wat leuks uit te halen. Wat ik wel heel moeilijk vind als persoon die geen vader meer heeft, is dat ik soms zie dat mensen geen contact meer hebben met hun ouders. Het zijn dan heel vaak van die hele kleine ruzietjes. Ik heb op stream een paar afleveringen gekeken van een programma dat heet Het Familiediner. En dat gaat dan vaak over een familieruzie die echt om niks gaat. Dat gaat altijd gewoon om iets heel kleins. Een soort kleine ruzie. En wat dan gebeurt is dat beide partijen wachten eigenlijk op de andere partij om weer contact op te nemen. Het is een soort eerdingetje of zo. Jij moet sorry zeggen. En dan krijg je gewoon dat je elkaar op een gegeven moment gewoon al 10 jaar niet meer gezien hebt. En iedere dag wordt de barrière om wel te zeggen van, hey, ik mis je. Ik zou je toch weer graag in mijn leven hebben. Die wordt alleen maar groter. En daarom vind ik het zo frustrerend om te zien dat mensen soms, omdat ze het hele kleine nietsjes eigenlijk, bijvoorbeeld geen contact hebben met hun ouders. Ik heb zelf ook iets soortgelijks meegemaakt. Een goede vriend van mij die is op een gegeven moment naar de gevangenis gegaan. Ik ga niet uitgebreid in op het verhaal. In principe, de straf was nogal hoog voor wat hij had gedaan. Hij is echt een hartstikke lieve jongen. Hij moest in ieder geval naar de gevangenis. Ook echt wel lang. En ik had me natuurlijk voorgenomen, ik ben een goede vriend. Ik wil graag een keer langskomen op bezoek of in ieder geval een brief schrijven of zo. Maar ja, weer een beetje het hele oma-verhaal. Gewoon druk, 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 komt er niet van. En op een gegeven moment merkte ik dus dat die drempel om wel contact op te nemen steeds hoger werd. Ook al helemaal, ik wist gewoon niet hoe ik dat dan moest doen. Dus dan moest ik eigenlijk naar zijn familie toe van, hey, hoe kan ik hem een brief sturen of hoe kan ik contact opnemen? En na een half jaar geen contact vond ik het ook heel moeilijk om bij die familie toe te stappen en te zeggen van, hey, hoe werkt dit? Hoe kan ik dit doen? Ja, dan krijg je ook weer dus hetzelfde probleem eigenlijk, dat het blijft maar aan je knagen en er gebeurt maar net niks. Ja, is gewoon erg onhandig. Dus ik zou in ieder geval zeggen, pas op dat dat soort dingen niet uit de hand lopen. En voor de rest nogmaals, ja, ik hoop dat het supergoed met je gaat. Laat het even weten als je ergens mee zit. Misschien is dit een soort rare mental support YouTube video. Misschien heb je daar helemaal geen behoefte aan hoor. Maar als je ergens mee zit, je mag gewoon even lekker ranten in de reacties. Soms werkt het gewoon echt al zo goed om gewoon van je af te schrijven. Gewoon eventjes op papier of op toetsenbord te zetten waar je mee zit, waar je tegenaan loopt. En misschien dat andere mensen zo lief willen zijn om erop te reageren. Je mag mij ook altijd een DM sturen op Instagram, op Twitter of zo. Ik reageer denk ik de helft van de tijd niet. Maar is het dan vooral omdat ik denk, ik doe het later wel. Alleen dan heb je dus best wel veel DM's en zo en dan gebeurt het niet. Dus als je me een keer iets gestuurd hebt en ik heb niet gereageerd, voel je echt vrij bij deze om gewoon even een reminder te sturen. Dus dat is een uitroepteken of een vraagteken of een, hey, ik wil niet lullig zijn, maar bij deze even een kleine reminder. Ik zou het heel fijn vinden als je reageert. Ik ben niet je psycholoog of zo, maar ik vind het alleen maar hartstikke fijn om mensen een klein beetje te kunnen helpen. Ik kan het helemaal niet. Ik ben helemaal niet bevoegd, maar blijkbaar hecht je er waarde aan als ik je help. Dus waarom ook niet? Misschien is het juist wel moeilijk om hulp te zoeken bij vrienden of zo. En is het juist wel fijn om gewoon een compleet afstandelijk persoon te hebben die eventjes zijn kijk erop geeft. Ga dat ding nog naar beneden? Hartstikke fijn. Eén ander dingetje wat ik even aan wil halen is een heel persoonlijk verhaal. Ik heb dit nu al 7 jaar of zo niet gedeeld. Maar misschien is dit dan toch een keer het moment om het wel te doen. Ik heb het 1 keer gedeeld op stream. 1 keer gedeeld op stream. Het was ook een beetje van veiligheid voor die persoon. Ik zou het nu al willen aanhalen. Ik denk dat nu de tijd wel rijp is. En ik heb ook geen contact meer met die persoon. Jammer genoeg. Ik wil heel graag weten hoe het met die persoon gaat. Dus ja, oorspronkelijk was het ding vooral dat ik niet wilde dat die persoon gevonden werd. Ook via mij.
Ik ben nu echt zo benieuwd. Daar gaat hij het over hebben, joh. Tijdens mijn studie scheikunde had ik op een gegeven moment dat ik bevriend raakte met iemand op de studie. Wat best wel bijzonder was, aangezien ik heb echt geen studententijd gehad. Ik studeerde in Amsterdam, maar ik woonde nog thuis. Ik ben tot mijn 24ste heb ik thuis gewoond. Het was gewoon anderhalf uur heen, anderhalf uur terug. Soms zelfs twee uur als je het fietsen en zo een beetje meerekent. Ik had gewoon dingen te doen. Ik had YouTube-filmpjes om te maken, livestreams om te streamen. Ik ging echt gewoon naar de colleges toe en ik ging naar huis. Ik heb nooit echt hele hechte vriendschappen gevormd, met uitzondering van één persoon. Dit was een medestudent, een meisje, en ze had een hoofddoek. En de enige ook. Dus op een gegeven moment raakte ik een beetje aan de praat. Ik was een beetje flauw, nog heel puberaal, haar een beetje aan het pesten. Van, het was best wel een ding dat je een soort background check hebt als je scheikunde gaat studeren, of je niet de criminaliteit ingaat en dat soort dingen. Dus ik maakte een keer een grapje of zo van, haha, jij zit vast op deze studie om bommen te maken of zo. Vond ze wel grappig. Zij had ook een beetje, dat soort humor. En we raakten op een gegeven moment een beetje aan de praat, voornamelijk over een gedeelde liefde voor de boeken van thrillerschrijver Stephen King. Wat boeken uitgewisseld en een beetje leuk gepraat. En op een gegeven moment kwam zij een dag naar me toe, heel blij. En ze zei, ik wil je een geheim vertellen. En ik dacht, oké, waar gaat dit heen? En dat viel compleet uit de lucht. Ze zei, nou ja, je ziet me natuurlijk altijd lopen met die hoofddoek, maar ik geloof niet meer. Ik ben klaar met mijn geloof. Oké, toen vertelde ze me dat ze dus bezig was met toch een beetje ontsnappen uit het religieus huishouden. Ze had in het geheim was ze bezig met een eigen kamertje en ze wilde eigenlijk gewoon weglopen van huis. Ik vond het allemaal best wel heftig, maar ik had zoiets van, als jij hier ziels ongelukkig van wordt, dan snap ik dat. En toen op een gegeven moment was dit compleet geëscaleerd op een dag. Kwam erop neer dat zij had het toch aan de ouders verteld. En die zeiden, ach meisje, dat is allemaal prima. En eigenlijk op het moment dat zij dus die hele plannen gecanceld had om weg te gaan, dat huisje wat ze wilde huren of die kamer, dat had ze toch maar niet gedaan. Toen in één keer waren die ouders ontploft en gigantisch boos geworden. En toen kwam ze in één keer in tranen naar mij toe van, wat moet ik nu doen? En toen is ze alsnog weggelopen van huis. En heeft ze dus een hele lange tijd gewoond in het huis van mijn vader. Mijn vader was toen een tijdje overleden, het huis stond toen helemaal leeg. Het heeft ze daar een tijdje lang gewoond, gewoon weggelopen van huis. Ik heb haar toen ook echt gigantisch weinig gezien. Ik weet niet precies wat dat was. Ik weet echt niet wat dat was. Dat ik zou het goed willen praten of zo. Ik weet niet of het aan mij lag. We waren ook echt supergoed bevriend. Dus ik weet echt niet waarom ik niet... Het woonde ik echt om de hoek. Mijn moeder en vader zijn na de scheiding altijd gewoon super dicht bij elkaar blijven wonen. En gewoon loopafstand. Dat vind ik zo fijn van mijn ouders. Dat ze gewoon nog een goede band hadden met elkaar. Als ik jarig was, dan kwam mijn moeder gewoon op het feestje met mijn vader en andersom, weet je wel. Dat was allemaal gewoon prima, no hard feelings. En dat ze gewoon zo dicht bij elkaar blijven wonen, gewoon puur voor ons. Echt zo gigantisch fijn. En in ieder geval, ze heeft een tijdje in het huis van mijn vader gewoond. En toen op een gegeven moment is ze wel op kamers gegaan en ben ik er een beetje uit het oog verloren eigenlijk. Op een gegeven moment spraken we nog een beetje af. Op een gegeven moment gaf ze aan van, ik ben depressief. Het gaat allemaal niet zo lekker met mij. En ik wilde haar natuurlijk heel graag helpen daarmee. Maar ze gaf eigenlijk aan van, ik vind het niet fijn. Ik wil niet dat je me zo ziet. En dat is natuurlijk het moeilijke met mensen die zo zijn. Je kan niet jezelf forceren. Als ze je hulp niet willen, dan is het misschien maar beter om ze gewoon lekker met rust te laten. Ik ben een paar keer langs gekomen om toch gewoon even aan te bellen van, hoe gaat het? Ik heb een paar keer een kaartje gestuurd van, toch een beetje met wat ik net vertelde in de gedachte van, ik kan me voorstellen dat het voor jou ook moeilijk is om nu iets van je te laten horen. Hier is mijn nieuwe telefoonnummer. Alsjeblieft, voel je vrij met de berichten. Ik heb eigenlijk ondertussen denk ik al 4-5 jaar niks van haar gehoord. Ze is online niet vindbaar. Gewoon niet. Gewoon totaal niet. Als je die naam googelt, vind je niks. Het compleet tegenovergestelde van hoe het in mijn leven gaat. Ik weet ook niet of ze daar nog steeds woont. Op een gegeven moment was ze gestopt met de studie, maar stond ze nog ingeschreven om dan die studentenkamer te houden. Wat natuurlijk gewoon financieel drama wordt. Het combineert alles behalve lekker met dat je al niet lekker in je vel zit. Dat je ook nog eens jezelf langzaam allemaal schulden inwerkt. Ik heb me al heel lang voorgenomen om gewoon een keer langs te gaan bij die studentenkamer. Om te kijken of ze er nog zit. Maar ik heb het al 2 jaar heb ik eigenlijk dat voornemen. Maar ik weet eigenlijk zelf ook wel dat ze er niet is. En dat ik er misschien gewoon nooit ga weten. Het is gewoon altijd een soort open eind. Hoe gaat het met die meid? Leeft ze überhaupt nog? Het is iets waar ik gewoon af en toe over nadenk. Dat vind ik moeilijk. Maar aan de andere kant is dat ook alweer... Alles wat ik meemaak, wat ik moeilijk vind, is ook alweer een les of zo. Dat je denkt, al het negatief haal ik ergens een klein beetje positiviteit uit. Van, dan weet je ook weer hoe dat is of zo. Toch? Ja.
Nou, dat is misschien wel het mooiste als er dan toch nare dingen gebeuren. Probeer in ieder geval stil te staan en je af te vragen. Wat kan ik hiervan leren? Wat kan ik hieruit meenemen? Dus ja, dat is dat verhaal. Gaan we door naar iets compleet anders. ik zie hier nog een vraag van een kijker of ik wel spijt heb gehad van een sponsordeal. Ik heb sowieso best wel wat dingen geweigerd. Toevallig vandaag nog iets gekregen wat ik eigenlijk wilde weigeren. Dan vind ik het altijd leuk om op stream even te zeggen van hey, ik heb dit aangeboden gekregen. Wat vinden jullie ervan? Deze keer was het iets heel abstracts. Het is wat ze noemen een seeding campagne. Dat wil zeggen, er is een soort iets, een soort plant die een bedrijf wil laten groeien. En we hebben een paar mensen nodig die een beetje extra zaadjes strooien. Die gewoon een klein extra duwtje geven. Ik heb ooit, mijn tweede of eerste campagne ooit, was geloof ik voor Iglo Fistix. Ze hadden een grappig reclamefilmpje gemaakt. En het was, het enige wat ik moest doen was gewoon zeggen, jongens, hebben jullie dat grappige Iglo Fistix reclamefilmpje gezien? Daar kreeg ik toen 100 euro voor, geloof ik. Dat was in een Minecraft, hoe heette dat ook alweer? Dat was voor Dus David, Minecraft server, niet Kingdom, was iets anders. Communitycraft was dat. Ik kreeg 100 euro om dat te promoten of zo. Dat ging echt nergens over. Ik was toen de tijd dat ik zo geen idee wat die campagnes waard konden zijn. Daarna heb ik jarenlang geen campagnes gedaan. Ik heb voor Banyotown, op een gegeven moment was Banyotown gekocht. Het werd echt een soort bedrijfje, was opgekocht door een soort productiemaatschappij. En wij zouden dan als Banyotown-leden eigenlijk op de loonlijst staan. Wij waren gewoon werknemers, acteurs. En dat kregen we 400 euro per maand of zo voor. Dat heeft een paar maanden geduurd. Ik heb dat geld nooit geclaimd, omdat ik toen de tijd nog niet ingeschreven stond bij de Kamer van Koophandel. Ik vond het eng, boekhouding doen en zo. Dat geld gewoon nooit geclaimd, super zonde. En daar heb ik ook op een gegeven moment maar geen campagnes en dat soort dingen aangenomen. En dat kwam ook niet echt op mijn pad. Ik was toen gewoon net iets te klein in YouTube en dat leefde gewoon niet echt. En toen op een gegeven moment kwam mijn eerste campagne weer. Dit was denk ik 2019, 2020. Het was zo van, hey, het is een beetje haast. Dat is wel fijn als een bedrijf te laat is. Dat doen ze heel vaak hoor. Dan op het allerlaatste moment moet alles opeens gebeuren. Ik heb soms de campagne confirmed. Dus we gaan dit doen. En dan hoor ik twee maanden niks. En kun je woensdag de video hebben. Ik denk, wat had dat even eerder gezegd? Maar dat werkt wel handig als ze heel erg aan het klooien zijn en zo. Dat geeft jou een soort ruimte om te onderhandelen over de prijs. En ja, soms kunnen ze dan niet meer geld geven, want er is gewoon een bepaald potje geld en daar moeten ze het mee doen. Maar dan kun je wel zeggen, nou dan doen we geen Instagram story. Hè. Jullie zijn toch een beetje van open momenteel. In ieder geval toen zeiden ze van, hey, we hebben een campagne voor je, bla bla bla. We weten niet echt of het wat is. Het is misschien ook wel een beetje weinig. 2500 euro, denk ik, wat? Toen het even verdiende ik misschien 400 euro per maand met YouTube. Dat was ongeveer mijn hele YouTube-inkomen van een jaar. Gewoon voor één enkele fucking campagne. Toen is het balletje weer een klein beetje gaan rollen. Maar ik kreeg dus nu voor het eerst in jaren weer een seeding-campagne aangeboden. Ik ga gewoon vertellen, joh, fuck it, YOLO. Gio, die doet iets voor een bedrijf. Een paar Instagram-stories en dan mensen oproepen, kom hierheen. En het enige wat ik moet doen is dan een Instagram-story van Gio reposten in mijn story. En daar kreeg ik dan, ik zal het exacte bedrag niet vertellen, maar ja, een beetje iglofistic terrein wel. Iets meer, maar een beetje in die hoek. Ik dacht, dat is mooi, ga ik niet doen, fuck it. Aan de andere kant, het is letterlijk op twee knoppen drukken in je Instagram en je krijgt gewoon meer dan 100 euro in principe. Ja, waarom zou je dat niet doen? Nee, ik denk, ja, het is toch een stukje imago-schade wat je doet. Dat is soms bij campagnes een beetje een ding als je reclame maakt voor bepaalde dingen, al helemaal als het een beetje shady bedrijven zijn. Mensen gaan toch wat van je vinden of zo, dat jij zoiets promoot. Dus bij dat soort dingen zeg ik meestal gewoon nee. Ik vind dat mijn imago veel belangrijker. Ik wil dat mensen lekker, nou, fan vind ik een groot woord, maar een beetje mijn content blijven consumeren. Dan heb ik liever dat dan dat ik eenmalig eventjes goed cash. Nog voor die ene campagne net beschreef, die 2500 euro, heb ik op een gegeven moment nog een keer echt uit het niet 2000 euro aangekregen geboden om een soort, ja wat was het, was een soort mobile game. Waarin je dan met echt geld kon je dan zo, was iets van nog iets maffia of zo. En dan kon je met echt geld kon je dan een soort hamburger tent kopen in de game. En dan konden mensen bij jou weer hamburgers kopen met echt geld. En dat kreeg jij dan. Zo van, hoe kan je dan inkomen verdienen met deze game? Dat slaat nergens op. Want waarom zouden mensen die hamburgers van jou kopen met echt geld? Het is heel duidelijk dat de meest laag intellectuele mensen daarin trappen. Ik was van, ja, dat gaan we niet doen. Dus ik had wel mijn eer, maar geen 2000 euro. En toen had een andere YouTuber het wel eens nog gepromoot. Dat je denkt, ja, had ik het net zo goed wel kunnen doen of zo. Maar ik kan nu wel zeggen dat ik het niet gedaan heb. In ieder geval, de vraag was campagnes waar ik spijt van heb gehad. Het waren dan dus voornamelijk dingen die gewoon net niet lekker bij me pasten. Het grootste voorbeeld dat ik ook veel van geleerd heb was HelloFresh. Ik had eerder wel eens, ik scheid graag tegen alles aan, gewoon overal poep naar gooien. En toen had ik een keer gezegd over HelloFresh dat ik vond het een stom bedrijf. Ik doe gewoon boodschappen, een beetje dat idee. Maar eigenlijk was ik net daarvoor best wel fan geworden van maaltijdboxen, omdat zit je iets dwars? Nou, boeien.
De hoeveelheden zijn gewoon heel fijn, weet je. Je kookt toch voor z'n tweeën. Ik heb zo vaak dat je dan eigenlijk voor 4 man aan het koken bent... dat er allemaal dingen overblijven. Dat je met een halve zak gesneden groenten zit waar je niks mee doet. Vanuit een niet-verspillingsoogpunt is HelloFresh objectief gewoon een geniaal bedrijf. Dus ik had iets van, nou ja, prima, ik kan dat wel aannemen. En ik heb toen zo'n gigantische berg poep over me heen gehad. Van mensen zeiden, wat, je zei dat een stom bedrijf was. En nu maak je de reclame voor en dan moet je dat helemaal gaan verdedigen en zo. Uiteindelijk allemaal prima afgelopen hoor. Maar het hebben wel een beetje geleerd om iets voorzichtiger te zijn in dat soort situaties. Van, hé, je moet wel echt alleen maar dingen aannemen als het bij je past. Ik ben nog een tijdje geleden, kreeg ik echt een dikke sponsor deal. Echt dik. Voor gaming laptops. Maar ik vind gaming laptops gewoon kak. Ja, dat is eigenlijk gewoon een beetje de strekking. Want ik ga gewoon lekker gamen op je PC, is een beetje mijn wijsheid. Aan de andere kant, er is echt wel een zaak te maken voor gaming laptops. Er zijn heel veel mensen die gaan iedere dag, zoals ik had, 1,5 uur heen, 1,5 uur terug in het OV. En je kan die gaming laptop dan gewoon met een HDMI-kabel aansluiten op je computer. Dan heb je ook gewoon eigenlijk een soort PC, als er gewoon een dikke processor en een dikke videokaart in zit. Dat ik het zelf niet gebruik, omdat ik een PC gewoon veel fijner vind werken. Dat is één ding, maar gaming laptops zit in principe niks mis mee. Ik had toen nee gezegd. Het was ook eigenlijk ter promotie van processoren. Maar het was eigenlijk heel erg gekoppeld aan die laptop. Dus ik heb toen nee gezegd. En het had zomaar 5.000-6.000 euro kunnen zijn. Achteraf heel erg spijt van gehad. Juist dat ik daar nee heb gezegd. Maar dat was toch die voorzichtigheid van ja. Ik boeit me toch wel heel erg wat mensen van mij vinden. Ik heb eerder gezegd, ik vind gaming laptops stom. Ja, dan moet ik wel een klein beetje mijn woord blijven. Uiteindelijk is de les dan misschien ook om niet overal maar negatief over te zijn. En overal poep op te gooien. Want het kan ook in de... Ja, in de toekomst weer een beetje tegen je werken. Dat zie je nu ook in de politiek. Met de heer Will Dares, die toch in het verleden heel erg vijandig was naar iedereen altijd. Het parlement een nep parlement noemen, Sigrid Kaag een heks noemen, dat soort dingen. Ik weet niet of je dat heeft gedaan, dat was misschien alleen Thierry, maar... Ja, dat, je moet toch een beetje vooruit plannen ofzo. Je kan niet gewoon altijd maar gewoon doen waar je zin in hebt, lang leven de lol. En dan denken dat het later in je leven op geen enkele manier consequenties zou kunnen hebben. Dan eventjes een compleet andere vraag, ook van een kijker. Echt super bedankt voor het insturen van de vragen trouwens. Ik vrees dat ik vrij weinig inzendingen krijg. Maar als je nog een soortgelijke vraag hebt, lijkt me super tof om binnenkort gewoon een vervolg te maken op deze video. Als het een klein beetje bekeken wordt en er een paar mensen een beetje enthousiast over zijn, wil ik heel graag een deel 2 maken waar ik lekker Harry Potter 2 speel. Of lekker een compleet andere game. Gewoon lekker van die games die voor mij echt gewoon een soort, ja, het zijn echt een soort therapie games ofzo. Ik zou oprecht niet kunnen leven zonder Harry Potter 1. Misschien toch wel iets van een zaak te maken voor... Nee! Voordat ik misschien een milde vorm van autisme heb, weet je dat. Maakt allemaal niet uit, als je maar gelukkig bent. Wat betreft mijn ADHD zou ik toch vooral zeggen dat het in mijn geval heel erg werkt als een kleine kracht of zo. Dat het juist een beetje helpt met heel breed associëren. Waardoor je gewoon de hele tijd van onderwerp op onderwerp door kan springen. Enige nadeel is dat je soms een verhaaltje niet helemaal afmaakt. Ik had het over dat jullie vragen gingen insturen, geloof ik. Ja, ik heb toch vaak dat ik bepaalde series heb die heel erg lopen op vragen. Denk aan dingen zoals Bang de Klootzak. Vind ik echt super leuk om te doen. Maar heel vaak, als je niet goed genoeg meteen in het begin heel duidelijk oproept dat mensen vragen moeten sturen, dan krijg je er niet genoeg. En het werkt heel goed om voorbeelden te geven. Dan komen mensen veel meer op ideeën. Alleen het probleem is dan dat heel veel inzendingen gaan gewoon heel erg lijken op de voorbeelden die ik al gaf, maar dan gewoon net ietsje anders. Dus ja, hier zijn de voorbeelden, denk ik, vooral alle vragen die ik tot nu toe behandeld heb. Dat, maar dan toch weer net heel erg anders. Ik had al een oproep gedaan op Instagram voor wat vragen. Daar ben ik nu jammer genoeg wel redelijk doorheen. Maar nog een paar kleine dingetjes. Maar ja, er zijn wel grote lijnen wel doorheen. Dus vanaf hier moeten we toch gewoon heel erg breed gaan associëren. Of af en toe eventjes pauzeren. Even eens een beetje het internet afstrollen. Van hey, wat zijn nou interessante vragen om een beetje slap over te lullen. Hoe google je ook zoiets? Ik heb geen enkel idee. Ik had in ieder geval 1 vraag nog van iemand. Die ging zo. Wat is een goede activiteit voor een eerste date? Vind ik best een leuke, dus daar kunnen we best een beetje over hebben. Ik heb dus ooit, ik wou zeggen horror date, maar het was echt alles behalve horror. Er was echt vrij weinig mis met de date, behalve dat, dit was via Tinder en ik had nogal hoog van de toren geblazen van ik ga echt een droomdate voor je, ik ga je verrassen, het gaat super vet worden en zo. Ik had bedacht, we gaan naar Texel, daar kun je namelijk een soort zeehondentocht doen. Dan ga je met een bootje, met een groep mensen, met verrekijkers. En dan zie je echt zoveel zeehonden zwemmen in de zee. Dat is echt superleuk. En dan kun je daar een tandem muren. Dan gaan we erheen fietsen en zo. Ik vond het echt wel een hele leuke, spontane eerste date. Maar het ding was, ik ging die meid halen bij het station. En toen had ik eigenlijk meteen, na een paar seconden, gewoon 0 klik. Dat je gewoon meteen denkt, ja, nee, gezellig of zo hoor. Maar ik voel deze date in principe niet heel erg. En dan? Wat is dan een beetje handig om te doen? Nou, je gaat hem wel gewoon afmaken, maar dan heb je jezelf dus wel gelokt in een hele dag
aan activiteiten. De nummer 1 tip is toch wel om je eerste date iets te doen wat je makkelijk kan afbreken. Doe lekker wat korts. Ik heb wel eens gehad dat ik met iemand gewoon diens hond ging uitlaten. Dan wandel je gewoon eventjes een half uurtje of een uurtje en dan ga je daarna weer uit elkaar. Dan kun je daarna weer lekker verder met je app of whatever. Dat werkt zoveel beter dan meteen urenlang samen dingen gaan doen. Ga een drankje doen en dan gewoon letterlijk een drankje doen. Gewoon 1 of 2. En ga daarna weer uit elkaar. Het hoeft niet per se meteen een dagje Efteling te zijn of zo. Of iets anders dagvullends. Voor de rest hierop aansluitend. Toch nog eventjes 1 keer de legendarische tip die ik ooit een keer gekregen heb. Altijd eerst even bellen. Je weet ook maar nooit of je een seriemoordenaar moet of zo. Maar gewoon iemands stem en hoe iemand gewoon overkomt als je met elkaar daadwerkelijk belt. Het is een beetje ongemakkelijk om te vragen van, hey, voordat we afspreken, kan ik even met je bellen? Maar het scheelt zo erg. Want dan kun je meteen uitvogelen of de vibe een beetje raar is en of je misschien beter niet af kan spreken. Kun je beter dan doen dan in plaats van dat je eerst al helemaal een date hebt bedacht. Voor de rest is een korte date goed. Wat je nog zou kunnen doen is hem mogelijk kunnen rekken. Dat je zegt, nou, ik heb het wel druk vandaag, ik heb nog toetsen en zo, moet nog huiswerk maken. Ik moet nog een deadline voor mijn werk, weet ik veel, moet mijn hond uitlaten. En als het echt heel erg leuk is en we wel langer blijven, dan kun je altijd nog zeggen van, nou, hey, ik heb mijn buurman wel eventjes of hij de hond wil uitlaten, weet je dan. Kun je op die manier toch nog verlengen. Maar als je dat niet wil, is er wel gewoon een soort makkelijke uitweg of zo. Dus, maar de vraag was natuurlijk, wat zijn leuke eerste date activiteiten? Ik ben zelf dus echt daadwerkelijk heel erg fan van de wandeling. Ik heb er een soort theorie achter. Mensen hebben dus veel betere gesprekken in de auto en tijdens het wandelen dan wanneer ze anders gesprekken hebben. Reden, in beide situaties kijk je elkaar niet aan. Ja, ik ben sowieso niet echt de grootste oogcontact fanaccount, maar je bent blijkbaar veel opener en praat veel makkelijker over dingen als je geen oogcontact maakt. Dat geldt in ieder geval voor veel mensen. Waardoor dus tijdens een wandeling je heel makkelijk elkaar kan leren kennen. Het is veel minder ongemakkelijk dan wanneer je recht tegenover elkaar zit. En misschien dat jij denkt, ik vind dat niet ongemakkelijk. Maar alsnog, je kan wat opener praten of misschien anders in ieder geval voor de andere partij. En ik vind het wat chill om gewoon lekker ergens mee bezig te zijn. Het is net zoals nu Harry Potter spelen. Oh, dit wordt echt geen 95%, vrees ik. Dat is heel erg jammer. Toch? Ah, nou, misschien. Oeh. 92%, ja, dat is zuur. Dat is heel erg zuur. Dus ja, sowieso natuurlijk de bekende bioscoop. Verschrikkelijk idee voor de eerste date. Hoe dat ooit ontstaan is als een soort popcultuur dingetje. Een bioscoop is echt een verschrikkelijk idee. Je wilt juist praten, toch? Het enige voordeel van een bioscoop is dat als je na de bioscoop nog wat gaat eten, kun je praten over de film. Maar ja, hoe lang wil je een filmanalyse gaan doen? Ik weet niet of je een soort video-essay YouTube-account bent en een half uur lang de hele film gaat plat analyseren. Analogieën zoekt, metaforen voor deze wereld. We leven in de maatschappij en zo. Nee, ik zou zeggen, houd het lekker simpel. Dat werd echt wel het beste. En vanuit het hele verhaal rondom eerste dates, misschien wel even leuk om in te gaan op mijn kleine persoonlijke theorie over waarom mensen vreemd gaan. Ik denk dat er 2 aspecten zijn. En dat de eerste toch wel is dat mensen soms in een relatie zich gewoon niet meer gewaardeerd voelen. Je wilt toch graag bevestiging. Het is heel fijn om te weten dat iemand jou leuk vindt. Misschien is dat wel waarom mensen zo lekker gaan op chicks regelen in de club. Of is het alleen maar een beetje zoenen. Zoenen is echt iets raars. Heel raar dat mensen dat zo ontwikkeld hebben, dat dat onze manier van affectie tonen is, met je monden zo door elkaar gaan roeren. Uiteindelijk is het niet per se onnuttig om met een random chick te zoenen in de club. Het is mij overigens nooit gelukt, maar ook vooral omdat ik niet heel veel in die setting te vinden ben. Maar ik ben ook heel slecht in dat specifieke stukje van die sociale dans doen. Ik kan best wel een prima babbel hebben of zo. Dat lukt allemaal wel. Het is nooit ongemakkelijk bij mij, maar dan daadwerkelijk overgaan in zoenen is gewoon altijd gedoe of zo. Ik heb echt wel eens gewoon gehad dat ik dan maar gewoon vroeg van, hey, heb je zin om te bekken? Ja, dat is dan ergens wel fijn, want je hebt wel meteen een soort die consentvraag gedaan. Sommige mensen die roepen nu een beetje wat wetgeving komt rondom dat je consent moet geven. Dat zeggen, ja, dan moet je helemaal een contract tekenen en zo. Dat is helemaal niet aan de hand. Uiteindelijk bestaan dat soort regels vooral omdat er gewoon gevallen zijn waar vrouwen aangeraakt worden op een niet fijne manier en dan niet echt hun mond open durven te trekken. Dat je dan achteraf kan zeggen van, hey, je had even iets moeten vragen. Gewoon eventjes vragen. Kan ook gewoon meermaals zeggen. Gewoon af en toe vragen, vind je het lekker? Is in principe al genoeg. Hè? Dat hoeft geen contract te zijn, maar gewoon even vragen, vind je het lekker? En als die persoon dan ja zegt, dan ben je goed bezig. Ja, in dat opzicht is alles behalve spontaan op die manier. Maar hey, het is beter dan niks. Ik weet dat ik ooit een date had. En dat was een eerste date. En dat was wel leuk. En ik wilde graag bekken. We zaten bij haar thuis en ja, ik ben gewoon super ongemakkelijk gozer. Het kwam er niet echt van. Zij ging op haar PlayStation allemaal willekeurige zooi aan me laten zien. Allemaal games en dingen. Ik denk, ja, ik had toch een soort deadline gezet van zo laat moet ik maar gewoon een keer naar huis gaan.
Toen op het einde heb ik toch ook maar een beetje gevraagd. Ze vroeg van, hey, wat vind je van de date? Wat vond je ervan? Of misschien vroeg ik aan haar, wat voor cijfer geef je de date? Toen zei ze, oh, dit. Toen vroeg ze aan mij, wat voor cijfer geef jij? Toen zei ik, ja, ik kan toch moeilijk zeggen wat voor cijfer ik het geef als we niet gezoend hebben. Toen zei ze, oh, is goed, ik pak even kauwgom. Ja, dit zijn niet per se dating tips van mij. Dit is echt, dit is niet heel cool. Maar hey, uiteindelijk is het eindresultaat wel bekken. Dus in dat opzicht, hè? Misschien moeten we in dit geval wel gewoon kijken naar het resultaat en niet naar de reis naar het resultaat toe. Het alternatieve scenario was dat ik nog een uur ongemakkelijk was blijven zitten en daarna naar huis was gegaan. Dus in dat opzicht best wel netjes. Andere vraag. Iemand had nog gevraagd, wat heeft het leven voor zin als je alleen maar aan het werk bent? Ik moet wel zeggen dat als we kijken naar de 40-uurige werkweek. En ja, als ik dan zie hoe weinig vakantiedagen sommige mensen hebben met hun werk, ik schrik daar echt wel een beetje van. Voor sommige mensen is hun hele leven wel echt gewoon zo'n beetje werk. En dan heb je nog een paar vrije dagen. Maar dan moet je ook nog naar de tandarts toe. En moet je naar de dierenarts. En moet je naar voetbaltraining. En moet je naar de verjaardag van die en die. Er blijft gewoon echt bijna niks over. Nou verwacht ik persoonlijk dat we in de toekomst echt wel heel snel gaan zien dat door AI zoveel banen gewoon vervallen. Dat de enige manier om ervoor te zorgen dat veel mensen nog werk hebben is gewoon is door mensen minder te laten werken. Momenteel ben je juist gigantische tekorten. Maar dat gaat op een gegeven moment gewoon flippen naar ja, een overschot. En ik ben ook wel heel benieuwd in hoeverre de leraar dan buiten schot zal blijven. Aan de ene kant dat je nou leraar zoals je persoonlijk contact. Dat wil je heel graag houden. Aan de andere kant, je kan best wel goed op een gegeven moment met een ChatGPT scheikunde leren. Dat je gewoon zegt, hey, ik heb deze opgave, ik snap hem niet. En dan zegt ChatGPT, oh, snap je wel dit? En dan zeg je, ja, snap je wel dit? Nee, dat snap ik niet. En dan wordt het gewoon netjes uitgelegd. Is deze uitleg duidelijk? Nee, wat snap je er niet aan? Uiteindelijk is dat veel efficiënter dan 20, 30 leerlingen in een lokaal gooien. En dat je maar één persoon hebt die dit hele proces kan doen. In plaats van een AI die gewoon binnen 2 seconden meteen antwoorden heeft op je vraag. Dus in dat opzicht ben ik heel erg benieuwd. En misschien dat we wel gigantische hervormingen gaan zien in het onderwijs. Ik denk dat ons onderwijs de afgelopen 30, 40, 50 jaar eigenlijk niet heel veel veranderd is. Het is nog steeds gewoon, je gaat naar lokaal toe, daar is een leraar, op een gegeven moment is er een keer een toetsje. Ja, misschien dat in de toekomst wel heel erg, eventjes doodgaan alsjeblieft, heel erg anders zal gaan of zo. Wat was de vraag ook alweer? Oh ja, wat het nut was van werken. Ja, nee, ik blijf het altijd heel interessant vinden om te kijken naar dus hele rijke mensen. Ik kom er toch weer uit bij iets wat ik heel vaak opperde, de geluksdiscussie, maakt geld gelukkig en zo. Ik vind dat heel interessant om te zien dat heel veel rijke mensen, neem een CEO of zo. Nou, je bent de CEO van een groot bedrijf, je hebt het goed voor elkaar. Die CEO's, moet je niet onderschatten hoor, ik wil het toch ervoor ze opnemen. Die werken zo gigantisch veel. De meeste CEO's werken gewoon 60, misschien zelfs 80 uur per week. Het is echt gewoon, terwijl je aan het ontbijten bent, zit je ook in een meeting. Gewoon de hele tijd. Ieder etentje wat je hebt, is een zakelijk etentje. Wel fijn dat etentje op de zaken, maar je bent wel altijd met mensen aan het praten over je bedrijf. Je moet je afvragen of je wel zo hoog wil opklimmen. Wil je wel CEO van een bedrijf worden? Want je gaat wel echt alleen maar leven voor dat bedrijf. Je kan niet zeggen, dat ga ik niet doen. Want dan is het bedrijf liever een CEO die dat wel doet. Ja, dan krijg je dat dus een beetje. En wat ik dan dus vooral heel interessant vind, is dat je dus heel veel mensen hebt zoals een CEO die bizar veel geld verdienen, maar ze doen er zo weinig mee. Ik blijf wat zo interessant vinden. Bijna al die mensen die zo'n mega mansion huis hebben met een zwembad en een heel mooi kookeiland. Maar mijn mooie vraag blijft toch altijd. Dat wil ik ook gewoon aan ze vragen eigenlijk. Wanneer heb je voor het laatst gezwommen in dat zwembad? Dat is het toch? Dat is de hele fucking essentie. Je werkt zo hard dat je een zwembad kan betalen. Misschien zelfs binnen een heel wellnesscentrum in je huis. Je hebt een fantastische keuken. Maar wanneer heb je voor het laatst dat werk gekookt? Oh ja, een beetje dat idee toch? Wat heb je dan eigenlijk aan al dat geld als je er niet van kan genieten? Aan de andere kant denk ik dat heel veel van die CEO's, die houden ook echt van hun werk. Die zijn geen CEO omdat ze dat salarisje zo graag willen. Ik denk dat ze ook ergens gewoon genieten van het stukje macht. Wat natuurlijk ook bij zo'n positie komt. Je bent gewoon een heel invloedrijk persoon. En dat is ook een bepaald gevoel wat een bepaalde waarde heeft. Ja, ik weet niet of ik dat helemaal kan relateren aan het livestream, maar misschien is het de aandacht die je eruit haalt of de voldoening van het bezig zijn met dingen maken. Ik denk dat ik momenteel ook wel een uur of 60 per week bezig ben met studie plus video's plus streamen. En daar heb ik eigenlijk ook, ik klaag daar totaal niet over. Het is denk ik vooral gewoon de truc dat je werk vindt wat je daadwerkelijk leuk vindt. En de meeste CEO's om een of andere reden hebben dat gewoon daadwerkelijk. Alleen jammer genoeg is het denk ik gewoon niet echt mogelijk. In een ideale wereld wel, maar het is gewoon niet echt mogelijk dat iedereen werk vindt waar ze ook gelukkig van worden. En werk vindt wat ze ook echt daadwerkelijk willen doen. Dat is natuurlijk wel jammer. Het is ergens wel gewoon tragisch dat er wel mensen zijn die iedere dag gewoon met tegenzin naar hun werk gaan.
Ja, dan zou ik zeggen, probeer ander werk. Maar ja, misschien vind je al dat werk gewoon ruk. Ja, dan heb ik daar voor de rest ook vrij weinig tips over. Behalve veel succes ermee of zo. Ik had zojuist heel eventjes de opname stilgelegd om eventjes wat onderwerpjes bij elkaar te rapen. En ik kon het niet laten. Ik wilde toch even weten, hoe ver ben ik ongeveer in de game? Iets zegt mij, je bent over de helft, maar ik dacht misschien die latere stukken zijn wat langer. Dus ik wist het niet echt. Ik heb even gekeken, de XL gameplay Harry Potter 1, die was 2 uur 52 minuten. En ik was nu op 1 uur 45. Ik ben echt al over de helft. Het is momenteel 3:30 morgens. Ik ga hem toch maar afmaken, ja. Het is super onhandig. Ik was echt zo goed bezig met mijn slaapritme fixen. Ook ja, toch wel vanuit mijn vriendin die toch zei van, hey gozertje, misschien is het toch handig als we iedere avond lekker samen naar bed toe gaan. Vervolgens gaat zij een paar dagen naar Berlijn en meteen komt het duveltje weer uit het doosje. Ga ik iedere avond toch gewoon weer langer door om nog meer dingen te doen. Ja, ik zou niet per se willen zeggen dat het destructief gedrag is ofzo. Ik haal er best veel uit. Ik zou zeggen dat ik momenteel de meeste lol heb die ik vandaag heb gehad. Ja, dat is oprecht voor geen enkele seconde gelogen. Ik denk dat ik nu van de hele dag het meest naar mijn zin heb. Want ik bezig ben met iets doen wat ik leuk vind. Ik maak ook nog iets. Dat is toch wel iets wat ik gewoon heel erg fijn vind aan YouTube-video's. Dat je iets maakt wat permanent is. Als ik een livestream doe, dan ja, meestal zet ik hem niet eens online. Het geeft mensen ook een beter gevoel van, oeh, het is urgent, je moet echt nu kijken, anders heb je het gemist. Ik vind het ook wel heel tof dat de YouTube-video's blijven gewoon staan. Vandaag nog was er een gozer die zei, ik heb vandaag 4 XL gameplays gekeken. Ik zei, oké, welke? Hij zei, Super Mario 64. Ik zei, maar die is 5 jaar oud of zo. Ja, maar die heb ik vandaag gekeken. Ik vind het een hele leuke gedachte dat ik gewoon op een gegeven moment in mijn bed lig. Of misschien zelfs tussen 6 planken. En dat mensen gewoon nog steeds, en misschien zelfs nu, misschien ben ik afgelopen week doodgegaan in een episch auto-ongeluk. Was wel vet. Ja, ben ik nu weer terug in mijn babyvorm. Ik voel helemaal niks, er is helemaal niks, allemaal leeg. En dan kun je alsnog deze video kijken. Dat vind ik een fijne gedachte. En om nog even één keer terug te komen op de dood dan. Op een gegeven moment was ik dus redelijk oké met de dood. Als ik gewoon opeens in mijn slaap met een shotgun door mijn kop geschoten zou worden, ja, ik zou het wel jammer vinden. Ik vind het leven momenteel toch wel heel leuk. Vooral recentelijk zit ik echt bizar goed in mijn vel. Maar daarvoor was het ook altijd wel prima, weet je. Dat was altijd wel gewoon een 6, maar dan voor altijd hunkeren naar gewoon een 8, 9 of een 10. Ja, dat is nou eenmaal bijna niet houdbaar. Je kan niet altijd gelukkig zijn. Ja, oh nee, te laat wordt toverd, dank je. Dat is helemaal een klein stressfactortje. Ik wilde ergens heel erg nuttigs heen. De dood, wat ging ik ook alweer zeggen? Oh ja, het volgende. Op een gegeven moment was het dus wel oké met het concept van in ieder geval dood zijn. Ik was niet meer bang voor de dood. Maar ik had wel nog heel erg de behoefte om herinnerd te worden. Gewoon het idee dat ze ergens een straat naar je vernoemen of zo. Of dat je ergens een soort hele mooie indruk hebt achtergelaten na je dood. Ik weet echt totaal niet waarom ik dat had. Op een gegeven moment kwam in één keer uit het niets het besef in Dalen. Daar heb je helemaal niks aan. Als ik dood ben, dan ben ik dood. Dan maakt het helemaal niet uit. Of mensen nog jarenlang over mij nadenken. Je kan misschien wel op argumenteren dat ik het wel fijn zou vinden als mensen dan goed over me denken. Weet je, het is minder leuk als je doodgaat en één keer blij dat je een kindermisbruiker bent of zo. Dat is redelijk ongewenst. Aan de andere kant zou je ook daarvoor zelfs nog een stap verder in het accepteren. Dat zelfs dat oké is, want ik ben het toch niet meer. Maar blij zijn dat het niet tijdens mijn leven uitkwam, dan bof je ergens nog best wel hard. Ik ben benieuwd hoe jij erover nadenkt. Heb jij momenteel het gevoel alsof je nog herinnerd wil worden, of alsof je graag goed herinnerd wil worden, of boeit je dat eigenlijk allemaal vrij weinig? Misschien is voor sommige mensen wel nog een soort reden om beter gedrag te vertonen. Ja, daar kan ik daar natuurlijk vrij weinig tegen inbrengen. Ga lekker door. Slaat in principe nergens op, maar als het voor jou werkt en je een beter persoon wordt, dan gewoon lekker doorpakken. We gaan even door naar een andere vraag. Ik had een vraagje van een kijker. Wat zou je in je leven achteraf anders hebben gedaan? Nou, ik kom toch een beetje uit dat heel veel punten leiden tot dit nu. En dat is wel nice. Maar ben ik? Achteraf. Ik vraag me af of dit een valstrik was van Snape. Het was wel een valstrik van Snape, ja. Wel knap dat je niet je benen gebroken hebt overigens. Als ik één ding anders gedaan zou hebben, is het denk ik oprecht gewoon vanaf de eerste seconde dat ik bezig was met online dingen. Ik wist natuurlijk niet dat het zo groot zou worden. Gewoon van altijd gewoon liegen over mijn naam. Niet zoals wat Gamie Neer heel lang had. Hij had gewoon zijn achternaam geheim gehouden. Of zelfs zoals Link Tiger, die heeft heel lang zijn voor- en achternaam geheim gehouden. Super slim.
Ja, dat scheelt, maakt het zoveel moeilijker voor mensen om je adres te vinden, weet je. Heb ik dat verhaal überhaupt ooit verteld? Ik had op een gegeven moment een beetje ruzie met mensen online. En toen heb ik dus een paar coke dealers aan mijn deur gehad. Dat was erg onhandig. Die gingen dan dingen bestellen vanuit Rotterdam helemaal naar Heergewaard. Dat is gewoon een uur rijden voor een paar grammetjes. En dan stonden ze aan mijn deur. En dan, ja, deed niet open. En dan gingen ze zeggen van, oh, ik zie, je bent buitenlander of zo. Gooi maar ruiten in. Anders ging ik proberen die gasten te fokken om gewoon mijn shit kapot te maken. Nou scheelde dat de meeste van die gasten durfden niet aan te bellen, want ik had de videodeurbel. Voor het eerst dat ik echt goed profijt heb gehad van zo'n soort beveiligingssysteem. Maar dat soort dingen zorgen er wel voor dat je gewoon wat minder veilig voelt in je huis. En vooral mijn vriendin had daar gewoon heel erg last van. Mij boeide het allemaal niet zoveel. Weet je, af en toe pizza aan de deur. Desnoods een boze coke die er op een gegeven moment was de grootste prank. Hadden ze een iPhone te koop gezet op Marktplaats, op mijn adres. En al die advertentiemensen ook allemaal gereageerd. Allemaal gezegd, kom maar halen, kom maar halen, kom maar halen. Ik heb denk ik in één dag 10 mensen aan mijn deur gehad die allemaal een iPhone wilden. En een van hen was echt gewoon, ja, ik zou dat wel zeggen, laagbegaafd. Die was gewoon boos op mij. En ik zei, maar gast, wat wil je dat ik doe? Ik heb geen iPhone 14. Ja, sorry, we hebben nu een soort bol.com waardebon of zo. Omdat je naar mijn huis gereden bent. Die gozer kwam ik echt wel van ver, hoor. Die kwam helemaal uit Friesland of zo. Ik snap dat je boos bent, maar je moet niet boos zijn op mij. Ik heb hier ook niet voor gekozen. Ik vind het zelf eigenlijk actief super kut. Dus ik weet niet waarom je een keer zo nadoet tegen mij. Nou, dat allemaal meenemen zou ik dus achteraf, als ik denk aan al die dagen dat ik mij zo heb misdragen, tijdmachine, dan zou ik toch zeggen dat ik, weet ik veel, Bart Berends ben of zo. En ook dat mensen toch gewoon volledig geloven, hè? Gewoon een Facebookpaginaatje, alsnog ergens op een niet bestaand adres te vinden of zo. Dat het gewoon voor altijd mijn geheim blijft, dat eigenlijk niet mijn naam is. Dan moet ik zeggen dat ik kan heel slecht geheimen bewaren. Ik heb zelfs deze video een aantal dingen verteld waarvan ik eigenlijk zei van, ik ga dat nooit vertellen, maar het is ondertussen zo lang geleden. Dat ik, nou ja, vooruit, maar kan wel. Waarschijnlijk had ik na een paar weken al gezegd, dat is helemaal niet mijn naam. En dan gaat het wel hard. Momenteel doe ik nog best wel mijn best om mijn stageschool geheim te houden. Aangezien mijn vorige stage, die ik niet afgemaakt heb omdat ik ontslagen werd. Ik denk dat het ook wel deels kwam dat er heel veel olie op het vuur gegooid werd. Omdat ik gewoon mijn uitspraak over de stage en mijn ontevredenheid erover tijdens mijn streams. Dat was op een gegeven moment een incident. Ik had het telefoonnummer gelekt van een collega op stream. Toen kreeg ze een appje van iemand met, hey, ik heb je telefoonnummer gelekt. En toen ging ze mij appen van, yo, iemand appt mij in één keer, wat is dit? En ik snap best dat ze dat heel eng vindt. En ik zei, ja, dat is één persoon, weet je. Hij valt je alleen maar lastig in een poging je te helpen. Hier blijft het bij, ik heb alle banden gewist. En ik denk dat dat incident op zich niet per se de reden was waarom ik ontslagen was. Alhoewel ze zei toen wel, ik ga doorspelen naar de directie. Het hielp ook niet mee dat ik volgens op stream daarop verder ging. Van, wat hebben ze nou weer moeilijk te doen? Dat soort dingen ook heel erg focaliseren. En dan zei ik ook dingen van, ja, als de stageschool vraagt van je moet kiezen of livestreamen of de stage, dan kies ik sowieso het livestreamen. Ahoe, ahoe. Ik heb zo'n idee alsof toen de tijd was best wel bekend op welke school ik stage liep. Ja, dat was toevallig ook mijn oude middelbare school, lekker makkelijk. Ik heb wel het idee dat er gewoon iemand was die gewoon vervolgens allemaal van dat soort clipjes naar die school doorstuurde. Ander incident wat ik nooit heb verteld, die literatuurscriptie waar ik het eerder over had, de milieuscheikunde. Super hard aan gewerkt, op een gegeven moment ingeleverd. Ik had hem ook op stream laten zien, nog even de voorkant van het verslag, want ik was er trots op. En grote fout, op de voorkant van het verslag stond de naam van mijn begeleider. En die kun je gewoon in Google rammen met Vrije Universiteit erachter en dan vind je gewoon zijn mailadres. En vervolgens stuurde die persoon een mail naar mijn begeleider met, hey Kareltje, Rick hier, ik ben echt teringstoond. Wat voor cijfer heb ik voor een verslag? En dan leek het dus op het kwam van mijn mailadres. Nou, ik moest het allemaal weer goed gaan lullen, werd super verwarrend, want hij bleef ook mails krijgen van het andere mailadres. Ja, sindsdien heb ik wel geleerd dat het soms best handig is om mensen op het internet niet dit soort dingen te laten weten. Dan kun je toch beter iets geheimzinniger doen. Dus momenteel doe ik nog een kleine poging om geheim te houden waar ik dan precies woon. Weet je, daar gaat je helemaal niks aan. Als je echt je best doet, kun je het gewoon vinden. En ik ben ook wel gewend dat ik daar wat gezeik mee krijg. Dus in dat opzicht, ik heb er nu toe nog geen pizza aan de deur gehad. Uiteindelijk is het ook vooral mijn vriendin die daar meer last van heeft dan ik zelf. Maar ja, ik denk dat het wel gewoon handig is om dat soort dingen geheim te houden. Maar wat ik dus zei, het lekt altijd. Ik kreeg ondertussen al gewoon mensen in mijn stream die gewoon enkel in de chat dan zeiden de naam van de school waar ik stage geef. Dat zijn dan sowieso leerlingen van die school. Die vinden dat leuk van, hey, is het bij mij op school, is die streamer. Die vinden het dan leuk om het even te laten zien. Maar ze snappen niet dat ze daarin het hele stageproces voor mij een stukje onhandiger maken. Ik heb wel aan het begin van de stage meteen heel duidelijk gemaakt aan de school van, hey, dit is de situatie, dit is wat er zou kunnen gebeuren als je ooit een keer hele rare mailtjes krijgt van mij of een rare berichten krijgt. Alsjeblieft,
Alsjeblieft, neem gewoon eerst even met mij contact op. Voordat we dat soort dingen meteen verder escaleren. Misschien is het toch net heel iets anders. Kan dat nog een beetje nuanceren en zo. Daar leken ze toen de tijd heel erg begripvol voor te zijn. En voor de rest momenteel gaat het gewoon echt heel erg goed op die stage. Het enige nadeel is dat het gewoon wat verder weg is van waar ik nu woon. Er is één school die... Ik kreeg toch al een beetje wat informatie van waar ik woon. Die dichterbij zit dan de school waar ik nu lesgeef. En dat is de andere stageschool waar ik dus ontslagen ben. Ja, ik hoop stiekem, als ik klaar ben met deze opleiding, dat ze me daar gewoon willen hebben. Dat zou eigenlijk wel heel chill zijn. Ik heb nieuwe Rick. Deze keer kan hij wel zijn stage gewoon afmaken. Dus hey, nieuw jaar, nieuwe ik. Dat zou eigenlijk wel chill zijn, dus iets minder ver rijden. Dus wie weet. Ik geloof dat bij een huidige school best wel vaak gebeurt het als je een leraaropleiding doet. Dat was niet zo slim. Dat ze gewoon meteen daarna een vaste positie aanbieden. Vooral wat aan leraren scheikunde, dat zijn er niet heel veel van hoor. Nee, als ik momenteel kijk bij dat vak didactiek wat ik eerder zei. Dat groepje studenten, leraren, scheikundes. We zijn nu met 6 man of zo. En de helft van die mensen doen de minor tijdens de bachelor scheikunde. Wat inhoudt dan... Doe je een half jaar, doe je het, 30 studiepunten. En dan ben je meteen bevoegd, gewoon voor de rest van je leven, om onderbouw scheikunde te geven. Wat trouwens wel een beetje bullshit is, want onderbouw scheikunde is eigenlijk gewoon het vak NASC of science. Dan mag je net gaan uitleggen wat dichtheid is. Dat is, heeft amper wat met scheikunde te maken. Ik vind het eigenlijk bijna jammer dat je niet ook eventjes 4 VWO mee mag pakken en 4 HAVO of zo. Het is net niks of zo. En ik geloof zelfs, het is echt helemaal bizar, als je dus de HBO-opleiding leraar scheikunde doet, dus gewoon een 4 jaar lange opleiding, dan is dat ook wat je krijgt. Dan mag je net zoveel les geven als iemand die gewoon de bachelor scheikunde doet van 3 jaar, met dus dan in een half jaar leraar. Dus mag je dezelfde klasse les geven? Ik vind het bijna oneerlijk gewoon. Ik moet wel zeggen, ik heb in principe 5 jaar scheikunde gestudeerd en dan nog een jaar die leraargraad op. Dus dat is wel 6 jaar studeren versus de 4 jaar HBO-opleiding. Maar ik heb daar voornamelijk heel veel scheikunde dingen geleerd die ik helemaal niet nodig heb om een goede docent te zijn. Dus ja, dat interessant hoe dat werkt. Heel wat anders. Ik kan dan wat tips voor het verbeteren van je mentale gezondheid. Ja, dit is een beetje... Het zijn allemaal inkoppertjes, maar ik wil ze toch altijd gewoon even 1 keer benadrukken. Want het blijft echt gewoon de basis en sommige mensen zijn er gewoon niet van op de hoogte. Het schijnt dus zo te zijn, heb ik vernomen, dat als jij naar de psycholoog gaat, want... Je zit niet zo lekker in je velletje. Niks mis mee. Alsjeblieft, doe dat. En dat is een van de eerste dingen die ze toch gaan vragen. De heilige driehoek. Dat is, beweeg je genoeg? Slaap je genoeg? En eet je een beetje goed? Gewoon die 3 dingen hebben zo'n gigantisch groot effect op je mentale gezondheid. En het probleem is natuurlijk dat... Het werkt niet echt lekker mee. Zeg maar, als je niet lekker in je vel zit, ja, dan blijf je heel vaak gewoon de hele dag in je nest liggen. Ga je volgens heel kut voelen dat je de hele dag in je nest ligt, dan wordt er ook niet bewogen. Als je niet lekker in je vel zit, dan ga je niet de moeite doen om iedere dag een gezonde maaltijd te koken. Zelfs niet met zo'n lekker HelloFresh box, die link je in de beschrijving mee. Ja. Dus het is heel moeilijk, maar uiteindelijk is het wel belangrijk om te beseffen dat dat wel echt de kern is. Dat dat de 3 dingen zijn. Dan moet ik zeggen dat slapen, dat was me echt heel erg aan het lukken de afgelopen paar weken. Maar dat gaat momenteel echt wel weer een heel stuk minder goed. Jammer genoeg, ik ben wel echt blij dat ik niet meer heb. Want ik laatst had dat ik gewoon echt iedere dag 3-4 uur sliep. Deze keer wordt het wel 3-4 uur slaap, maar voor een heel goed doel. Ik ben meteen weer zo blij dat ik gewoon in 1 dag... Ik heb gewoon en vandaag, ik ben denk ik 9 uur lang van huis weg geweest voor college. Vervolgens heb ik ook nog eens 4 uur gestreamd. En dan ben ik 5 uur bezig met deze video. Wat voor werkdag heb je dan? Dus 9 uur plus 4 is 13 plus 5. Dus 18 uur gewerkt vandaag. Ik blijf het stom vinden om het werk te noemen overigens. Het is geen werk. Ja, ik wil zeggen, misschien krijg je niet eens voor betaald. Misschien heb je net dikke pech. En dan ja, het ding is een beetje dat ik zeg in dit soort video's best wel veel dingen. Bepaalde woorden en zo die niet helemaal gewaardeerd worden. Dingen zoals rond jezelf kan maken tot verdovende middelen. Dat zijn toch dingen waar ze toch nog wel eens voor de grap willen zeggen. Nou, de hele video kan gewoon geen inkomsten krijgen. Dus ja, dan is het toch vooral gewoon lekker hobbymatig. Wat ging je nu weer vertellen? Oh ja, tips voor de mentale gezondheid. Ja, ook dit heb ik al eens eerder herhaald hoor, maar als ook maar 1 persoon hier ook maar een klein beetje wat aan heeft, dan is dat al echt een wereld van verschil. Dus daarom wil ik hem toch nog gewoon even 1 keer erin rammen. Tip is namelijk de volgende. Hele kleine doelstellingen en die iedere dag halen, werkt zo gigantisch motiverend. Ik weet nog dat Tim Hofman op een gegeven moment rond de corona had hij een podcast om een beetje jongeren een beetje te motiveren en een beetje erbij te houden en zo. Daar vertelde hij iets over een of andere legersergeant of zo.
En die zei dat al zijn troepen, die moesten altijd in de ochtend als ze wakker werden hun bed opmaken. En de gedachtegang erachter was dan, je wordt wakker en je hebt meteen iets gedaan. Voor je gevoel, ik heb wat gedaan vandaag, ik heb mijn bed opgeruimd. Ik heb zelf een hekel aan opruimen, maar als ik het doe, zelfs gewoon even een paar troepjes, zet even iets in de vaatwasser, doe even een afwasje. Wat is het verstand? Gewoon ook maar de kleinste taak doen, geeft al zo'n voldoening, dat juist als je heel erg zit met dat het heel moeilijk is om vooruit te komen en je voelt je helemaal nutteloos. Het is je totaal niet gegund, maar gewoon dat soort kleine dingetjes. Neem jezelf voor, ik ga iedere dag 10 minuten wandelen. Probeer dat ook meteen te doen zodra je wakker wordt. Als je een keer je bed uitkomt, ga meteen even die 10 minuten wandelen doen. Oh, dat is niet heel erg goed. Heb je dat in ieder geval alvast meteen gedaan? Wat je dan meteen kan doen als je wat meer advanced wil doen, is wat ze noemen het kettingen. Doe dan en 10 minuten wandelen en meteen daarna even douchen. Maar dat is natuurlijk wel al, hè. Je moet niet meteen te veel hooi op je vorkje nemen. Begin desnoods gewoon lekker met iedere dag 10 minuten wandelen. Harry, ik moet nodig hebben je 10 minuten wandelen, want ik ben zojuist weer omvergedonderd. Dus ja, dat is in ieder geval de tip die ik je bij deze heel graag mee zou willen geven. Zet gewoon wat hele kleine doelstellingen voor jezelf. En het halen daarvan kan al zoveel voor je doen. Gewoon dat je voor je gevoel niet compleet nutteloos bent geweest. Ik weet nog toen Bardo op een gegeven moment in de kliniek zat voor zijn marihuana-verslaving. Toen heb ik hem aangeraden, begin met Duolingo. Gewoon iedere dag eventjes een paar lesjes Spaans. Dan heb je toch al voor je gevoel iets gedaan. Je bent slimmer geworden, je hebt iets geleerd. Ik ben ook echt wel heel groot aanhanger. Wel heel mooi als docent. Een dag niet geleerd is een dag niet geleefd. Toevallig vandaag vroeg iemand in mijn stream nog van, hey, wat heb jij vandaag geleerd? Ik vond het wel leuk dat ik gewoon echt iets op kon noemen. Een paar dagen geleden heb ik een nieuwe Wikipedia-aflevering gemaakt over cd's. En toen heb ik me opeens helemaal verdiept in het wereldje van wat is nou het verschil tussen een cd en een cd-rom en een cd en een dvd. En wat is het verschil tussen een dvd en een video-cd? Ja, die bestaan. Of nou, hebben bestaan. Ik haal er zelf heel veel uit. Gewoon als ik al iets geleerd heb op een dag, heb ik echt al voor mijn gevoel iets bereikt. Ik ben ietsje slimmer geworden. Die kennis kan ik weer gebruiken als ik nooit mee mag doen met de slimste mens. Ja, toch? Hey, je zou maar een keer bij zo'n pubquiz zijn of zo, waar je de persoon met de meeste goede antwoorden een rondje bier krijgt of zo. Dan zijn dat soort dingen mooi meegenomen, toch? Dus even kijken hoe het gaat bij de trollen, man. Ja, vooral wel trollig. Weet je wat? Fuck it, ik heb er eventjes een klein beetje heel kort over nagedacht. Ik denk toch na dit gevecht eventjes mijn bedje ga opzoeken. Ik vind het aan de ene kant heel mooi om er zo van één groot opname geheel van te maken. Aan de andere kant, ik moet gewoon nog eventjes een paar leuke kijkervragen scoren. Anders dan ben ik toch steeds slapper aan het lullen. Dat was wel een beetje het idee. Eigenlijk was het idee van deze video zelfs om helemaal niks op te schrijven en er van tevoren in te gaan. Maar ik merk toch dat ik het wel heel fijn vind. Geeft toch een soort rust als je gewoon een paar dingen hebt waarop je terug kan vallen. Ik heb echt gigantisch veel dingen verteld in deze video die niet op de planning stonden. Ik wilde bijna weer een soort onzekerheid uiten. Dat, ja, weet ik wel. Misschien praat ik iets te veel over mezelf of zo. Nou ja, als je nu kijkt, vind je het waarschijnlijk wel best. Stop daarmee in ieder geval. Dat is geen goed gedrag. Ik weet nog dat meestal laat ik dit soort video's editen door een editor nu. En toch een soort fijn inzicht dat ja, als je normaal gesproken de hele video terug gaat kijken, een gameplay van 4-5 uur of zo. Dat zijn toch 4-5 uur dat je niet of met je vriendin lekker leuke dingen kan doen of kan streamen. Dan kun je beter iemand gewoon een leuk bedrag betalen om het voor jou te editen. Dus efficiënt met je tijd opgaan. Als je dat op een gegeven moment steeds groter doet, heb je een bedrijf of zo. Dat heb ik dan weer niet. Maar ik heb ondertussen iemand voor de thumbnails, ik heb iemand voor de edits, ik heb iemand voor de andere edits. Het voelt wel heel goed om voor het eerst een beetje. Ik heb heel lang gewoon niet gedurfd om werk uit handen te geven. En dit soort dingen edit ik ook lekker zelf hoor. Want het is echt een paar heel kleine hoeveelheid knipjes. Dus dat vind ik het allemaal dikke prima. Maar zo meteen even slapen. Ik kan nog een klein beetje doorlullen. Wat ik vooral zo leuk vind aan school nu ook, is dat ik zoveel dingen zo anders zie ofzo. Ik zie wel echt hoe anders ik was op de middelbare school. Ik zie ook vooral heel erg in dat toen ik zelf op de middelbare school zat, had ik niet heel veel respect voor mijn leraren. Dat is echt iets wat je krijgt. Misschien heb je dat ook zo ervaren. Dat komt na de middelbare school. Na de middelbare school zie ik, oh, deze leraren hadden zo erg het beste met me voor. Dat waren zulke fijne mensen. Op dat moment zijn het gewoon die klootzakken die je altijd iedere keer huiswerk aan het geven zijn. Nou, misschien is dat herkenbaar. Laten we even gaan die potje squirtball afmaken. En voor de rest vind ik het echt heel tof dat ik juist heel veel dingen nog een beetje kan zien vanuit dat leerlingperspectief, toch? Ik was over het algemeen gewoon best wel een moeilijke leerling. En ze zeggen dus best wel vaak dat de moeilijkste leerlingen maken de beste leraren. Nou, als dat waar is, dan hebben we het hier over een potentiële leraar van het jaar. Nou, dat, momenteel valt er nog een hoop op of aan te merken aan mijn lesgeven. Maar we zijn aan het leren, dat is vooral belangrijk. Ik merk echt dat ik steeds beter word. En dat is natuurlijk weer gigantisch motiverend. Over beter zijn gesproken, zo eventjes gratis.
Die snaai uit de lucht gegrepen. Ik ga even lekker slapen en dan morgenavond maak ik dit even af. Dat is helemaal prima, daar is niks mis mee. En dan sta ik morgen weer lekker fit op mijn stage. Super bedankt. Ja, dat soort auto voor het kijken van deze video. Echt heel tof dat je kijkt. En ik hoop dat jij ook een fijne avond, dag of whatever leven hebt. Tot zometeen. Hey, daar ben ik weer. Ik had eerlijk gezegd vandaag een beetje een kutdag. Ja, nou, de dag zelf was in principe wel oké, maar ja, ik sloot gewoon een beetje af met wat ik eerder een beetje beschreef. Dat je gewoon een soort neerslachtig gevoel hebt wat je niet echt kan plaatsen. En ik heb dat eigenlijk bijna nooit. Gisteren had ik juist echt totaal tegenovergestelde. Een soort hele hoge mate van, ja, willekeurige blijdschap. En ik moet eerlijk zeggen dat ik dat sinds ik aan de medicatie zit voor mijn ADHD iets meer heb. Dat ik gewoon wat meer hoge pieken en diepe dalen heb. En eerlijk gezegd zou ik nu zeggen dat ik dat als iets positiefs zie. Voornamelijk ook wel omdat ik meer pieken heb dan dalen. Ik heb ook al wat kijkers gehad die echt zeiden dat ze op een gegeven moment gewoon met die shit gestopt zijn. Omdat ze dus ja, ook een beetje dat hadden, maar dan vooral de negatieve kant op. Dus zeker iets om in de gaten te houden in ieder geval. En we doen momenteel het filter gedeelte van de game. Ik ga gewoon meteen zeggen, dit vind ik het minst leuke deel van de hele game. Ja, daar ga ik gewoon meteen even heel eerlijk over zijn. Voornamelijk omdat, ja, je kan hier daadwerkelijk nog wel een beetje gepakt worden. En dan moet je best wel grote stukken opnieuw doen. En voor de rest is het gewoon een beetje saai. Ja, een beetje sneaken en zo. Het is niet echt mijn ding. Voor de rest wel grappig om te vertellen dat dit deel van de game is echt letterlijk mijn jeugd. In de zin dat dit is hoe ver ik kon komen in de game. Dit stuk kon ik nooit halen. Eerder was het al echt veel eerder in de game. Gewoon de Flipendo-uitdaging. Helemaal aan het begin heb je een stukje waar je een beetje tussen van die bewegende platformen moet springen. Dat haal ik nu echt met twee vingers in mijn neus. Maar ik had vroeger zo geen geduld. En ik vond het eng of zo om dood te gaan. Waardoor ik, ja, na twee keer doodgaan waarschijnlijk ook gewoon opgaf. Dat klinkt wel een klein beetje als hoe ik was. En ik kan me nog herinneren dat ik een meisje in mijn klas had. Sophie heette ze. En wij speelden heel vaak samen de Harry Potter games. En zij kon dit wel. Ik had zo'n bewondering voor die meid. We hebben uiteindelijk ooit nog een keer verkering gehad. Ik heb het vaker verteld, was mijn tweede verkering wel. Echt, ik had meer race op de basisschool dan op de middelbare school, zou ik zeggen. Echt, groep 7 en 8 waren mijn wilde jaren. En daarna is het tot en met de 4e of de 5e echt precies helemaal niks meer gebeurd. Even kijken, waar moeten we nu ook weer? Nou, hier zijn. Ja, ja. En toen op een gegeven moment hadden we een relatie. Was het idee in ieder geval. Maar ja, wat is nou echt een relatie in groep 8 of groep 7 of zo? Voor mij deed ik er ook niks mee. Want ze vroeg gewoon, wil je verkering? Ik zei, ja, is goed. En toen niks mee gedaan eigenlijk. En toen een paar maanden later gaf ze mij een kaart met een plaatje van Fildur erop. Het was een Harry Potter kaart. En daar zei ze van, ja, het ligt niet aan jou, het ligt aan mij. De relatie eindigt hier. Ja, erg terug. Denk ik nog steeds iedere dag over na. Dat valt reuze mee, maar ik moet wel zeggen dat iedere keer als ik dit stukje van de game speel, dan denk ik toch eventjes aan Sophie. Ik heb die meid al, sinds de basisschool niet meer gezien. Dat is toch wel knap. Ik ben heel benieuwd hoe het nu eigenlijk met haar gaat. Ja, misschien moet ik er gewoon een keer connecten. Dat is heel raar. Hey Sophie, ik speel ieder jaar de Harry Potter games. En dan denk ik ieder jaar heel eventjes aan je. Ik zou niet eens meer weten hoe die meid eruit ziet. Hoe die meid klinkt. Dat is sowieso iets wat misschien over het, ja, thema overlijden. Ik kom net iets te vaak voor in deze video, maar ik wil het toch even aanhalen. Ik heb het ook vaker gezegd in video's, maar het blijft echt iets waar ik ook geregeld nog mensen over in mijn DM's krijg die zo blij zijn dat ik het ze verteld heb. Dus ja, in deze video was toch een beetje om je misschien nog wat nuttige adviezen te geven. Het is dus echt zo dat als iemand eenmaal overlijdt, dat je heel snel vergeet hoe ze klinken. Ze herkennen van de foto geen enkel probleem, maar hoe ze klinken, dat vergeet je dus heel snel. Dus daarom vraag ik mensen vaak van, hey, alsjeblieft, als je binnenkort een keer bij je oma bent, vraag gewoon, hey oma, mag ik een stukje van ons gesprek gewoon even opnemen? Je vertel me lekker iets over vroeger of zo, boeit me eigenlijk allemaal niet zo heel veel wat je vertelt, als ik het maar mag opnemen. Hoef je niet eens per se te zeggen dat het is dat als ze op een gegeven moment overlijdt, dat je nog iets van haar stem hebt, want waar ga je anders je oma's stem vandaan halen? Echt heel erg fijn om te hebben. En daarbovenop dus gewoon de algemene tip om een foto te maken. Gewoon met iedereen van wie je houdt. Ik denk dat er echt gigantisch veel mensen zijn, waaronder ikzelf. Ik maak best wel veel selfies, maar nooit met mijn moeder. Dat is gewoon niet echt iets wat ik doe. Even een keer gezellige foto met mijn moeder. En ja, voor hetzelfde geld is ze er opeens morgen niet meer. En heb je gewoon geen enkele leuke foto samen. Dat is zoiets gigantisch zonde. Natuurlijk, uiteindelijk is het 1 ziljoen keer erger dat je je moeder kwijt bent. Maar het is toch heel erg fijn om te hebben of zo. Het is zo'n kleine moeite.
Dus ik zou toch nog eventjes één keer op het hart willen drukken. Alsjeblieft, doe het niet voor mij, doe het voor jezelf. Ga eventjes achter die geluidsopnames aan en regel eventjes een leuke foto. Nu ik toch al een klein beetje aan het vertellen was over mijn jeugd, is het misschien wel leuk om nog één klein dingetje daaruit een beetje uit te lichten. En dat is voornamelijk hoe ik was als kind. Ik was echt een redelijk raar kind. Volgens mijn moeder misschien wel een beetje, experimenteel of zo. Ik vond het toch wel leuk om met mensen te fucken. Misschien ergens bijna sociopaat, maar dan is het later in mijn leven een beetje rechtgetrokken. En volgens mijn moeder ging ik wel eens gewoon naar een feestje toe. Ging niet naartoe hoor, dat was niet een bewuste keuze. Ik werd gewoon meegenomen naar een familieverjaardag of zo. En dan moet je iedereen even een handje geven. En dan deed ik zo, handje, handje. En die derde persoon, die sloeg ik gewoon in zijn gezicht. En waarschijnlijk ook gewoon een beetje om element of surprise, verrassing. En misschien om een beetje gewoon te peilen, hoe reageert zo iemand daar dan op? En mijn moeder heeft wel eens verteld dat bij de slager je dan zo'n machine waar je zo'n nummertje trekt. En dat mijn moeder me heel even kwijt was en dat ik dan gewoon zo die hele rol eruit aan het trekken was. En voor de rest, wat ze heel vaak over me zei, wat ik wel heel leuk vond altijd om te horen, is dat ik als kind al heel erg benieuwd was hoe dingen werkten. Als ik dan in de zweefmolen zat of zo, dan was ik niet bezig met genieten. Maar zat ik gewoon de hele tijd te kijken naar de binnenkant van die zweefmolen. Hoe draait dit ding nou eigenlijk? Dat is denk ik alweer een hele goede eigenschap. Nieuwsgierigheid is denk ik ook een manier waarop je kennis verwerft of zo, toch? Er zijn zoveel dingen waar naar mijn mening mensen veel te weinig bij stilstaan. En als er een eigenschap is van mezelf die ik van mezelf wel redelijk kan waarderen, is het toch wel dat ik niet zo goed ben in jumpmaps. Nee, dat ik dat soort dingen toch wel dan probeer op te zoeken, weet je. Gewoon eventjes een voorbeeldje. Iedereen weet dat een flamingo op één been staat. Dat is geen staatsgeheim. Maar gewoon, ik denk dat misschien wel 80% van de Nederlanders niet weet waarom. En ook nooit even dachten van, maar wat gek eigenlijk. Bijna alle beesten die twee benen hebben, die staan ook altijd op twee benen. Dus waarom doet de flamingo dat eigenlijk? Gewoon mensen die dat niet eventjes een keer gaan opzoeken of zo. En ja, dat is dan misschien een positieve eigenschap die ik heb. Ik wil er sowieso een beetje over eigenschappen praten. En dan ook een beetje kijken naar de wat negatievere eigenschappen die ik heb. Ik denk dat ik ook al door deze video heen een aantal besproken heb. Maar eerst eventjes gaan. Ik bespaar je de Google search. Waarom staat een flamingo op één been? Dat is omdat ze staan vaak in water. En daardoor verliezen ze heel veel warmte. En als ze maar met één been in het water staan, verlies je maar de helft van de warmte. Dat is eigenlijk gewoon het trucje. Het is niet iets heel mega ingewikkelds. Maar het is wel best wel kut eigenlijk om een dier te zijn dat altijd buiten leeft. Lijkt me wel koud of zo. Wel benieuwd hoe het is om een flamingo te zijn of zo, om veren te hebben. Ik was nog een beetje aan het kijken voor extra vragen. Ik had alle vragen die ik nu toe gedaan had, dat ik in ChatGPT gegooid en gewoon gezegd, meer vragen zoals deze. En dan kreeg je wel echt van die standaard dingen. Wat zou je doen als je een miljoen zou winnen? Waarop mijn antwoord al gewoon heel saai is. Ik zou het voornamelijk, ik zou mijn hypotheek afbetalen en ik zou een deel lekker in aandelen stoppen of zo. Misschien super lullig twee pandjes kopen en die lekker verhuren of zo, weet je. Ik heb echt een hekel aan huisjesmelkers, maar ik snap het volledig. Het is gewoon gratis geld. En dan kun je de rest van je leven gewoon lekker chillen. En dan hoef je daar geen zorgen om te maken. Dat lijkt me echt fantastisch. Maar een vraag die een beetje in die hoek zit, die ik wel kan waarderen, is toch de cliché. Als je een dier zou mogen zijn, welk dier zou je dan zijn? En ik heb toch ook wel het idee alsof het antwoord heel logisch is. Je moet sowieso een vogel zijn, toch? Ik ben gewoon heel benieuwd hoe het is om te vliegen. Ik ben ook wel benieuwd hoe warm heeft een vogel het nou? Hebben ze gewoon altijd koud? Ik bedoel, vroeger, voordat we centrale verwarming hadden, kan ik me voorstellen dat de vroege mensen hadden het ook gewoon altijd koud. Gaat het dan op een gegeven moment zo van normaliseren? Heb je dan eigenlijk niet meer koud? Is dat gewoon de temperatuur? Daar ben ik benieuwd naar. Ik kan me voorstellen als je gewoon je kamertemperatuur langzaam naar beneden haalt, naar 16 graden of zo, dat je het niet echt meer koud hebt, met je lichaam gewoon een beetje wendt aan die toch iets wat matige omstandigheden. In ieder geval een dingetje wat ik nog even wilde aanhalen aan mijn jeugd. Ik was dus best wel een druk, irritant, maar wel slim zou ik niet willen zeggen, maar iets in die hoek of zo, kind. En ze wilden me dus eigenlijk heel graag van de basisschool af hebben. Er was maar één basisschool in het hele dorp. Dan zou ik naar speciaal onderwijs moeten. En mijn moeder heeft echt nog een hele map met correspondentie tussen de school en mijn ouders. En die hebben zo lopen vechten om ervoor te zorgen dat ik niet naar het speciaal onderwijs hoefde. Zeiden van, kunnen jullie Rick niet aan? Of willen jullie het gewoon niet? Een beetje dat soort dingen. Misschien een beetje uitdagen en zo. En ik ben zo blij dat mijn moeder dat gedaan heeft. Ik heb al wat kijkers gesproken die een beetje in een soort gelijke situatie zaten en dan wel naar het speciaal onderwijs gingen. En wat je dan denk ik toch al snel krijgt, is een situatie waar je op het speciaal onderwijs zitten best wel gewoon wat moeilijke leerlingen. Kleine klassen, dat kan heel fijn zijn voor dat soort leerlingen. Maar als je net een beetje zo'n grensgevalletje bent, kan ik me best wel voorstellen dat je
je net toch een beetje iets meer niet normaal gaat voelen of zo. Dat is een heel gevoel wat je krijgt. Je hebt met ergens een actief label van, oké, dit kind is raar, je zit op speciaal onderwijs. Dat zal iedereen op speciaal onderwijs hebben, dat het toch, ja. Ik kan me voorstellen dat het gepaard gaat met een heleboel negatieve gevoelens. Er is hier trouwens, ik moet toch even laten zien, een afsnijroute. Die heb ik zelf op een gegeven moment ontdekt. Wat het ding is, als je te dicht bij Filder komt, dan rent hij achter je aan. En hij blokkeert die normaal de deur, maar als je eventjes goed je best doet, dan rent hij dus achter je aan. En dan kun je dus alvast gaan door die deur heen en daarmee een heel deel van de game skippen. Niet heel veel hoor, voor mij hoef je echt alleen maar bovenlangs te klimmen. Het scheelt je misschien een paar seconden, dus ik wou bijna nog teruggaan en zeggen nee, we gaan de hele game spelen. Van het hier gekoppeld, ook wel iets interessants, over het VMBO. Mijn broertje die heeft VMBO gedaan, omdat mijn vader was echt iemand die werkte altijd met zijn handen. Die is echt fantastisch met lassen en frezen en al die fucking shit, ik kan daar helemaal niks mee. Hij heeft me ooit mijn band leren plakken en dat was het ongeveer wel. Even heel kort sidetracken naar dat verhaal dan. Hij heeft me ooit mijn band leren plakken en dat deed hij wel vaker en dat deed hij even voor. En dan, nu kan je het ook. En ja, mij boeit het niet zoveel. Ik wilde gewoon graag dat mijn band het weer deed. Dus op een gegeven moment had hij voor de zoveelste keer laten zien hoe hij mijn band moest plakken. En toen pakte hij, ik weet niet precies, een spijker of zo. Die paat, die ramde die zo in mijn band. En toen zei hij, nou, nu kun je het zelf doen. En dat was zo slim, want ja, toen opeens was ik, oké, ik kan het nog een keer uitleggen, maar dan ga ik zeg maar alle stappen doen. En sindsdien kon ik dus gewoon, ik moet dit echt niet meer proberen. Dit is precies waar het vroeger ook een beetje verkeerd ging. Gewoon te snel willen gaan en dan krijg je dit soort dramatische omstandigheden. In ieder geval, het VMBO. Wat ik vooral een beetje gezien heb op het VMBO, wat ik ook wel veel gehoord heb van mensen die het VMBO gedaan hebben, is wat het zo onhandig maakt, is dat je hebt soort van twee smaakjes VMBO'ers. Je hebt mensen die, zoals mijn broertje, VMBO deden, omdat hij wilde gewoon daadwerkelijk graag iets met zijn handen doen. En je hebt mensen daar die, ja, gewoon niet zo lekker meegaan in het schoolsysteem. Misschien is het demotivatie, misschien is het gewoon omdat ze wat minder snel dingen oppikken. Dat kan talloze redenen hebben. Ik ken een aantal hele slimme mensen die gewoon om een of andere reden niet functioneren in een schoolsetting. Ik weet niet, misschien een stukje autoriteit of zo. Daar kunnen we hele theorieën op loslaten. Maar dat lijkt me gewoon super onhandig. Je hebt dus een aantal mensen die vinden alles nou misschien niet interessant, maar die doen echt nogal flink hun best en zo. En die kunnen dat allemaal een beetje bijbenen. En heb je een groep mensen die gewoon alleen maar aan het klooien zijn, aan het kutten zijn en niks doen. En ja, ik heb het gevoel alsof de ene groep de andere groep wel heel erg een beetje in de weg zit of zo. Je zou het eigenlijk moeten splitsen in twee VMBO's. Zo, VMBO serieus en VMBO, ja, je moest toch ergens heen en dan maar hier of zo. Dus ja, laat even weten hoe je daar dan misschien over denkt als je toevallig VMBO hebt gedaan. Voor de rest was ik nogal benieuwd of jij nog herinneringen hebt aan een specifieke docent op de middelbare school. Ik ben nu natuurlijk zelf druk bezig met het docentschap. Ik wil er echt niet iedere video de hele tijd over praten. Maar ik vind het wel interessant om gewoon te bedenken, wat is nou echt voor jou een hele memorabele docent geweest? Wat zijn nou de eigenschappen van echt een goede docent? Niet per se dat ik dan mijn docentschap daarop ga baseren of zo, maar ja, ik vind het wel gewoon interessant als ik zelf een beetje denk naar wat ik nou echt de beste docenten vond. Ik ben echt heel erg geïnspireerd door mijn docent scheikunde om dus zelf scheikunde te gaan doen. Wat ik gewoon heel leuk vond dat hij was moeilijke vragen stellen. In de hoop dat dan de docent zou zeggen, ja gast, weet ik veel. Ik weet ook alleen maar wat er in het boek staat. Ik weet er maar niks van scheikunde. Maar mijn docent scheikunde had ook helemaal unie gedaan en allemaal ingewikkelde onderzoeken. Dus iedere keer als ik een moeilijke vraag stelde, dan kreeg ik gewoon een nog veel moeilijker antwoord met, oh, dat is dit en dit en de pam, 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 pam. Ik vond dat heel tof. En op mijn vorige stage had ik ook echt een paar van die leerlingen. Had ik een 4 VWO-klas en dan ging ze iedere keer moeilijke vragen stellen. En dat vond ik vet. Want heel vaak waren dat ook gewoon vragen waar zelfs ik een beetje tegen mijn kennis aan ging lopen. Dat heb je al snel hoor bij scheikunde. Als je gaat vragen van, oké, goud heeft dus een andere kleur dan alle andere metalen. Maar waarom? Dan beland je echt al heel gauw in ingewikkelde quantum shit. Of waarom is kwik het enige vloeibare metaal? Dat is best wel geinig. Maar ik zal stoppen met te diep op de scheikunde inzoomen. Voor de rest weet ik nog dat één docent die me gewoon heel erg is bijgebleven. Was gewoon een docent die gewoon echt bizar vriendelijk was. Was gewoon zo'n fijne man. Dan moesten we nablijven bij hem. En dan haalde hij kuppensoep voor ons. En dan gingen we gewoon een uur chillen. Dus ja, ik ben nu ook een beetje aan het zoeken van, ja, wat voor docent wil je zijn? Aan de ene kant wil ik wel graag een soort van,
vriend zijn die dingen weet of zo, weet je. Ik leg je wat uit, je luistert naar mijn verhaaltje, je gaat lekker de sommetjes maken en als je het niet snapt, dan kom ik naar je toe. Ik merk ook al dat ik heel erg heb ontwikkeld als leerlingen hun hand opsteken, dan kom ik naartoe en zeg ik, ja, waar kan ik je mee helpen? Een beetje zo, ik duik er zo van in met een enthousiasme, oh, je snapt het niet, perfect, dan gaan we dat oplossen. Dus ik merk dat ik dat wel interessant vind, maar misschien vind je het alleen maar super irritant. En voor de rest even een klein dingetje over deze game. Ja, de kleur van Harry's broek is heel raar, waardoor het soms een beetje lijkt alsof hij geen broek heeft. Moest ik toch even benoemd hebben, toch even een paar dingen zeggen over de game. En wat ik wel grappig vind is dat zwerkbal, wat we natuurlijk nu 2 keer gedaan hebben. Nou, dat was 2 keer 30 seconden of zo. Ik heb vroeger, denk ik oprecht, gewoon soms ruim een uur gedaan over dat zwerkballen. Ik kon het gewoon niet, ik begreep het ook gewoon niet echt, denk ik, of zo. En gewoon een uur gedaan over specifiek dat stukje zwerkbal. En dan kun je nu een mooie metafoor uithalen of zo. Weet ik veel over hoe dingen die ooit zo moeilijk lijken, achteraf eigenlijk helemaal niet zo moeilijk waren. En dat is wel iets wat me trouwens heel erg geholpen heeft. Dus misschien nog een kleine anti-stress tip, ook mensen die daar een beetje om vroegen. Ik heb echt heel erg gemerkt dat de dingen waar ik mij zorgen om maak, als ik dan een jaar later terugkijk, stel dat eigenlijk niks voor. En dat is de hele tijd zo. Je moet dat toch een beetje proberen te relativeren. Oké, ik maak me zorgen hierom. Wat als het fout gaat? En dan kun je het steeds erger maken. Je maakt dan stress om een toets of zo. Wat als ik het niet haal? Dan is er gewoon een herkansing. En als ik de herkansing niet haal, ja, dan doe je het volgend jaar. En wat als ik blijf zitten? Nou, dat is jammer. Dat moeten we zeker voorkomen. Maar als je blijft zitten, is het ook niet het einde van de wereld. Je gaat niet dood. Je ouders zullen niet voor altijd teleurgesteld in je zijn. Weet je, in principe hebben we het hier in Nederland echt wel verrassend goed. En we moeten niet de hele tijd om alles gaan stressen. Want meestal, achteraf, viel het allemaal gigantisch mee. In deze categorie wil ik hem dan toch nog even 1 keertje aanhalen. Ik heb het recent nog een keer in een video aangehaald. Maar ik weet gewoon nog dat ik op de middelbare school dus zelf altijd heel onzeker was over het feit dat ik bijvoorbeeld tot mijn 17e, denk ik, nog nooit gezoend had. En dat had zelfs nog later kunnen zijn. Weet je, het is echt zo'n ding dat je bent er onzeker over. Totdat je het gedaan hebt en dan denk je ook achteraf, ja, was dat nou zo boeiend? Het boeide, denk ik, andere mensen ook echt niet zo erg. Dus ja, mogen je toevallig nu 25 zijn, 35, 45, 85. Boeit andere mensen in ieder geval niet zo heel veel. Het is alleen jammer dat jij er dan zelf een beetje mee zit op een bepaalde manier. Ik wil trouwens ook nog heel eventjes terugkomen op die fantastische meid, Sophie. Nee, ik word het een Sophie fanaccount hier. Nee, wat ik vooral interessant vond is, ik denk heel af en toe nog aan haar. En sommige andere mensen ook, weet je, die gewoon in je jeugd, je vriendjes en zo, die zij dan helemaal ontglipt. Maar heel af en toe denk je gewoon even aan van, oh, zou het nu met ze gaan? Ik moet zeggen dat ik eerlijk gezegd niet eens meer weet wat haar achternaam is. Dus dat maakt het erg moeilijk om op te zoeken. Ik vind dat vooral ook wel interessant om te bedenken. Zouden ze ook nog af en toe aan mij denken? Gewoon heel af en toe. Heel af en toe. Ja, bij mij is dat misschien nog, dat ze hebben vast een keer iets van een filmpje voorbij zien komen. Of ze erop geklikt hebben, weet ik niet. Maar het is vast een klein beetje een dingetje. Als je met mij een relatie hebt gehad en ik ben je ex, je kan altijd gewoon even kijken hoe het met me gaat. Ene keer heel goed, andere keer heel slecht. Je kan gewoon rond 1 uur of 11 s'avonds mijn stream aanzetten. En dan ben ik waarschijnlijk aan het schreeuwen over echt het meest willekeurige, nutteloze onderwerp. We zijn trouwens echt al bijna voorbij het hele filter gebeuren. Dat is echt gigantisch snel gegaan. Nou, wat fijn. Wat fijn. Misschien nog even terug naar een andere vraag die dus ook binnenkwam. Wat zijn nou je beste en je slechtste eigenschappen? Ja, ik heb bij best al een beetje gezegd dat associëren en misschien ook wel dus dingen willen begrijpen. Ik denk toch wel dat ja, ook dat een beetje is wat mensen soms interessant vinden aan mijn video's en ook hoe ik ze interessant kan maken. En een beetje dat onderzoekende of zo. Toevallig. Oh, moet hij daar niet? Ah, oké. Ja, nee, precies. Ik loop een beetje op de feiten vooruit. Ik wil volgende week een video gaan maken waar ik een cd-speler koop bij een kringloopwinkel. En dan 10 cd's. En dan wil ik gewoon allemaal cd's op een bepaalde manier kapot maken. En dan kijken of ze het nog doen. Kan een cd 5 minuten op 100 graden in de oven? Of zitten natuurlijk allemaal zo'n kleine putjes in die licht weerkaatsen? Gaan dan die putjes te erg smelten en dat het dan opeens niet meer kan of zo? Ik vind het heel leuk om dat soort dingen een beetje te onderzoeken. En dat zijn ook echt wel video's die zie je voorbij komen. En ik denk, ja, fok, ik heb me dit nooit echt heel erg afgevraagd. Maar nu ik het nu zie, nu ben ik wel benieuwd of zo. Ik zag laatst een video die ging over als je alcohol in een waterkoker doet. Alcohol kookt natuurlijk bij 70 graden of zo, water bij 100. Gaat de waterkoker dan uit? Heeft natuurlijk voornamelijk te maken met
op welk principe is gebaseerd dat de waterkoker uit? Er zit gewoon een temperatuurregeling in die meet, het is 100 graden, ik ga uit. Heeft te maken dat die op een gegeven moment ziet dat er stoom ontstaat. Dus in die video gaat hij dan helemaal proberen uit te vogelen. Wat is nou het mechanisme wat de waterkoker uitzet, zodat hij niet blijft koken? In principe, het zal vast niet alleen maar een temperatuurregelaar zijn. Ja, misschien wel, maar er moet sowieso water in zitten. Zeg maar, als je je waterkoker aanzet, er zit geen water in, wordt het nooit 100 graden. En dan smelt het hele hitte-element omdat het gewoon te heet wordt. En dan is je hele waterkoker weg. Dus het moet vast iets ingewikkelder zijn dan dat. Negatieve eigenschappen over jezelf noemen is natuurlijk een heel stuk moeilijker. Nou, ik denk dat ik wel echt gewoon onnodig geobsedeerd ben met... ja, dingen, gewoon in het algemeen. Ik weet nog dat ik laatst een XL gameplay af wilde hebben eigenlijk voor zondag. En dat was toen niet gelukt. En toen is hij op dinsdag online gekomen. Dat is helemaal prima. Maar gewoon, dit was ik vrijdag mee bezig geloof ik. Want zaterdag, zondag had ik het druk. En ik heb gewoon die hele zaterdag, was gewoon oprecht gewoon verpest. Omdat ik de hele dag alleen maar kon denken aan die video. Ik had zoveel beter gewoon naar huis kunnen gaan. En het gewoon kunnen maken en weer terug kunnen komen. Ik heb de hele dag lang alleen maar lopen malen. Niet alleen maar van ik wil ermee bezig zijn. Maar ook gewoon, oh ik moet dit nog veranderen. Ik moet niet vergeten om dit en dit en dat. Ja, dat is dan weer niet een slechte eigenschap die heel erg veel effect heeft op anderen of zo. Maar het is niet heel chill om op die manier te leven, denk ik. Maar ja, misschien dat zonder deze onhandige eigenschappen, misschien creëert het ook weer een bepaalde werkethiek. Het zorgt er wel voor dat ik gewoon, ja, dat erken ik van mezelf, wel gewoon redelijk egocentrisch ben. Ik ben wel gewoon heel erg bezig met mijn eigen dingen. Dat geeft voor mij gewoon eenmaal een hele hoge prioriteit. En dat is minder leuk, kan ik me heel erg voorstellen. Ik heb ook wel het idee alsof ik mezelf soms nogal slecht in anderen kan verplaatsen. Waar zou dat dan weer doorkomen? Maar dan vaak achteraf wel. Dat is dan weer onhandig. Nou, hangt een beetje vanaf hoe lang het duurt tot de achteraf natuurlijk. Willen we kijken of we alle kaarten hebben? Willen we het nu al een beetje checken? Van, als het goed is zouden we er nu 23 moeten hebben. Dan vinden we zo meteen namelijk kaart 24. En dan krijgen we de laatste kaart als we Voldemort hebben verslagen. En we meer dan 250 smackies hebben. Ik weet niet of het ondertussen al een keer gelukt is om op YouTube 100% de game uit te spelen. Er is toch de legendarische meme, Rick, je mist een kaart. Dat bestaat al jaren en bijna altijd laat ik ergens een kaart slingeren. Vooral die kaart net bij die Lumos bruggen bij Velder moet je ergens naar beneden toe. Op je heel makkelijk langs, die vergeet ik heel vaak. Op een gegeven moment weet je wel een beetje waar je zwakke punten liggen, dan kun je daar weer van leren. En over zwakke punten gesproken, ik was daarover aan het praten, ja. Laat ook even de rest weten, gewoon favoriete docent. En laat ook even weten wat jij denkt dat mijn zwakke punten kunnen zijn. Dan kan je het dan nog op verbeteren ofzo. Sterk punt is dan wel weer, vooral recentelijk, dus dat ik veel meer aan het reflecteren ben. Veel meer stilsta. Oké, wat zijn mijn slechte punten? Hoe kan ik daaraan verbeteren? Ik ben zoveel beter geworden in dus iets geordender zijn. Ik heb vandaag dan bijvoorbeeld een snelheidsboete gekregen. Superkut, €77. En dan ook op een traject wat ik vaker rijd. Ik denk, oh nee, als daar een flitser staat voor een langere periode, zou het zomaar kunnen dat ik gewoon, ja, iedere dag daar zeg maar net 10 kilometer te hard langs gereden ben. Dan wordt het toch wel een heel erg duur grapje. Maar ik heb hem wel gewoon meteen betaald. Gewoon binnen, paats, gewoon meteen afgetikt. Ik kreeg nog iets factuur van de psycholoog op de mail. Paats, meteen afgetikt. Het zijn hele kleine dingetjes, maar dat zou ik normaal nooit gedaan hebben. Dan zou ik het gewoon zo ergens onder een stapel papier leggen. En dan de hele tijd denken dat ik het moet doen, maar het vervolgens niet doen. Dus ik ben heel blij dat dat in ieder geval verbeterd is. En misschien heb ik ook nog andere eigenschappen. Nou, in principe zou ik wel zeggen dat ik momenteel dus veel meer bezig ben met activiteit maken voor de mensen om me heen. Het hele oma vaste moment van afspreken ding is nog niet van de grond gekomen. Maar ja, ik hoop in ieder geval dat het ergens heen gaat. Ik had toch ook wel het idee dat toen ik eenmaal uit huis ging, dat ik mijn moeder heel vaak zou zien of zo. Zo zijn mijn moeder, mijn oma, ook mijn broertje eigenlijk wel. Die zijn allemaal best wel close. Mijn moeder en haar zus ook, die zien elkaar zo gigantisch vaak. Die zijn gewoon heel vaak met elkaar aan chillen. Oh, we zijn even winkelen met z'n drieën of zo, weet je wel. Ik had ook wat ideeën alsof ik die dynamiek ook zijn met mijn moeder. Maar daar heb ik toch een beetje hetzelfde probleem. Dat ik gewoon altijd bezig ben met dingen en dan moet je dat helemaal plannen en zo. Mijn moeder woont dan nog ietsje dichter bij mijn broertje. Die woont namelijk dus in het huis van mijn vader. En ja, dat is echt, wat ik zei, ze zijn heel dicht bij elkaar wezen wonen. Mijn broertje komt echt gewoon drie keer per week gaan bij mijn moeder binnenlopen voor een kop koffie. Of dan zegt hij, ik heb zin in een frikandel. Mijn moeder heeft dan nog zo'n normale frituur. En mijn moeder heeft in ieder geval frituur, boeien. Echt totaal niet aan je retro's. Wie waar een frituur heeft en een airfryer en dat soort dingen. Daar ga ik je echt niet mee vervelen. Dan komt hij gewoon even langs en zegt hij, yo, frikandel. Zegt mijn moeder, ja, is cool, frikandel. Ja, dat, ik wil ook zo'n dynamiek hebben, maar dan
toch weer net iets te veel gezeik. Er zijn bij mij gewoon altijd nog dingen die gedaan moeten worden. Als ik in één keer een uur tijd heb, denk ik, ja, kan ik gewoon weer extra streamen. Kan ook eindelijk een keer weer verder aan mijn boek, wat al zo lang stil ligt. Ik wil gewoon te veel eigenlijk. En ik ben heel benieuwd of dat gevoel ooit weggaat. Of dat ik op een gegeven moment op mijn sterfbed lig en denk, ach, ik moet nog zoveel dingen doen. Mamma mia. Dat is overigens wel de reden waarom ik denk oprecht zo nu en dan wel eens na over stoppen met YouTube. En dat is dan voornamelijk omdat ik denk dat YouTube mij nog veel meer stress geeft dan het livestreamen. In de zin dat het livestreamen is chill, ik wil het veel doen, maar het is eigenlijk wel gewoon stream aan, klaar. En YouTube is wel echt een ding dat als ik een week niet geüpload heb, dan begint het heel erg te knagen. En bij YouTube-video's moet ik soms echt moeite erin stoppen. Ik durf hier wel te zeggen dat ik het soms niet leuk vind om een YouTube-video te maken. Het maakproces zelf dan, dat vind ik toch voornamelijk stressvol, want ik wil gewoon dat het goed is en het moet gewoon werken. Dat is toch het nadeel van op een gegeven moment iets meer, ja, gefocust zijn op getalletjes en zo. Moet je helemaal niet willen, maar ja, als je kanaal helemaal lekker gaat, wil je dat natuurlijk wel altijd graag in stand houden. Ja, hij is neer toch? Hij is neer. Oké, dat is fijn. Dus ik heb echt wel vaker overwogen, zou ik gewoon stoppen met YouTube-video's maken? Of echt alleen maar als ik er zin in heb. Af en toe lekker een XL gameplay. Deze video momenteel maak ik echt met 500% plezier. Was zo'n goed idee. Misschien is dit langzaam hoe gewoon al mijn video's gaan worden. Alleen maar dit soort slap gelul. Een soort één persoon stream. Ik denk dat wel mee zou vallen. Ik heb wel eens overwogen, ja, misschien moet ik gewoon één ding laten vallen. Het probleem is dan denk ik vooral dat ik toch het idee heb dat het YouTube-kanaal ervoor zorgt dat er weer nieuwe mensen blijven komen bij mijn livestream. Als ik alleen maar dat livestreamen ga doen, ben ik gewoon bang dat het gewoon steeds meer krimpt en op een gegeven moment uitsterft. Wat sowieso gaat gebeuren en dan ga ik gewoon door. Maar hè, ik wil hem in principe gewoon à la Viagra zo lang mogelijk omhoog houden. Dus ja, soms ben je dan toch een beetje een YouTube-filmpje aan het maken, omdat je toch wel het idee hebt van, nee, dat is wel gewoon handig of zo. Het duivelstrikje, dat is erg onhandig. Het is ook weer een metafoor. De duivelstrik is een metafoor over hoe je met jezelf in de knoop kan raken of zo, weet ik veel. Nu hoop ik trouwens niet dat je op een iets andere manier gaat kijken naar mijn YouTube-video's. Ik kan me voorstellen als je dan hoort, hij vindt het niet leuk om te maken. Het is niet kut of zo. Het is meer dat, ja, ik weet niet, je wil misschien soms te graag dat het goed is. En dat haalt dan een deel van de lol eruit of zo. Dat perfectionisme, wat ik zei, dat ik vroeger gewoon 3 uur lange one-takers opnam. En die pleurde ik gewoon online. Het was gewoon goed of zo. Dat was ergens wel leuker. Ik denk sowieso dat bijna alle YouTube-kanalen op een gegeven moment gewoon hebben dat het professioneler maken van de video's haalt gewoon een deel van de lol eruit. Dat is waarom ik ook eigenlijk altijd gezegd heb dat ik niet fulltime YouTube en Twitch wilde doen. Want dan komt er een soort druk op te staan. Er moet nu gepresteerd worden. Want anders geen inkomen. En dat is natuurlijk ook waarom ik dus nog steeds bezig ben met lekker dat leraren zijn. Zodat ik toch wel veel tijd erin kan stoppen. Ik zou het liefst nu momenteel, dus als ik hiermee klaar ben met die studie, lekker 2 dagen in de week lesgeven. Of zo, geef maar lekker een 4 VWO-klas, geef maar een 3 VWO-klas. Ik denk dat ik echt wel de leukste klasse vind, omdat je dan echt een beetje in het begin van de scheikunde zit. Waarom zijn dingen zo? Wat is een element? Wat is een molecuul? Een beetje dat stukje. Waar je echt een beetje die verwondering kan hebben van, wow, alles om ons heen is opgebouwd uit echt maar een paar elementen. Echt bijna alles hier om ons heen is allemaal van dezelfde hele kleine stukjes. Ik zal stoppen met simpel op scheikunde hier hoor, maar volgens mij ben ik zojuist trouwens weer redelijk afgedwaald. Was niet helemaal de bedoeling, ik zal eventjes gauw het YouTube verhaal afmaken. Nee, soms haal ik misschien niet de maximale lol uit het maken van de video zelf, dat deel van het proces. Soms wel, maar soms misschien niet maximaal. Zijn er dingen die ik eigenlijk op het moment liever had gedaan, maar dan moet ik wel even zeggen dat het eindresultaat, daar haal ik dan wel weer gigantisch veel lol uit. Het is zo fijn om een video te maken en dan achteraf gewoon heel erg tevreden te zijn met wat je gemaakt hebt. Ik heb het nu met deze video ook. Ik kan echt gewoon niet wachten. Echt niet wachten. Om deze video gewoon online te zetten. Omdat het gewoon echt iets is waarvan ik denk, nou, heb je het leuk gedaan? Weet je, alsof je vroeger een mooie tekening had gemaakt en je laat hem aan je moeder zien of zo. Een beetje dat, maar dan aan de hele wereld. Ik vind dat echt zo leuk en dat is denk ik misschien ook wel wat me al 11, 12 jaar lang geboeid heeft aan dit doen. Ik weet niet, vond iedere keer toch leuk om iets te presenteren van tada, ik heb weer een knutselwerkje gemaakt. En ja, soms is het dan wat matiger. Ik heb ook wel eens dat je een keer een video maakt en moet er echt even wat online of zo. En dan gooi je het een beetje online van ja, fuck. Ondertussen kan ik dat wel zeggen, ik heb natuurlijk op mijn hoofdkanaal de Cancel Show. Ja, vanaf aflevering 1 vond ik het eigenlijk gewoon, de video's zijn gewoon niet zo goed. Het is niet een product waarvan ik denk, yes. En ja, wel grappig om aan te zien dat de kijkers het ook allemaal gewoon echt verschrikkelijk vinden. Ik had eerst echt mezelf voorgenomen, ook nadat de video's het ook gewoon gigantisch slecht deden qua views, echt. Momenteel zijn de laatste 3 afleveringen van de Cancel Show de 3 slechts bekeken video's op mijn kanaal van het afgelopen half jaar. Van afgelopen jaar, maakt helemaal niet uit. En dat laat dus wel heel erg zien dat, nou, blijkbaar hebben we toch een beetje dezelfde smaak daarin. Ik heb me voorgenomen, weet je, die laatste 2 afleveringen, ik ga ze gewoon niet uploaden. Ik ga gewoon weigeren.
Ik had ze mij gezegd, nou, ze mogen op mijn kanaal, mits ik de kwaliteit goed vind en het een beetje goed scoort. Nou, dat is niet aan de hand. Dus, ergo, dan komt het niet online. Maar ja, daar hebben allemaal mensen aan meegewerkt en allemaal vrijwilligers en zo. En dan denk ik, ja, ja, dan upload ik het maar gewoon, maar dan niet voor mezelf. Ik ben oprecht gewoon blij als het op een gegeven moment voorbij is. En dat klinkt heel lullig, maar dat is dan toch misschien een stukje controle willen hebben of zo. Het is trouwens echt een rikcultuur dat ik in dit stuk van de game heel vaak doodga. Het is dus een soort schaak, maar dan zonder de regels van schaak. Al die stukken bewegen naar elkaar toe. En als ze elkaar kunnen slaan, dan maken ze elkaar kapot. Wat je vooral moet doen is niet jezelf in een hoekje werken. Geef jezelf vooral de ruimte. Beweeg vooral zoveel mogelijk naar die stukken toe. Maar om een of andere reden lukt het me toch meestal niet om dit in één keer goed te doen ofzo. Oké, dat gaat alvast lekker. Ik ben alleen maar die twee gasten. Dus ik zou zeggen, je moet vooral een beetje... Ja, eerst even omhoog. Maar misschien als je nu omhoog loopt, heb je hem trouwens al. Dat zou zomaar kunnen. Of misschien net niet. Is net een beetje kut. Ik zou zeggen, loop dan daarheen. Dan moet die zwarte wel zo, toch? Nou, voor mij heb je hem nu. Oké. Nou, gewoon één keer, hè? Gewoon één keer. Maar vrees niet, we gaan naar een nog kutter deel. Gelukkig. En nog even een heel ander onderwerp. Ik blijf het altijd zo interessant om na te denken over de tijd... waarin ik ben geboren. Het voelt echt als perfectie, weet je. Ik haal altijd Google Maps aan. Gewoon zo chill dat ik geboren ben in de tijd... dat ik gewoon net niet heb meegemaakt... dat ik moet navigeren op een TomTom. Gewoon dat je net een beetje de tijd hebt... dat je onbeperkt data hebt op je telefoon... en gewoon overal filmpjes kan kijken. Dat soort net kleine dingetjes. Het voelt echt alsof ik net zo in een sweet spot zit... van alles wordt echt net gewoon bam, nice. Alhoewel daarvoor denk ik niet dat mensen het heel erg misten. Want ze wisten ook niet wat ze misten. En het leven was toen ook gewoon prima. Ik ben gewoon heel erg benieuwd wat er over 100 jaar allemaal gaat zijn. Wat het leven fantastisch maakt. En wat wij nu waarschijnlijk niet heel erg missen. Uiteindelijk wordt alles een soort, ah kut, ik heb nu al niet opgelet. Ja, dit is het hele probleem. Het is dus een mooie flessendans. En dan moet je dus kijken in welk flesje het niet gif zit. Wat vooral leuk is als je de verkeerde pakt. Zegt ze gewoon, ik denk niet dat die zou kiezen, man. Maar you do you. Dan ga je dood. Ja, dat is... Ik denk niet dat het best hard is, maar we moeten toch door. Wee. Of fijn dat ze het van tevoren zegt. Dat die kinderen niet getraumatiseerd raken of zo. Nee, ga. Oh, nee. Dat had ook gewoon naast liggen. Dat blijft wel leuk. Om in ieder geval even door te pakken op het hele verhaal van welke tijd we geboren zijn. Is heel erg benieuwd welke technologieën wij eigenlijk gaan missen. Dat is toch heel jammer aan het doodgaan. Ik ben ook wel gewoon benieuwd hoe het leven was... zonder de mobiele telefoon. Stel, alle mobiele telefoons zouden van vandaag op morgen opeens gewoon spoorloos verdwijnen. Hoe anders zou het leven zijn? Ik denk dat je zoveel minder aanstaat. Zoveel meer als jij gewoon even van A naar B aan het wandelen bent. Ik pak gewoon standaard mijn telefoon. Ik ga Reddit lezen. Ik ga een podcast luisteren. Maar met allemaal niet uit. Ik doe iets, weet je wel. Dit was hem wel, toch? Ja, oké. Okay. Ik vind het wel heel moeilijk om dat werk mijn verhaaltje te doen terwijl ik hiernaar aan het kijken ben. Ik heb nu een paar keer, als ik dan naar de sportschool ging, dat ik dan mijn telefoon gewoon even uitzette, gewoon even voor een uurtje. En dat is ook alweer een beetje wat in de buurt komt van die meditatie. Toch? Je gaat veel meer nadenken over dingen. En ook gewoon in de trein een keer uit het raam kijken, weet je. Dat soort dingen. Dat is een soort balans. Sommige mensen die zijn iedere treinrit alleen maar uit het raam aan het kijken. Dat ik denk, ja, misschien moet je juist een keer lekker op je telefoon wat interessants lezen en juist andersom. Soms zijn we echt niet genoeg bezig met de wereld om ons heen. Daar moet je soms gewoon even lekker van genieten. Dus ergens is het wel een voornemen voor mij om gewoon voor volgend jaar gewoon eventjes af en toe mijn mobiele telefoon thuis te laten. Probeer misschien een telefoonloos vrijdag of zo. Neem mijn hele kring gewoon niet mee. Ik weet wat mijn rooster is. Ik weet waar ik moet zijn. Er is niks echt urgents op die mobiele telefoon, weet je. Als hij een keer wel een dag uitgevallen is, dan is er precies niks wat ik mis. En het is wel altijd heel fijn om hem aan te zetten. En als je dan een hoop berichten hebt, is dat fijn. Als je dan een keer helemaal geen berichten hebt en je hebt daadwerkelijk niks gemist, dat eigenlijk juist heel erg balen ofzo. Oké, dit is misschien de laatste. Ja, dat is inderdaad wel belachelijk. Het is ook gewoon laat voor mij, man. Wacht even, ja. Ik ben heel benieuwd hoeveel mensen nu ook echt nog aan het meedenken zijn en aan het kijken zijn. Maar waarschijnlijk sta ik ergens op je zoveelste scherm. En terecht ook hoor. Ik heb even gekeken, de belichting van het eerste deel ziet er ook echt gewoon niet uit. Ah, ik heb de juiste gekozen, dat weet ze ook gewoon zeker. Had dat dan de eerste keer even gezegd. In het boek, sowieso is het een interessant stukje Harry Potter, want dit zit helemaal niet in de film. Net zoals, met de sleutels wel, schaken ook wel. Er is ook nog een stuk met een troll geloof ik, de troll in de kerkers. De trollachtervolging en zo. Dat zit wel in de film, maar alleen de scène dat hij zeg maar op de wc's is. Eigenlijk wordt het in de films nooit echt uitgelegd. Er is gewoon een troll in de school opeens en die is losgelaten. Terwijl in de boeken
is het dus zo dat de troll... die was bedoeld ook om de steen te bewaken. En dan moet Harry langs ook een slapende troll. En hoe dat precies gaat, weet ik eigenlijk niet eens meer. Ik heb de Harry Potter boeken echt alweer een aantal jaren niet gelezen. En mijn liefde voor Harry Potter komt er wel dat vroeger, toen ik op de basisschool zat, wel leuk om te vertellen, hadden we verplicht lezen iedere dag, gewoon 10 minuten of 20 minuten aan het begin. En ik las gewoon de hele tijd de Harry Potter boek opnieuw. Het was gewoon zo 1, 2, 3, 4. Voor mij was het 4, was toen ongeveer net uit of zo, 5 misschien nog niet eens. Ja, 5 denk ik wel en 6 later ook wel. Maar dan, ik cyclede er gewoon iedere keer doorheen. En ik weet dat toen ik op een gegeven moment 13, 14 was dat het laatste boek uitkwam. Ik heb die echt in 2 dagen uitgelezen of zo. Ik had toen nog zo'n passie voor lezen. Ondertussen heb ik alle boeken in het Nederlands en in het Engels. Ik ben heel benieuwd of ik ze ooit nog een keer ga lezen eigenlijk. Of ik ooit echt een keer denk, ik heb nu niks te doen. Ik heb niks beters te lezen. Laat ik nu gewoon eventjes proberen dit stukje jeugd herleven. Laat ik gewoon, ja, even lekker gaan zitten en lekker de hele dag Harry Potter 1 lezen. Ik weet het oprecht niet. Echt een beetje 50-50. Ik blijf maar boeken kopen met het idee ze ooit te gaan lezen. En misschien voelt het ergens toch nuttiger om een boek te lezen wat ik nog niet heb gelezen dan de 10e keer Harry Potter 1. Ik was een heel klein beetje bezig. Ik had op een gegeven moment een podcast genaamd Boeken met Broers. Met het idee dan iedere keer boeken te gaan lezen en ze te bespreken. Ik krijg nog steeds wel eens de vraag wanneer dat terugkomt. Maar het werkt ook gewoon niet lekker. Een podcast over boeken is gewoon net een beetje raar. Ik moet zeggen, dat was een podcast. Potterless heet het. En dat is een volwassen gast. Die heeft nog nooit Harry Potter gelezen. En die gaat ze dan eens voor het eerst lezen. En hij weet echt helemaal niks over de verhalen. En dan gaat hij voorspellingen doen. En echt helemaal in die verhaallijn duiken. Het is heel leuk om te zien hoe iemand dat voor het eerst ervaart. Dus ik had eigenlijk een beetje het idee om dat dan ook te doen, maar dan met andere boeken. Ik had nog nooit De Griezelbus gelezen of zo. Dit is trouwens best wel lief, even klein. Verdomme, Potter! Je zult niet nog een keer slagen. Oké, ik zal niet nog een keer slagen. Ja, gisteren, toen ik op een gegeven moment echt moe begon te worden, was ik echt van, ah, kan het alsjeblieft voorbij zijn. Ik wil echt gewoon dat de game af is. En nu baal ik echt gewoon dat dit al de final boss is. De final boss. De spiegel van Eregep. Spiegel van begeerte. Laat zien wat je het liefst wilt. Harry ziet zijn ouders. Dat is toch weer een beetje die herde. Een miljonair die terminaal ziek is, wil niks anders dan genezen. Iemand die een dierbare is kwijtgeraakt, heeft meer aan die dierbare dan al het geld. Ik blijf het heel mooi vinden. Warren Buffett is een van de rijkste mensen ter wereld. Hij heeft een paar miljard op zijn naam staan. Maar hij is dus ondertussen ook wat, 90, 91, 92. Die man is echt gewoon goed oud. Als je mensen vraagt, zou je met hem ruilen? Zouden de meeste mensen meteen zeggen, ja, tuurlijk zou ik dat doen. Ik zou meteen ruilen met Warren Buffett. Vaak zeg je dan de leeftijd nog niet bij. Gewoon, zou je willen ruilen met Warren Buffett? Hij heeft zoveel geld. Ja, zou ik wel doen. Hij is wel 92. En dan bedenk je opeens dat inderdaad, het is die cliché, maar tijd is zoveel kostbaarder dan geld. Ik hoef helemaal niet miljardair te zijn en nog maar een paar jaar te leven hebben. Ik denk dat Warren Buffett zo een heleboel miljard in zou leveren om met jou te ruilen. Dus nou, toch iets moois om te bedenken ofzo. Dat het leven is een cadeautje en ook wel leuker weer, parallel met mijn jeugd. Ik was in mijn jeugd echt al zo'n pessimist over ouder worden. Ik weet nog dat dan gingen we fistics eten. Ik vond fistics echt zo fucking nice, joh. Oh, I love fistics. En dan had ik er, nou, 10 of zo. En ik dacht dan, nou ja, een mens wordt wat 100 jaar oud. En dan had ik op een gegeven moment zo 1 vistik op. En ik dacht, wow, ik ben nu 10 jaar. Dit is 1 vistik. Dat is 1/10 van de vistiks. Dit is eigenlijk gewoon het leven. Zover zit ik nu ook in mijn leven. Ik vond het toen eigenlijk al schrikken van, wow, dit is al 1/10. Ja, ondertussen ben ik 30. En ik denk dat als je 80 wordt, heb je redelijk veel geluk. Misschien moet je eerder gokken op 70. Ik ben trouwens nog geen 30, maar bijna dus, hè. Ja, ik voel me nog steeds zo jong. Maar ik moet zeggen, de eerste 10 jaar van je leven tellen bijna niet of zo. En ja, hè. Mijn 18e voelt ook alweer heel lang geleden. Nou ja, ik heb in ieder geval nog maar eventjes. Ik hoop gewoon heel erg dat als ik eenmaal een keer oud ben, dat ik gewoon tevreden ben. Dat lijkt me wel een hele grote angst. Dat je op een gegeven moment gewoon oud bent en totaal niet tevreden bent. Maar de meeste mensen die oud zijn, lijken voor mijn gevoel wel heel erg tevreden te zijn of zo met hoe ze hun leven geleid hebben. Wel een belangrijke om mee te nemen is dat er voor mijn gevoel vrij weinig mensen zijn die op hun sterfbed liggen en dan zeggen, ik wou dat ik meer gewerkt had. Dat is toch weer een beetje de, wat is nou echt belangrijk of zo, toch? Het zijn altijd de vrienden en familie en de vakanties en dat soort dingen waarvan mensen wilden dat ze er veel meer van gedaan hadden.
Vorig jaar, het was wel leuk gekoppeld aan Harry Potter natuurlijk, heb ik voor het eerst ooit echt een grote goede doelenstream gedaan. Voor Stichting Ambulancewens. Echt zo'n fantastisch bedrijf. Of stichting eigenlijk. En wat Stichting Ambulancewens dus doet, is die doen wensinvulling laten gaan van terminaal zieke mensen. Een soort make-a-wish, maar dan voor volwassenen. En wat ik dus zo fantastisch vind, is de schaal van de wensen is zo klein. Het is altijd gewoon, oma wil nog één keer naar Artis. En dan regelen zij dat je met een ambulance vervoerd wordt op zo'n rolbed, want je bent gewoon hartstikke ziek. En ik vind het zo fantastisch, want dat laat ook zo erg zien, ja, hoeveel waarde dat nog kan hebben. Terwijl je kan het nu fucking iedere dag doen. Dat is weer wat ik zei. Met de matige speech die ik gaf op de uitvaart van mijn vader. Als het eenmaal niet meer kan, ga je die dingen zo erg missen. Dus ja, ik ben heel benieuwd of je deze video nou ervaren hebt. Trouwens, dat is klaar. Als een redelijk positieve video. Ik heb toch het gevoel alsof er wel een soort levenslust in zit. Het leven is mooi. Zitten ook dalen in. Het is net wat ik zei met medicatie, weet je. Soms piek je, soms heb je dalen. Maar ik heb juist het idee dat omdat je af en toe je kut voelt, of een beetje een dal hebt, dat verhoogt ook wel weer die pieken, toch? Je wil maar niet de hele tijd pieken. Het is juist wel fijn als je juist opeens even omhoog giet en oh, wat is dit gevoel? Dus ja, ik hoop in ieder geval dat jij de komende tijd nog vele pieken zal mogen ervaren. En af en toe misschien ook even een klein dalletje. Gewoon om jezelf weer een beetje naar beneden te trekken. En als je momenteel juist in een redelijk diep dal zit, heel veel sterkte daarmee. Ik weet dat was Hans Theo die zei, wat vind je als je op het diepste punt zit? Daar zitten de diamanten, zei hij. Ik weet niet wat die man heeft meegemaakt, maar hij was er ook wel van mening dat juist in die soort mega misère, dat daar ook wel weer iets te behalen valt. In ieder geval, wat ik ook eerder zei, hè, dat heb je in ieder geval de levenservaring. Je gaat er uiteindelijk uitkomen, daar heb ik het volledige vertrouwen in. En dan kom je er wel uit met een hele hoop wijsheid en inzichten. En als mensen dan ook in die positie zitten, kan jij in ieder geval je volledig in die persoon inleven. Even kijken wie de afdelingsbeker gaat winnen. Dit blijft zo'n raar iets, dat hij gewoon op het laatste moment gewoon punten gaat uitdelen. En heel veel ook. En dat is wel precies genoeg voor Griffeldorp te winnen. Blijft iets bijzonders. Maar wacht. Maar. Doet alles er niet wat je ervoor zegt, hè? Ik heb het heel erg leuk gehad vandaag, maar je stinkt naar kak. Hij zit wel bij Gryffindor. Er is lef en pure uitzondering. Normaal moet je gewoon goede antwoorden geven tijdens de les en je huiswerk maken en zo. Met deze extra punten. In het boek en in de film zijn trouwens nog veel meer punten. Het zijn de 10 punten voor Marcel Lubbermans. Voor opstaan tegen zijn vrienden. Waardoor ze uiteindelijk winnen. Vind ik wel mooi. Mooier dan het winnen van een zwerkbalwedstrijd. Mooier winnen van een zwerkbalwedstrijd. Oh, dat is een hele leuke metafoor. Oh, Harry metafoor. In de eerste paar Harry Potter boeken en films gaat het de hele tijd over fucking zwerkbal. Harry wil zo graag die zwerkbalcup winnen. En wat zo leuk is, op een gegeven moment, ik denk dat het een beetje boek 4, 5 is, gaat het steeds minder over zwerkbal. Boek 6, het is er. Het wordt een keer een wedstrijdje besproken, maar voor mij gaat het amper over wie er wint, weet je. Dat het hele zwerkbal verdwijnt op de achtergrond. Het is ook weer een stukje, hè, wat ik net een beetje vertelde over die prioriteiten en de dingen waar je je zorgen om maakt. Dat hele zwerkbal was Harry's hele leven in die eerdere boeken. En later is gewoon, ja, is gewoon zwerkbalbreuk en belangrijke dingen te doen. Dat hele zwerkbal, dat boeit allemaal niet zoveel. Is ook weer een mooie vergelijking. Hier is nog even het einde, hè. Als je heel veel smekjes hebt verzameld voor Fred en George, dan wordt er een epische poets uitgehaald bij professor Snape. Octo, trouwens, de stemacteur. Wat zal er toch gebeuren? Een lekkere smekkie. Ach. Ach, dat is wel heel erg. Dat is wel echt heel. Dat is niet leuk. Dat gun je niemand. Eén laatste Harry Potter dingetje. Ik kwam afgelopen week tegen. Op een gegeven moment in het laatste Harry Potter boek, dan krijgen Harry en Ron allebei een horloge. En Harry krijgt een horloge die is geweest van de broer van Rons moeder of zo. Ik heb trouwens een kaart gemist. Ik had het net al gezien. Toen ik even de game pauzeerde, ik heb ergens een kaart gemist. Dat had ik nog niet zeggen. Dan had ik het bewaren tot het einde. Dit is eigenlijk alleen maar beter. Dit is weer al iconisch. Ik heb hier wat gemist. Dus dat is. Ja, dit is op volgorde. Dus dit is kaart nummer 9. Geen idee waar. Ik denk ergens bij Hagrid of zo. Geen idee. Echt geen enkel idee. In ieder geval. Zowel Harry als Ron krijgen een horloge. Harry die krijgt een horloge van de broer van Rons moeder of zo. Die is overleden of zo. En hij krijgt dat horloge. Dat familie-erfstuk. En Ron krijgt juist een nieuw horloge. En ik vond het heel mooi. Iemand legde dit uit. Ik had niet zelf dit geniale inzicht. Omdat
Ron heeft juist heel erg dat ja, zijn familie heeft niet zoveel geld. En Ron voelt zich juist heel erg achtergeplaatst en vergeten. Want er zijn zoveel kinderen in dat gezin, weet je wel. Dus juist dat die moeder dan zegt, hey, ik koop hier wat nieuws voor jou. Terwijl Harry, die heeft heel veel geld. Dat boeit hem echt helemaal niks. Hij zegt, hey Harry, ik heb een nieuw horloge voor gekocht. Nou en, ik heb zelf gewoon geld. Ik kan zelf gewoon een horloge kopen. Harry, allebei zijn ouders zijn dood. Hij heeft geen familie. Hij hoort nergens thuis. En door juist dat familie erfstuk te krijgen, voelt hij zich juist eindelijk een beetje echt nog meer bevestigd in het deel zijn van die familie. Dat is mooi. Wel jammer dat J.K. Rowling zo'n vuile transfoob is. Dat was het voor deze video. Doe even een duimpje omhoog. Plaats eventjes iets liefs in de reacties. En super bedankt voor het kijken. Ik wens je een hele fijne dag, een hele fijne week. En zelfs, voor ik het gewoon alvast nu, een fantastisch 2024, 25, 26. Ik zal aan je denken de komende tijd. En misschien over 20 jaar jij nog een keer aan mij. Dankjewel voor het kijken. Doei!